van jou. 1 minuut. Rick, kom maar even samen. Als we reden weten. Ja. Oh, God, ja. Je bent wel winning, hè? Goedemiddag en welkom bij het Nederlands kampioenschap vierleppen in Polsbroekerdam. Ja, ik zit altijd wel een beetje onder een reek van Utrecht. Ondertussen kijken we naar het daar binnen een heel opgedoopt op locatie van Varen. En daarop bevindt zich de vierde keer het Nederlands kampioenschap houden. De buitenbouwers Het is een mooie entourage. De tribunes zitten fijn dat jullie er ook zijn. Zij gaan zorgen voor gezellige muziek en zometeen ook wel, denk ik, voor een volkslied. Want dat is uiteraard ook opgenomen in de openings ceremonie van dit Nederlands kampioenschap. Als ik het zo bekijk, zijn alle deelnemers aan dit 53ste Nederlands kampioenschap inmiddels opgesteld op de schansen. En ik geef graag het woord aan de voorzitter van de vereniging Polstokkerdam, Liesbeth de Groot, geboren De Wit. Liesbeth, het woord is aan jou. Dankjewel, welkom in Polstokkerdam. Ik mag namens het bestuur en alle vrijwilligers u van harte welkom heten op dit NK. Wat hadden wij er zin in om na 11 jaar wachten weer het NK te organiseren. 4 jaar geleden begonnen we met het renoveren van de schansen. Er werd onder leiding van voormalige bestuursleden Chris de Wit en Wilke de Boer high-tech schansen gebouwd. En de gele waterbak met stokkenbakken werd vernieuwd. Klaar voor de toekomst en klaar voor records. Dit jaar werd het terrein door Reinier Overbeek en Floris de Wit tot in de puntjes opgeknapt en klaargemaakt voor deze dag. Ook zorgden zij afgelopen week voor het opbouwen van deze complete arena. Samen met heel veel andere harde werkers, zoals Daniel Kluistra en Jan Kluistra. En de aankleding werd verzorgd door Margrieta met alle haar bloemendames. Door Nienke van der Water is het Kidsplein opgezet. Aan de kikkervisjes en de guppies is gedacht met een speelplek aan het zandbed, zodat papa's en mama's niks hoeven te missen. En oudere kinderen kunnen zich uitleven in de kinderzone hierachter. De professionele promotie was in handen van Jorine Baas, Lisanne Schild, Fabienne Hoofdbeek, Rian Baas, die samen met Isabel en Cato de socials deden ontploffen. En tot over onze landsgrenzen dit evenement in de picture zetten. De food en drinks wordt vandaag verzorgd door meneer Van der IJssel, ook wel bekend als Jumping Johnny, die samen met Michelle, Jolanda en Jorine het foodplein optuigde. U heeft vandaag keus uit 8 verschillende foodpunten en ook een bar op de tribune. Martin de Ridder zorgt al jaren voor de Damse zaken, want ook al zijn wij een grote vereniging met leden uit de hele regio, het contact met de buurt houden we graag goed. Op dit moment zijn er meer dan 80 bedrijven die onze vereniging financieel steunen. Niek en Nanko de Bruin hebben ook vandaag weer de fabuleuze klus geklaard door alle vaste sponsoren, naast alle vaste sponsoren de hele vereniging in nieuwe kledingpakketten hijsen en het sponsorbudget voor dit evenement rond te krijgen. Het is fantastisch dat zoveel lokale bedrijven onze vereniging steunen. Een bijzonder dank aan alle sponsoren. Alle inkomsten en uitgaven wordt al jaren beheerd door onze penningmeester Arno Baas, die naast penningmeester ook coach, springer en stevaste vrijwilliger is. Naast de sponsoren was het hier ook van de vrijwilligers. De zusjes Baars, Brenda en Katie, hadden al een week voor tijd alle ruim 200 vrijwilligersposten
dag van vandaag ingevuld. En dat zegt ook iets over de enorme bereidheid die hier leeft. Ook afgelopen week was het een grote uitdaging om iedereen die kwam helpen bezig te houden. Elke avond liepen er zomaar 20 tot 30 vrijwilligers rond. Alleen dat al was een feest vooraf. En dat NK-feest vanavond zou losbarsten, wordt verzorgd door Kate Feest Benschop. Timon en Mathieu weten van uitpakken en draaien nergens om hun hand voorop. Ik adviseer u vanavond te blijven hangen, want het belooft wat. Daarnaast nog een bijzonder woord van dank aan het team van Jan van Miltenburg, die gigantische productie opzet en verzorgt hier op de schermen en op de livestream. We zijn enorm benieuwd. Als laatst wil ik Jacob bedanken die afgelopen week het huishouden en onze kids verzorgde. Waardoor ik vanuit een geen-provincieel bureau alle taken kon verdelen. Toppers op dit moment. Ook heel mooi te zien dat er toch een nieuwe ontwikkeling is. Vanaf deze plek wil ik vandaag alle officials, vrijwilligers heel veel succes wensen met het uitvoeren van de vrijwilligerstaak. Het toneel is vanaf nu aan de springers. We wensen alle springers ontzettend veel succes, dat de beste mogen winnen, maar we hopen vooral dat jullie genieten van deze mooie dag en jullie deelnemen. We wensen het publiek een fantastische wedstrijd met een op het puntje van je stoel ervaring. En dan mag ik nu het woord teruggeven aan de commentatoren van vandaag uit Friesland, Johannes Haanstra. En in het bijzonder vandaag, na 40 jaar trouwe dienst, voor de allerlaatste keer achter de microfoon, Wim Roskamp. Jullie hebben vandaag ook betrokken bij de wedstrijd. Wat doen we hier? Ja, en de deelnemers die gaan wij nu even aan jullie voorstellen. En wij beginnen met de C-schans. De schans waar de meisjes en de dames gaan springen. En als eerste gaat daar van start Tessa van Vliet. Zij wordt gevolgd door Hollands kampioene Isabel Overbeek. Daarna komt de eerste Friese deelnemster aan bod, Nienke Klein-Velderman. En dan krijgen we Esther Wesselink. Daarachteraan Hieke Vogel. Nu nog regerend Nederlands kampioene Gemma van Oosterom. En als laatste de twee Friese meisjes Noah de Boer en onze Fries kampioene Sanne Oostra. Daarna gaan we verder, Wim, neem ik aan, met de dames. En de damescategorie, daar starten we met Femke Rispens. En daar achteraan Inger Haanstra. Suzanne Mulder. Titelverdedigster Fabienne Overbeek. En Sigrid Bokma. Jamie Groothedde. Het waait stevig. En Jorine Baas. Hoe groot is de invloed daarvan op de wedstrijd? En Hollands kampioene Tessa Kramer. We gaan door naar de middelste schans. De schans waar de senioren gaan springen. En daar springt als eerste Chris Anker. En hij wordt gevolgd door Daniel Kluistra. En natuurlijk ook Sander opkijken tegen een ander, want dan leg je de drempel voor jezelf te hoog. Als je aan het eind van de wedstrijd kan zeggen, ja, ik heb het uitgehad wat ik heb kunnen halen. Uiteindelijk is dat natuurlijk bij grote kampioenschappen altijd. Wie het rustig blijft, maakt de beste kans. Ja. Gevolgd door Wouter van Midden. Een hoop spanning komt er naar boven. En dat is ook wat mooi van de sport. En Ricardo Vrij. En als laatste in groep 1, Sietse Bokma. Hartstikke bedankt dat je even bij ons kwam. Heel veel plezier met je taak vandaag. En we hopen dat het een mooie wedstrijd wordt. Groep 2, daar starten we dan met Rutger Haanstra. Ja, want Aart de Wit, dat is toch wel de legende van de vierjaarsport uit Holland. 16 keer Nederlands kampioen, maar dat legendarische destijds 19,40 meter. Het record was Salang Steenblum bij een aluminiumpols. En wat pas voor Brutsen werden toen het carbonpols kwam. Een legende dat, hè? Ja, nee, dat kan wel alleen maar Petje Ouw. Ja, nog steeds, hè? Daar komt hier binnen op vierlichtgebied. Ja, dat is een fenomeen.
En de wiezenwerp. En titelverdediger Erwin Timmerarend. Ja, dat moet toch nog mooi kwattere stokken, hè. En meter stokken, een verlengstukje erop van 3 millimeter. En die oorsprong. We beginnen daar met Hollands jongenskampioen Nicolai Lodder. Ja, uiteindelijk dat zijn man natuurlijk al mooi aluminium polstok, Xavier Sprong. Dik op de 9 meter, die echt uniek. En Jelle de Ruiter. Daar achteraan de Friese deelnemers. Met als eerste Riemer Zijlstra. Ja, we zullen het nooit weten. Ik denk, Reiner Haanstra. de lengte had een keer op, het had een keer op. Martijn Zuidersma. Dus die 12 meter in het Nederlandse Viskampioen Brendsma. Hij kon een hele meter verder kennen. Dat weet ik En NWM-kampioen Sietse Leggers. mooi dit materiaal in actie zetten. Dat is een goede dame. En dan de junioren. Daar starten we met Harmen Bogaert. Dat is ongeveer de max. Hoe snel is je nog? En daarna komt Ruben van Dijk. De stok wordt net langer. Hè? Trekje 74 is de maximale lengte. Just nou al, de liepers die tot springen willen, dan moet die polstokken ook griezelig aan in het water. Nou, daar hebben ze gewoon moeite mee. Hè? Dan ben ik alle liepers die er weer, zitten we toch een beetje wat dichterbij dan maar tevreden wijzen maar 21 heel. Prima. Dus nee, als er ooit een keer 22 heel sprong wordt, dan is dat al maximaal, absoluut. Gaan we naar de wedstrijd van Joert. Het zou natuurlijk geweldig mooi zijn dat we hier hele 4 afstanden krijgen. Maar het bloot een kampioenschap. Uiteindelijk telt de titel. Hebben het Fries kampioenschap ik zien. 20 meter wie genoeg. Nou, dat hier van tevoren nooit dacht. Nou, we hopen dat dat Joert verder gaat. Maar we moeten eerst even eens moeilijk tegen houden. Die 3 keertjes steen voor het Nederlands volkslied. Prachtig mooie volle tribunes hier en die jongen toch redelijk het volle borst. Het volkslied mij mooi om te zien. Prachtig maar die pontonnik daar in het water. Ze hadden hier wel werk van maken. Ja nee, het is weer indrukwekkend. Fanfaren, ja hoe is het? Maar nee, erg leuk. En ik kwam gewoon in, just een mega grote feesttent. Heegwerker met een prachtige Nederlandse vlaggen erin. Ja, dan heeft wel in de gaten, je ziet wat gebeuren. En ja, dat is het. Klopt, meeskanaal. Hele mooie volle tribune, echt een beetje een arena gevoel. Dus nee, de ingrediënten zijn aanwezig. Hier even naar die wedstrijd. Nou ja, laten we maar gewoon toch beginnen bij de topklasse. Gewoon de hoogste categorie. Als ik naar de deelnemerslijst zie, dan denk ik van, nou ja, er binnen eigenlijk zelfs de eerste en de tweede groep, eigenlijk zijn ze al je kampioen worden, maat. Nou, dat is ook iets zoals Gerrit. Ik denk toch dat het wel echt, dat de Hollanders het uitvechten gaan. Ik zou het heel jammer vinden, maar ik denk dat wij als Friese senioren gewoon te kwad komen. En ik als de geschiedenisboeken er wat bij pakt, dus laatste seniorenkampioen in 2018, Anne Galema in Burgum. Jere is het zelfs 11 jaar in, 2013 op Hollandse groen. Toen tevens Hopman, je won in Polsbroekerdam overigens. En ik als de klassementen just, dan ben ik gewoon een Erwin Timmerarens, een Rian Baas, Jacco de Groot en Reinier Overbeek. Binnen verder dan uw beste senior, Frederik Kramer. Dus ja, ik hoop op een uitzitter van een Frederik Kramer, een Anne Galema, een Nart, neem ze al maar op. Maar ik zeg dat ik een beetje mij dat gedacht in achterholen. Het is een kampioenschap, dus de druk lijkt groter. We hebben ik zien bij het Hollands kampioenschap, net alleen bij het Fries kampioenschap, ook bij het Hollands kampioenschap, dat de mensen helemaal net zo 4 sprongen. Bij zijn titel komt er nog wat oors bij te zien. En daar heeft al helemaal gelijk aan. Absoluut Gerrit, dat klopt, want als we Joe ik rond die hege 20 is bloed, 20 geel, dan geen 21 meter, dan kunnen ze alle 16 kampioen worden. Dat denk ik, gaan we oer die 21 meter, dan wordt het dus een lekker groepje. En ik ben toch weer optimistisch. Goede omstandigheden. Oude Novage hier in zijn wedstrijd, de Polsterboen Holland. Erwin Timmerarens, 21 meter 68. Het Friese record, notabene, op een centimeter. Ja, dan denk ik, blikt in. Als zo is die een heel meter minder dan.
En dan vallen er een hoop van die zegt je nou die dat net in de macht hè. Maar goed, ik en Frederik Kramer het natuurlijk dat die trijker door die 21 meter hebt hè. Maar van mij 21-43 als PR. Er zitten net al kansloos binnen. Maar hier in Holland, ja ik ben benieuwd. Het zou een stunt wezen als er een Friese senior kampioen wordt. De junioren, daar ben we wel favoriet? Ja, ben we wel favoriet. Maar Germ Terpstra, Michiel Zielstra. Ja, dat ben de man. Wisse Broekstra is dat de tweede junior die het Shell ken. Maar ja, het is hier in Friesland. Ik nog een wedstrijd wonnen, omdat alles naar Germ en Michiel te gaan. Nou, met name Germ natuurlijk. Hè. 21 meter 31 als Frieske record. Je hebt het hier. Ja, dat is toch weer de torenhoge favoriet. Ik ben het wel zo hoe je het dus maat. Even een spiekbriefje erbij. Hidde van Dam. Die had natuurlijk dit hier 21 meter in je sprong. Sielaast hier bij de junioren. Is twijfelin al Nederlands juniorenkampioen wist. Ben ik benijd nou met Tisha Lid. Heb ik een mooi klassement opgebouwd. Dus Hidde van Dam is volgens mij degene die het feestje van Germ of Michiel Zielstra en misschien Wisse Broekstra verstoren kan. Maar als alles de giet zet game Friesland boppen. Herman Bogaert hebben we nog, de kampioen van Vleen hier bij de jongens. Klopt, moest ik nooit futstrepen, want dat is wel een kampioenspringer volgens mij. Dus ja, nee, klopt. Dus dat wordt spannend, maar we gaan op Germ of op Michiel en dat hij het zitten laat en dan met Joren Musketier Wisse Broekstra met Wan. Omgekeerd krijgen van de topklasse, maar we hopen op mooie uitzitters. Zullen we even naar de vrouwen? Dat is ook een hele sterke groep. Daar is nu de absolute topfavoriet Marit van der Wal is voortvallen. Ja. Nou hebben al die meest niet 16 Sontje medespringen kunnen. Precies. Van Tessa Kramer natuurlijk een prachtig klassement gebouwd. Als Sontje meter sprong het dit hier. Ja, dat is Friesin die moet de provincies brengen. Precies, die zullen we dan ik maar even als Fries heen, joh. Zoals we bij Holland wat hoor zo denken. Ja, dat is toch weer ik in het klassement de beste. Maar goed. En, Jorine Baas, Demi Groothedde, die springt de laatste weekend. Zegt je zo'n 50 en oude weekend zegt je 24. Pittige dame. Die tip ik persoonlijk. Waarom weet ik net, maar qua gevoel denk ik die koetje ik wel eens dwan. En ja, dan moeten wij natuurlijk afwachten. Wat kennen Sigrid Bokma? Hè? Sigrid zit ik lekker in de stok de laatste weekend. 100%. En springt makkelijk. Sprong ik 2 keer 16 meter op het FK. Het een Frieske titel al binnen. Dan is je er lekker heen. Het seizoen is slagen. Dus ik hoop inderdaad dat Sigrid het jongen ik weer Shell in ieder geval dat ze de finale helpen. Gaan we nog kwart even naar de jongens en de Famkes staan. Bij de Famkes hebben wij, ja, ik toch wel de favorieten in de hoes. Met Noah de Boer en met Sanne Boustra. Zij is dat binnen de 2 besten. Nou ja, dan komt er een Gemma van Oostrom. Hè. Dat is nog steeds de regerend Nederlands kampioen. Het is hier haast alles won. Maar het Hollands kampioenschap was dan krijg net heel vreemd. Misschien ik de spanning. Dus die wil je nog wel wat goed maatje, denk ik. Maar als Noah of Sanne doen wat ze dwaan moeten, dan zou het goed komen moeten. Dus ja, daar ga ik hem op, Gerrit. Ja. En is Sietse Leffens bij de jongens de favoriet? Want die is ik net al die even constant. Dat is het. Hij is absoluut weer de favoriet. Hè? Maar dat is het. Hij heeft gelukkig de NWM won. Maar het FK wordt weer net. Nou ja, dan hebben we gelukkig nog een Brent. We hebben... Fantastisch op het FK. Ja, dus ik moet een dikke afstand heen. Jochentje meter wat wit, 60. Fantastisch. Stevossa, als tegen een Frieske jongenkampioen wordt, dan niet ik miskomen op. Want dat zou wel heel echt. Wij zijn qua jongens... Hoe het haast lopen, zo gewoon hier ervoor. Nee, maar wat dat betreft, wij zijn echt... Dat kwaliteitsverschil is groot. Uw jongens met de Hollandse jongens, dus dat moet goed komen. Wij zullen het zien. Ik zou zeggen, Hendrik Murk, doe ik een hele soort willen. Dan eerst naar de commentaarpositie met Freek. En dan zullen we zien hoe het zich ontwikkelt. Ik zou die in de pauze weg. Go get it. Ja, ik denk dat we daar in principe een Fries podium krijgen. Maar goed, je weet het nooit, hè. Dan maken wij het hier ook nemen, Hendrik Murk. Polsbroekerdam staat op het punt om het centrum te worden van de climax van dit vierlepseizoen, het Nederlands kampioenschap. En op de eerste scores staan de deelnemers al klaar. Bij de Famkes, Tessa van Vliet.
Dan beginnen we bij Chris Junker. Ja, en die hier bij zijn jongens zien ultieme jongen. Je hebt een dik over de 20 meter en dat zorgt ervoor dat Tevens Hokma uit het klassement knikkeren en als nummer 16 nummer Santje waar en je dus net mist in mij. Zo dichtbij kan het soms lezen. Ja. Ja, dat is een voorstel wat ooit de Friesen in Tjenne notabene hebben. Want wie vroeger zag de 8 beste Hollandse liepers en de 8 beste Frieske liepers bij de senioren. Toen vonden op dat moment de Frieske senioren dat zij volle beter waren dan de nummers 6 en 8 van Holland. Dus toen zei nou, dan doen we een orenverdeelsleutel en een halve klassementen. Eigenlijk ik eerlijker. Maar ja, dat zijn Chris Anker en zijn uitzitter maken, dat was toch zojuist. Dan in dit geval voor Tevens Hopma. En dat was verhipte jammer. En sneu. Ja. Nou ja, het had ons resultaat, hè. Er zijn 48 deelnemers op het NK. Dat we dit hier de verhouding hadden dat er 27 Hollanders mee hebben en maar 20 Friesen. Ja. Dan maken we de binnen natuurlijk 5 gouden medailles en dat bleef direct 5. Precies. De kansen is er dan wel, maar je had al even omstippen. Hoe ouder de leppers, hoe lichter de kans, heb ik het idee. Want aan de andere kant bij de jongens en famkes lezen troepen, ja. De jongen. En zodra het ouder wordt, nou, die balans was door de kant op weer. Maar nou ja, we zullen het zien. We hadden eerst de draaien sprongen aan. We zijn het wend dat er gewoon tegelijk springen. In dit geval weer dat Tessa van Vliet en Nicolai Lodder. Tessa van Vliet noteert 3 meter 44. En de oren bij de sprongen om nota 21 meter sprongen. Ja, dan zou het toch wel eens aanwezig kennen dat die misschien wat iets van krijgt in deze wedstrijd. Ja, dat is wel een spannend gebeuren natuurlijk. Het waait behoorlijk. Wien krijgt 4, soms is even 5. En hij stiet wel inderdaad scheef op een bad. En dat is eigenlijk wat elke lieper wat een hekel aan heeft. Plaus natuurlijk in de reg, maar als het net in de reg zit, dan zitten de meeste liepers dan maar rug in de wien op. Sietswien is vervelend en natuurlijk voor al die deelnemers, alle 48, is dat hetzelfde. Terwijl zat je wat lichter binnen, heb je wat meer nadeel dan als je wat zwidder, wat steviger bouwt binnen, dan ben je wat sterker. Dus ja, daar moet iedereen maar weer met zijn coach mee omgaan. Nou, dat brengt dus bij de tweede deelnemer in de categorie jongens. En dat is Julian van der Wind. Had een persoonlijk record van 16,58. Is daarmee in deze groep degene met het leegste PR. Maar waar weet, kinderen hem het verbeteren. Ja, die zal vrij uitspringen. Maar hij kan hem eerst al droegen, want hij helpt de pols niet langer naar net. En dan hebben we in de categorie jongens in elk geval al 2 weersprongen. Brengt u op de middelste batter bij Daniel Kluistra. En op de eerste batter bij de famkes, daar staat Isabel Overbeek. Ja, die was heel verrassend Hollands kampioen, hè? Ja. Dat weer echt. Ja, dat is wel ik zou zeggen, het is een echte Overbeek. Het weer van die kampioensliepers. Ja. Die het hele jaar een wedstrijd won en toen was het Hollands kampioenschap. En dit ziet er echt helemaal naar de uit, hè? Keurig om uit te beginnen. Ja. Pakt de eerste afstand op dit stuit. Daar stier 44, maar daar gaat ze denk ik, krijg wat doorheen, hè? Ja, maar voor haar, hè, PR 30, dan is dat heel keurig wat ze nou doet. Daniel Kluistra, ja, dat is ik zo'n jongen die een PR over de 20 meter had. Zo. En dus de Sjen, hoe hecht dat hij al had. Ja. Die gaat inderdaad won met de wie mij richting het zonnebed dat van de jongensbatten leidt. En dat is natuurlijk net een goed teken. Dus ik vreeg me al of dit nog binnen de sector is. En anders is het een heel groot verlies bij mij. Maar daar ziet hij nou vooral wat dreiging. Absoluut, Frederik. En wat dat betreft, Frederik, zit er een hele mooie opbouw in de wedstrijd. Hè? Ze beginnen qua klassement met de minsten. Ja. En de laatste per categorie het dus in het klassement. De meeste meters. De beste zo'n afstand van het seizoen in verschillende wedstrijden sprong. Zodat uiteindelijk de beste liepers, de favorieten, die komen pas op het einde. Van leeg naar heeg en dat soort de spanning opvieren matten. Nou, daar zien we eigenlijk al een gele trui achter op de score staan. En de gele trui dat betekent dat het leiderstenu van het klassement in Holland is. En dat is Jelle de Ruiter. Ja.
Ja, die had als persoonlijk record Santje 53. Nou, als je dat hier je snel letten, dan doe je in elk geval mij voor de trije finale plakken, denk ik. Ja, dat die oren net uithelden. Maar hij is in feite wel de kopman namens de Hollanders. Ja, en dat zei dan ik wat. Hierna komen er nog 5 Friese jongens die dus een beter klassement hebben dan de beste Hollander. Dus vandaar dat ik zei, ik heb mijn schoenen op als er geen Friese jongen kampioen wordt. Ja, springt een thuiswedstrijd, Jelle de Ruiter. Hij is een van de 10 deelnemers van Polsbroekerdam hier. En op de eerste batten, daar zullen we nog correct de landing van de eerste Friezinnen, Nienke Klein-Velderman. Die zet ik voor een afstand daar. Ja. Isabel Overbeek niet correct, tredje 22. Op de middelste batten, de toch nog wel Daniel Kluistra is net op met hem, weer boetende sector. En ik ben benieuwd wat de eerste jongensafstand wordt van Jelle de Ruiter. Ja, het zal een matige afstand worden, want die ging behoorlijk uit koers. En op een middelste batten zien we nou dat Sander van Vliet, toch ik al jepper, die het mooie PR van 2029 al jarenlang er is in Holland. Die jarenlang won echt wel mooi dat om een prijzen. En mooi nu zit er hier het voor een verrassing zorg is kin. Ja, hij is een van die 10 van Polsbroekerdam zelf. Een heeg percentage, ja, hè? Dat 10 man van 48. Dat is extreem. Ja. En van de 27 van de 27 Hollanders komen de 10 hier uit Polsbroekerdam. Ja, dan kan je wel een NK organiseren. Nou is het wel zo, ze trainen of ze sprongen een waasje mij en wienstel waar. En nou maar is het warm, dus... Nou, hij klimt wel heel erg, maar hij zoekt al dat hij echt van de orenbattendel komt. Dus ik ben bang dat hij een BS'je krijgt, een boetende sector. Maar het is wel, kijk als Daniel Kluistra een sprong met 3 ging, hè? Absoluut. Dus ik denk dat ze straks even die stok... De eerste Fries bij de categorie jongens, Riemer Sielstra. Had zijn PR dit hier al opwerken naar Santje in 60. En ik denk dat er misschien zelfs nog wel wat meer in zitten kan. Is in vorm, boem de laatste wedstrijd. En dat weer opmerkelijk, want dat weer eigenlijk alleen maar Sietse Lefferts, Brent Monsma en Martijn Seutersma. Een keer incidenteel een Reinder Haanstra, maar Riemer Sielstra komt in vorm en begint hem te roeren in dat geweld er in die jongen. En hij is nog hartstikke jong. Dus daar hebben we de komende jaren in die categorie nog wel even willen van, denk ik. Nee, 100% ben je Frederik. Dat echt een mooie lepper voor de toekomst. En eigenlijk voor hem al heel leuk en mooi dat er hier het überhaupt stiet. Voor de heer nog tweede klas springen en nou een NK mooi maatje. Dan heb je een soort progressie maken door het seizoen. Wat kan Riemer Sielstra? In zijn eerste NK-sprong. Oeh, en die krijgt ik voort een poester mee en gaat voort hoe het was. En dan wordt uw angst toch een beetje beantwoorden dat er toch wat last van die wien dreigt te komen voor dit NK. Dit ziet er goed uit, hè? Mooie rake klimslagen. Esther Wesselink. Ja. Niet naar vrij rapport, maar nee, kreeg sprong qua uitvoering. Ja, Nienke Klein-Velderman is correct noteerde 12,49. Stiert er dus in de categorie Famkes op het tweede plak voorlopig, maar dit is verder. Dus ik denk dat ze daarmee het vierde plakje scoot. Sander van Vliet is correct op de middelste batten bij de senioren. Inderdaad, boetende sector. Ja, Riemer Sielstra begint met een weersprong. En die had dan nog 2 sprongen oer om te bezieken in dat geweld van die finale. Want ja, als je het ziet jongens matten, ik neem Martijn Sudersma, PR een jongetje 10. Ja. Brent Monsma, PR een jongetje 60. Sietse Lefferts, PR 20, 48. Als je daar zien opboksen matten. Nee, dan kiest alles of niks springen. Dan heb je een wonderlijke oren gehad, ja. En dat, qua tactiek kan je dat ik wel begrijpen. Reinder Haastra, die nooit in actie komt, die zal misschien hetzelfde doen. Het een PR van 8,44. Nou, dan hebben je in de buurt komt, zou je misschien net met die Nederlands kampioen maar worden. Maar ging je wel de finale hel in en voor zo'n jonge knaap als Reinder Haastra een medaille op een NK zou natuurlijk voortreffelijk wijzen. Dus, dat PR lepte hij trouwens al toen weer nog maar trekje. Ja, precies. Hij is nou correct fitje, dus hij is op zijn leeftijd. Ja, dat is geweldig. Enorm goed bezig, hè? Ja, nee, hele sterke, nou al jonge vent. Ja, vent, jonge.
Of zo zei Krekveertje hier en we zijn benijd. Die kent dus voordeel, hè? Oh, en die krijgt hem correct net over het derde punt. En ze gaan alle keer ontnota meiden wie mij hoe er was. Ja, ik zoek steeds omdat hij wat sterker is. Kan hij voordeel hebben bij die Wien. Ja. Maar goed, dat benut er nou nog net in ieder geval. Nou, op de middelste batten staat Claire Lucas van Eyck. Ja, en die had een PR van 2096. Nou, dat zal er hier ik wel een gooi in de waan willen, maar die had de pols 4 te verstingen. En dat betekent dat we op de middelste scores bij de senioren nog geen enkele afstand noteren konden. 2 keer boeten de sector, 2 keer een wiertsprong. Die wedstrijd gaat daar dreig. Hopelijk kan bij de famkes hier Hieke Vogel daar is een orendraai aan. Het krijgt zien dat Esther Wesseling tredje 39 noteerde. Dat is op dit stuit afstand nummer 3. Maar wat kan Hieke Vogel in haar eerste sprong hier op het NK? Gaat in elk geval aardig gejocht hoor. Beetje voorzichtig misschien. Ja. Maar wel droeg. Even op safe, even erin komen en die poster kan wat verder. Wat is wel lekker als in ieder geval ik droeg bloest. Want ja, met die weer oud droeg in moeten en alles weer prepareren moeten voor de volgende sprong. Is lekkerder dat je even met een droegsprong begint en denken straks de polstok maar wat verder. Ja, opmerkelijk hè, want op die scores, die 4e scores, die de eerste wing pakken, ja. Al die vooral met droeg. Dat klopt. En de hessen trouwens, ik het 4 wordt minste lijst van de wien. Oké. Er zit toch wat struikenboel en dat geeft ook wel een beetje aan de rimpeling van het wettertje. En de scherm zit er nog voor. Ja, precies. Dus de hessen wat leiden en dat is alleen nog maar mooi. Nou, dat ben ik de lichtste, dus die had ik het meeste verlet van. Ja, inderdaad. Precies. En verder hebben we in die oren beide categorieën nog maar 1 aanstaan. En dat is onze Jelle de Ruiter bij de jongens met die tredje fjouwer. Ja. En de rest is alle wierd of de sector. En ik denk toch omdat dat komt, een beetje stunt te willen. Ja. Maar de gedachte erheen van, als wij wat presteren willen met het echt maximaal en dan die strijd keer een beetje gokken. Nou, dit is wellicht een deelnemer die wat verhoringen brengt. Hè? Want dit wordt al een hele kerel. Ja. Martijn Sudersma leepte op het Fries kampioen voor het eerst in zijn leven 8 meter en voortaan na 9 meter te zien. Pakte daarmee slechts zilver. Maar die maat je wat del zetten kennen. Dit ziet er een volle beter uit. Ja. Die liet even zien dat hij op safe heel makkelijk al midden in dat zonnebed komt. En die zet de eerste afstand in de jongensgroep die er doet. Martijn Sudersma van Kolmerpomp. Liept voor de afdeling Boetenpost. Anne Galema. Ja. Dat is natuurlijk Wolly en die er ik zou steken. Lekker in die post. Dat giet helemaal mooi rug. Ja, dat is best een hele lekkere sprong en daar is ik heel content mee. Ja, want hij had hier nog in 20 meter helle. Nee, en dat zult ik nou lang net wezen, Frederik, toch? Maar hij wie wel blied. Ja, hij weer hartstikke blied. Het Lientje leidt er op 9 meter. Dus een lekker njoggentje nog mooi te beginnen. En ja, je kan ik even zien wat voor hier dan de drompel weer om de finale te hellen. En dat weer toerennen hier Overbeek bij de senioren met njoggentje 49. Dus dan is zijn sprong dik hoe de njoggentje net zo raar. Gemma van Oostrom, de kopvrouw van Holland bij de Famkes, won 17 van de 22 wedstrijden in die competitie, maar miste dus het Hollands kampioenschap. Let je wel even een keurige sprong zien. En Anne Galema is de eerste die het oren komt bij de senioren. En hij noteert 9 meter en 1 centimeter. Dus het begin is er. Ja, keurig die in. Lekker begin. En ik doe makkelijk, hè? Ja. Dus daar ken ik zeker nog een heel soort decimeters en misschien wel meters bij. Meters. Beginnen dus maar 1 meter, hordelmeter, dus hebben we er nooit verder. Brent Monsma, wat hebben we stevige kerels. Dat hebben ze natuurlijk alle treien, hè? Martijn Zuidersma, Brent Monsma, Sietsel Everts, het ben alle keer. Zit achter hem heen daar. Ja, sterke knapen. Ja, dit ben eigenlijk in feite die we nou nemen dat zo op papier het podium wijzen maar voor dit NK. Ja. Alleen nog de volgende maar even uitvechten. Precies. Nou ja, Brent kan natuurlijk vrij uit Weppensoes denken. Hè? Die het de Friese titel pakt, redelijk verrassend. Maar een PR van jongetje 60, ja, dan kiest je wel heel lekker heen. Won het Koningsleppen. Won het Koningsleppen bij de prijs. Nou, en het verhaal natuurlijk dat er begon met de 14 gips. Nog een
blessure oproen in de wintersport. En dan toch dit hier nog zo verschrikkelijk 4-4 hebben. Dat het Brent fantastisch dien. Ja, ik zie de laatste hier bij de jongens. Ja. Nou, de PR had er geweldig opschroefd naar die nieuwtje 60. Friese titel. En wat kan Brent Monsma hier in Polsbroekerdam? Oeh, dribbeltje in de oorloop. Ja, hij komt wel heel heeg, hè? Houdt er hem... Geert Wollen uit de richting. Maar pakt aardig lengte nog. Ja, de hechte hierder, maar hij komt toch op het laatste moment iets te vol naar links. Ja. Want het ziet best wel ik bij hem dreigend uit. Ik heb nog melden dat Martijn Sutersma niet correct 16 zonen 30 noteerde. Dat is op dit stuit de nummer 1 positie in de categorie jongens. Nou, dat is een heel mooi begin. Brengt us bij Wouter van Midden. Ja, die had een PR-steen van 21-42. Ik zo krijg ze, dat is natuurlijk net kinderachtig. En dat lepte hij in Burgum. Ja. En daar werd hij Nederlands kampioen mee. Ja, klopt. En hij stiert toen op geen enkel listje van grote kanshouders, maar die titel zullen ze hem nooit weer aannemen. Nee, klopt. Bij de Famkes Noah de Boer, ja, dat is toch zo'n mirakel uit ex-morren waarvan we alle weten dat ze ook griezelijke goed vier hebben gekend. Het wel eens wat moeite met de insprong, maar als het al hier goed gaat, sprong dit hier al 15 meter 43, dan kent die jongen echt mooi wel op die Nederlandse titel. Onderin is goed, het hem goed te pakken. En nou klimmen, klimmen. En dan een hele aardig begin. Komt in de buurt van dat balsje. Dat balsje leidt op dit stuit nog steeds op tredje 72 van Isabel Overbeek. Precies. Dus we kroepen langzaam richting de 14 meter in die damescategorie. Maar nogmaals, daar alleen nog maar droegsprong. Ja, dat is goed coachwerk van de coaches, kan je zeggen. Want begin maar een beetje op safe. Ja, we zien draven, ziet ze Lefferts en die had correctie dat Brent Monsma, ondanks dat er Sana in het koersgang toch nog 1690 ja, dat is netjes, hè? Dat is knap. En dat is dus de nummer 1 positie. Ja. En een mooi richtpunt, want Leppers mij graag een baltje voor hun zien in zo'n bed, want dat werkt als een magneet. En als je dan klimmen, dan wil je in elk geval oer dat baltje. Nou, dit is een heel mooi richtpunt, echt voor Sietse Lefferts. Echt hij dwaande maar zijn laatste seizoen bij de jongens. Ja, en hij had als heel jong jonkje is hij Fries en Nederlands kampioen geweest. Maar in de eerste klas had hij nog geen enkele titel. Dat zijn die laatste NFM dan. Dit wil ik het Nederlandse, of het Friese klassementsrecord verbruts, maar een gemiddelde van 18,79. Maar dat komt er nou net uit. Hij slipte bij de insprong. Ja. Blijft wel droeg, maar zal absoluut net tevreden wezen met zijn begin. Zijn geluk is, hij had minimaal nog 2 kansen om de verbetering in te brengen. En de drukken er even aan. Hè? Je moet even in die stok zitten en dan kan de spanning een beetje voortkomen. Ja, dat zei het Frederik. Noah de Boer noteerde tredje 64. Oh, dat is nog krijg onder die tredje 72 van ja. Voorlopig het tweede plakje. Ja. En hier zullen we Ricardo Fay. Ja, Ricardo Fay had al een paar keer Nederlandse titels hellen. 2 keer zelfs. Maar dat was junior. In 2014 en 2016. Maar hij gaat hier te wetter. En Ricardo Fay. Oh nee, die springt bij Linschoten. Nou, ik denk dat Sanne Boustra het wel prima voelen. Al in afstand, maar net in afstand dat Sanne Boustra echt zenuwachtig voor worden is. Van oh jee, 50 PR. Fries kampioenen worden. De NFM heeft ze won, dus het seizoen is al slagen. Maar ja, daar moet natuurlijk nog even een kers op de taart om zo maar te zeggen. En dat zou dan deze Nederlandse titel worden moeten. Het klinkt zo makkelijk, doch het maar eens. Ja. Ik voor haar, ze begint gewoon op 0 meter. Maar om nou een tikje uit te delen met de eerste 14 meter notering, dat zou Sanne wel heel lekker wezen. Ze had het troeven in handen, hè? Ja. En ze had zien dat al haar medelepsters droeg aan de andere kant kwam binnen. Dat de lerende afstand op nota tredje 22 is, maar wat kan Sanne Boustra hier? Mooi gecontroleerde oren, het hem goed te pakken, had ze hem aardig rug. Ze had hem aardig rug, dan is dit een hele dikke hier. Oei oei oei. Dit gaat al richting de 15, joh. Ik zou maar zeggen. Nou, dit is een tik u delen. Dat kunnen we rustig stellen richting de concurrentie. Ze bloedt er heel rustig onder. Dat is Sanne Boustra op haar best.
8 deelnemers, maar de Binnelzoon die gaat 8 tellen nou. Ja. Oh. Nee, dit is wel echt wat we zo zijn. Ik denk dat we de 14 meter zo'n beetje slaan. Jongens, ja. Natuurlijk, er ben meer. Super begin. Gemma van Oostrom had ik een PR van 15,39, maar dit is wel een tikje. Ja, dat bandje leidt er ter indicatie van de vierste sprong. Nou, ja. Dat wordt verlijn. Oeh. Oké. 14,96 en dat is nevens mij al verder dan haar sprong op het FK. Ja, dat zou samen kennen. Daar ben ik helemaal met eens. Keurig begin van Sanne Boustra. Dan hebben we daar alle famkes 1 keer in actie zien. Hebben we nog 1 sprong te goede op de middelste batten. En daar is pas de tweede Fries in dit geweld van de 16. Sietse Bokma. Ja, ik net de minste. Ja, die hebt dit hier ook al een keer oer de 21 meter. Klopt. 21,9. En dat zou er heel graag hier nog een keer doen. Sietse Bokma. Oh, mislukte insprong. Nee, dan is ja, hij komt uit het wetter, maar dan is dat alles met zijn. En dan is het heel opmerkelijk, want in deze categorie springen 8 senioren. 6 Hollanders, zonder afstand. Want Ronnie Galema gaat er nog bij met 9 en Sietse Bokma zal dan de nummer 2 nu zijn. Dat zijn ook de 2 afstanden die er ook gesprongen zijn. Ja, die 19 meter van jongens die zijn de enige sprong die echt van betekenis is. Noteerde. En dan hebben we inderdaad de top 3 uit Friesland. Alleen een Brent maar is daar eerste, 1690, tweede Martijn Zittersma, en voorlopig treden ziet ze wel uitzicht op de finale. Al is het zeker nog geen zekerheidje, maar toch. We gaan beginnen met ronde 2, Tessa van Vliet. Ja, verbeterde woensdagavond hier prachtig haar persoonlijk record. Nou, dat ze al even snuffelen hebben, zoals je ze kennen. Een beetje een snuffelstage. En dat er nou in de tweede ronde, en in de derde ronde, wat er echt gaat gebeuren. Want bij die jongens zit natuurlijk dat het, dus is 16 jongen tegen dat end krijgen doorwijzen van finales. Voor de hybride trap voor de finale bijvoorbeeld, Santje 24. Op enig moment heeft hij toch Dennis gestaan. Terwijl Tessa hier het water opzoekt, is het Nicolai Lopper die zich duidelijk verbetert en hier toch een mooie afstand neerzet. En Nicolai is ook zo'n springer die op een gegeven moment komt hij in een flow in het seizoen en dan wint hij ook zomaar een aantal wedstrijden achter elkaar. Niet dat hij de NK gaat winnen, maar de afgelopen wedstrijden, afgelopen 4 wedstrijden stond hij als eerste of als tweede op de podium. En dat zegt toch ook wel wat. Voor Sietse Bokma dan een afstand van 16,93 en voor Nicolai Lopper komt hij net binnen de afstand 15,65 meter. De middelste schans gaan we kijken naar Chris Anker. Nou, hij weet eigenlijk hoe het moet. Woensdagavond een alles of niks sprong. Met correctie, zijn beste sprong sinds 2021. En nou, als hij dan toch mee mag doen aan dat NK, en hij was er blij mee, hij was daar toch wel op uit, dan moeten we er nog maar een feestje van maken. Hij leefde daar oer de 20 meter en dit Stevens Hopma van de list hoor. Daar is hij. Het gaat een beetje tegen de wind in. Dan blijft het wel droog. Ja, ik denk dat we hier een kleine BS'je krijgen. Ja, die buiten de sector terecht. Dat denk ik inderdaad ook. Ja, soms kun je de stok ook zo tegen de wind inzetten dat je dan juist ook helemaal die kant op gaat. Dan is het net wat te veel van het goede. Ja. Maar goed, dat weet je niet of Chris daar de stok sluit. Maar zo gaat dat soms. Stevens Hopma, Nederlands kampioen, zijn enige Nederlandse titel toen. Klopt. Gebeurde hier. Ja, dat heb je ook een beetje met wind, hè. Als je de polstok zet op wind van rechts en die wind valt net een klein beetje weg. Nou ja, dat is dan nadeel van wind. Julian van der Wind. Wordt net even iets dus melden kennen dat die Nicolai Lodder niet krijgt, toch? Julian van der Wind uit Linschoten staat klaar. En Daniel Oostra gaat zich ook klaarmaken. Maar eerst Julian van der Wind, die de polstok toch ook nu te ver zet. Maar die wist ik al van, ik maak wel zo. Bij de meisjes gaan we kijken naar Isabel Overbeek.
Zij werd dus Hollands kampioene. Ja, het is een nichtje van Fabienne en van Reinier. Isabel Overbeek, zullen we dan nog dus uit een goede zij won het Hollands kampioenschap. Maar een afstand van 14-0 en wist zich woensdagavond pas echt plaatsen met 3 centimeter voor in het klassement op Tessa van Vliet. Maar natuurlijk ook een acht. Dat bepaalt dan wel de springvolgorde. Eerst Tessa en dan en het is natuurlijk een Famke die wel een hoop potentie heeft voor de tackle. Kan zij nog wat erbij springen bij die 13 meter? meter? Dat heel goed uit. Nou, dit is wel een verbetering, denk ik, nog iets van de 1372. Makkelijk. En voor haar dus onder deze omstandigheden helemaal geen gekke sprong. Ik dacht dat ze voorbij de vierde meter zou gaan. Is dat een beetje een sprong van Isabel. Maar misschien moest ze wat snel met die laatste klimslag. Ik denk, dan wipt ze zich over die 14, dan is ze vrij safe. Daniel Luisteraar, vanaf 2015 steeds onafgebroken deelnemer aan het EK. Dat stond ook op zijn verlanglijstje aan het begin van dit seizoen. En hij heeft het op eigen kracht gerealiseerd. En anders op de 20 meter voor het eerst bedwongen. En als dat dan 1 keer lukt, dan lukt het soms een tweede keer ook. En dat was inderdaad ook het geval. Kan hij nog een keer zo mooi naar de Nederlands luisteraar, ja, die zit ik heel heen en die scoort een keer. Want op het scherm van de snede. Dat was eigenlijk ook bij zijn eerste sprong het geval. Ik begrijp ook de emoties van het waarom nou niet? Ja, het zou anders een hele verre sprong geweest zijn. Zo werkt het in de springen. Recht naar de overkant gaan, daar gaat het uiteindelijk om. Maar jongens, gaan we kijken naar Jelle de Ruiter. Die kwam tot 13 meter 4 en weet dat 1565 van zijn toergenoot Nicolai Lodder, dat dit op dit moment het derde plekje is in de wedstrijd. En dat is een afstand die voor thuisspringer Jelle toch ook te doen zou moeten zijn. Isabel Overbeek, voor haar noteren we 13 meter en 90 centimeter. Jelle eruit. Weet je het recht te houden. Ik kijk weer deze kant op en dat deed hij eerder ook al. Tot heel gevaarlijk. Ja, zo krijg ze. Dat is net slim. Met de voet houden. Ja, dat is zelfs. Dat moest ook. Op de eerste baan voor haar tweede sprong heeft de stap wel mooi op lekker staan. Je denkt van ja, er moet ook wat risico's genomen worden. Al ligt die derde afstand op 13,65. Mooi seizoen, heel knap van Nienke Klein dat ze hier überhaupt is. Was het dus wel een sprong die er tegenaan zat voor Nienke Klein-Velderman. Ja, Lady Velderman, maar lekker werpen. Dat komt helemaal goed voor de tackle. Je gaat te water. Zeker weten. Dus Nienke Klein-Velderman zal het dus in haar laatste sprong moeten Wij zitten onderhand wel te wachten op een aansprekend resultaat bij de Hollandse Zeehoor. Want die hebben tot nog toe uitsluitend buiten de sector of in het water gesprongen. En misschien is Sander van Vliet dan iemand. De bioboer uit de Ruigenweide bij Oudewater is Sander van Vliet dan zo iemand die dan een positieve impuls aan kan geven. Vaak was hij de reserve voor het Nederlands kampioenschap. En tot het Nederlands kampioenschap springen kwam die vaak niet. Maar dit jaar dus wel. Springt al heel wat jaartjes. 33 jaar jong. Was een klasgenoot van onze oudste. Heel knap. In 2007. Werd hij derde bij de jongens. Dat is lang geleden. Maar hij deed het wel. Hij heeft dus eens een keer op het podium gestaan bij een Nederlands kampioenschap. En jongens, gaan we weer kijken naar Riemer Zijlstra. Hij zet het stickertje op zijn polsband. En dan wordt hij natuurlijk weer wat verder in het water gezet. Hij ging dus met het water. Het scheelde niet en heel veel. Dus ik denk ietsjes terug die stap en hopelijk pakt hij hem dan nu. Nou ja, maar dan is zeker met de Friesland. Zat ze net ook best hoog in de stap. Sander van Vliet. En de stap ook ver in het water staan. Ik ben benieuwd waar zij op uit zal komen. Sander van Vliet. Ja, dit ziet er goed uit. Dit ziet er goed uit. Het gaat richting de 19 meter en het is een 19 meter. Ja, dat is hetzelfde lijn. Dit is dus nog eens eco. Maar we laten het een meter zo blijven. Maar de meisjes gaan kijken naar Esther Wesselink. Een vrij regelmatige springster, regelmatig dus ook op het podium, goede klimster. Ik ben benieuwd of zij haar wedstrijd weet uit te bouwen.
Maar eerst Riemer Zijlstra. Ja, maar jongens, dat derde plekje is nog niet ontzettend ver. Hij komt nu wat laag in de start. Krijgt wel een tijd om te klimmen. Pakt hier wel een 16 meter. Dat doet hij prima. Maar voelde zelf ook van, hij zakte wat bij de insprong. Krijg je net niet helemaal stil die start. Maar die derde positie die ligt daar dus op Nicolai Londe, 15,65. Daar is de zeker. De locatie hier is natuurlijk een commentaarbus met commentaar. En dat volume hebben wij geen invloed op. Waar winnen we? Wij zorgen even, nee, ja, dan is Sander van Vliet toch verder als Arne maar een 05. Dan had hij Lina net precies een jongetje meterlijn. Die verschoot wel eens wat. Maar Sander van Vliet daar toch de nummer 1 op dit stuit en is Arne Galema nou de nummer 2. Nou, dat doet hij de balletje wordt 4 centimeter verlegd. Heel goed, Mathieu. Nee, verrassend, want kijk bij Stooshuis, hij kwam toch duidelijk op een linie. Maar goed, daar is Meerten en de linie is ik maar een indicatie. Maar wij gaan er natuurlijk wel vanuit dat de linie dan ik... Hij is wat flexibel, hè, wat elastisch. Precies. Kunnen we melden dat bij de jongens Riemer Zijlstra hem nou verbeterd naar 16 meter te zien en nou daarmee de nummer 3 is in de jongenscategorie. Riemer Zijlstra nou treden, tweede Martijn Sudersma voorlopig en Brent Monsma eerste en Sietse Lefferts nou dus op plak 4. Nog had hij nog maar 1 keer sprong. Maar daar wordt dus on de bij timmeren, Trodeman. Daar staan we diverse polstokken in het wetter volgens mij. En dan is even de vraag wie gaat er als eerste. Dus voor de cameraman ik altijd best wel een beetje ingewikkeld. Waar we zoeken in te zien op Reinder Haastra. Ja, Reinder Haastra dus. Ik ben een kandidaat die wel mij kent naar het podium. Sure. En die... jammer. Naar links. Hij bloedt al correct nog droeg. Ja. Zit maar vlak bij het stuk gas. Ja, de hichte hier wel, maar de richting net. En dat shirt dat Reinder Haastra naar die wiersprong, nou waarschijnlijk boeten de sector, nog 1 kans had voor de finale. Ja. Lucas van Eyck. Lucas van Eyck. Ja, mooi rug. Ja. Dit gaat richting de 20 meter. Ja, 6 man in de finale, dan doe je met deze sprong het helemaal net zo raar. Even nogmaals ter indicatie voor de gier. Toen ik ideale omstandigheden in Drielst. 49, wie toen de drompel, wie toen de nummer 6 om die finale te hellen. En dit gaat heel aardig die kant op, Frederik. Ja, dit begint er op het likje. Hieke Vogel dan. Wat ken die? Shit, toch ik dat die afstand, behalve natuurlijk de 4,96 van Sanne Boustra, nog net buursterbaarlijk binnen bij de Famkes. Nee. Dat ken voor Hieke natuurlijk een voordeel wijzen. Mooi PR van 4,54. Nou, eerst maar eens een hege tredje meter, dan is het een heel zit goed in de stok. Maar we krijgen net door het derde punt. Nee. En dan ietsje kop onder. Ja, ik heb melden dat Lucas van Eyck hier in de wedstrijd echt hier op een brutsen had. Ja? Want het is correct nog geen 20 meter, maar het is wel een 90 meter, geen 90. Ja, heel netjes. En dat ben ons dan, ja, dan wordt het al interessant om te zien van komt die top 6 in beeld. Ja, 100% mee eens. Reinder Haastra bij de jongens in die boetende sector en een weersprong, dus die had nog 1 sprong. Ben we daar op de middelste batte dadelijk gewoon Arne Galema en op de vierste batte Gemma van Oosterom. Ja, dat is toch de kopvrouw van de Hollandsen, maar stiert voorlopig gewoon 6e. Ja, die moet echt nog even wat shell eten. Dat is toch bij de Famkes wel de dame. Had er wat gebeuren met, zo zei het wel met, hè? Arne Galema. Ja, daar ben je mee eerst. Het natuurlijk jongen, jochetje die in 90 is een lekkere afstand. Maar we weten van Arne en ik dat hij dat zeker nog in de mars heeft. Nou, sterker nog, op het FK sprong een jongetje 92. Tja, dat zou je 8 gedaan. centimeter naar wie de Fries kampioen. Ja. Dat hier zien, via de titel dan best. Precies. Maar ja. Zat dicht luidt het nog bij me gehoord. Die krijgt al content met zijn jochetje 0 en gewoon lekkere sprong om erin te komen. En no chance die sprong uitbouwen heeft. 39 hier inmiddels, maar dat zei niks. Springt als een jongen gaat. En hier zeggen we weer een orenvries, Martijn Suitersma. Dit je doet koers. Hij giet
naar links. Ik denk net dat hij hem verbetert. Blijft dus staan op die 16-37 en dat is nog steeds het tweede plak in die jongenscategorie. Nou, Arne Galema had een reputatie dat hij piekt op grote kampioenschappen. Wat kan Arne Galema nou? Ik ben bang dat dit wat te vlot gaat. Ja, dit gaat hij gaat vlug over. In 2018 nog de laatste Fries die de seniorentitel pakte, toen in Burgum. Ja, mij een persoonlijk record. Mijn dik persoonlijk record, dat weet hij 21-43 volgens mij. Nee, dat ieder op het FK. Ah, dat doen op het FK. Maar hij springt wel altijd op grote kampioenschappen persoonlijke records. 2 keer Nederlands kampioen met een PR en ik al 2 keer Fries kampioen met een PR. Precies, hij die prikkelski manier. Hij weet wel wanneer hij pieken moet. Ja, en dat is een kwaliteit, wat je er steen moet. Gemma van Oostrom, vorig jaar dus, Nederlands kampioene. En is jij wat ze nou kent? Toen hier ze genoeg 15 meter 18. Ze vieren 3 uur net weer, maar de ijsprong gaat net lekker. Ze gliert even wat naar beneden. Ja, en dan liet ze het aankomen. Ja, dan liet ze het aankomen, denk ik, op haar laatste poging. Ja, ze zit ik aan het bij de beste draaien. Nee, lang net. Ze is dit zesde. Dus dat voorlopig is voor de kopvrouw, kopvamke van het Hollandse kamp. Even spannend wat die samen in het dwang gaat. Ja, en dan is daar toch weer verrassend is die Isabel Overbeek die gewoon op tweede plak staat. Ja, dat is ik zijn kampioensleerlijke. Keurig tussen Sanne Boustra en Noah de Boer in. Ja, en dan doet die Isabel Overbeek het heel sterk. Precies. Brent Monsma. Ja, de koprenner bij de jongens. 1690. Op het FK hier een jongetje 60. Ja, ja. Sieverke staan een beetje, jongens. Zo krijg ik ze, maar ik ken er een met over. Maar we weten van deze knaap dat hij allemachtig vier ken. Ja. Maar kan hij ook de juiste modus vinden om mij deze win om te gaan? Nies Krek zit er al heel heeg. Gang er heel scheef. Ja, hij zit natuurlijk ook dat iedereen zit te struggelen met die Hudewien. Ja. Dus wat dat betreft jouwt hem dat misschien wel een beetje moe. Ik heb 16 jongetjes steen. Dat is waarschijnlijk net de oudste dat we kampioen worden gaan. Maar misschien is het ook nog van de top 3. Hè? En dan heeft hij dus nog 2 sprongen om dat uit te bouwen. En als dan in die tweede sprong er een dikke centimeter notering van maken, zou dat wel heel lekker wezen. En wie weet wat er nog meer in petto heeft. Deze sterke knaap van afdeling Wezen. Mooie sprong, maar hij stiet juist te vier. Hij weegt het al wat. Ja, dat kende ik maar vanzelf. Hij maakt toch op ziek. Nee, hè? Want ik denk dat die 16-jarige in elk geval wel genoeg is voor finale. Daar ligt het no hol op, ja, absoluut. En dan kun je de sprongen broeken om nog wat te proberen. Ik heb nog melden dat Arne Galema krijgt toch nog 18 meter noteren. Dus 1901 en 18 centje. Dus dwaande mij een netjes een wedstrijd. Maar voor hem hoop je weer dat die ene uitzetter waar die op wachten dat hij dit hier toch nog komt. Ja. Want hij moet natuurlijk roem over die 20 meter kennen in potentie. Gemma van Oostrum verbetert haarzelf een heel iets beetje. Maar trekt je nieuwtje aan, maar is er naar mij nog steeds zesde bij de Famkes. En deze man, Wouter van Midden, ja, die begon mij een weersprong. Ja, het was toen 23 Frederik, in Burgum. Ja. Jongetje september, trok corona. Die hebben we toen heel uit in het seizoen. 21 meter 42 en heel verrassend Nederlands seniorenkampioen. Het kan verkeren. Er wie net één die de toto hoort hier. Nee. Maar het zal hem last wezen en het wordt hem in deze sprong eigenlijk net. Nee, mist de stok. Gliert eerst een hele meter en het zou net vreemd wezen. Bij Philip is de bedoeling dat je omheen gaat in de polstok en net naar beneden. Daar staat klaar Noah de Boer. Ja, tredje 65 met shirt op dit stuit het derde plak. En dat zou dan genoeg wezen voor finale. Maar ze weet echt dat is wat aan een magere kant. En je wil graag met een hegere score naar die finale dag. Ja, is natuurlijk in staat om richting die 4,96 te hebben. Dikke 4 meter zit er zeker in. En een goede eersprong, hè? En dan het, maar iets te volle risico. En zij draait je er weer in. Ja, dat zie je nou, dat vaak is pittig. wat scheefs in de wien in en dan kan je er weer iets tussen scheef zetten dus in. Het is altijd moeilijk. Ja. Nou, ze had gelukkig nog een sprong. Steert voorlopig op derde plak. Dat bedoelt ik ze in deze ronde. Ja. En omdat zij zo'n heeg klassement had, mij zij straks als Ian naar lijst en dan weet ze precies waar ze aan is. Dat is wel een voordeel. Dat is het voordeel. Brengt u bij de jongens bij Sietse Lefferts.
En Sietse Leffers staat voorlopig op plak 5. En Ja, dat is eigenlijk toch wel de grote favoriet bij deze jongenscategorie. Als tenminste Jos Nijt persoonlijk record. Maar ik denk dat Sietse ik nou net schrokken is van 1690 als beste prestatie. Dat de noosje. Dit is beter. Oh. Ja. Die gaat wel heel goed uit koers. Komt wel 4, maar buiten de sector waarschijnlijk, of net? Maar je liet er wel even zien wat er in zijn mars had. Ja. De stok gaat er groen nog in. Alleen is het nog binnen de sector of is het er krek boeten? Nou, dit wordt Dit spannend, zit erom, denk ik. Het is zeker verder toch, dan zeg je weet het zeer liep mij. Nou, de treinafstand van Riemer Sielstra, maar Ja, het moet. dan moet er wel meer worden, dat is de vraag. Uit het midden naar voor de scones gaat de sector 8 meter naar links en 8 meter naar rechts. Ja. Nou, hij had geluk. Het is er correct binnen. Centimeter 23. Zo. En dus nou mijn stip op 1. Nou, dat is heel fijn. Mijn Sanheim uit koers. Ja, heel fijn dat die sprong opmeten is. En dan maar met die maar stip op in. Maar dat zei dus iets over zijn kwaliteit. Ja. Hè, dat je haast in het gas landen. Nee, precies. En dan nog eerste stenen. Ja. Nee, dan is het een hele dikke joggetje een hele teringhand. Ja. Maar goed. Ricardo Vai, die de senior. En die zit nou volle beter in de stok. Ja, die gaat aardig rug. Hele beste sprong. Ja, komt in de buurt van die joggetje 90 zelfs. Ik een hege jongetje noteren van Ricardo Vai. En dan beginnen de senioren, ze staan gewoon een beetje in vorm te komen op die batten. Voor de duidelijkheid, dit is de eerste groep van 8 senioren. Dat betekent dat de beste 8 van Nederland straks nog komen. Nou ja, dan komen 6 maar naar de finale. Dus deze groep weet dat ze 4 matten om echt maar een kansje te maken op die finale. Ik vind het wel hoopgevend dat hij nou al aardig richting die 20 meter ging. En absoluut. dan denk ik, de besten inderdaad, of zoals het mooi Frederik, die komen nog, de beste 8. Ja, die zorg ik dat het hier in ieder geval wel 4 kind. Nou, Sanne Boustra die had zien dat haar sprong van 4,96 4 bij de eerste is ontnota bij die Famkes in haar eerste sprong. Ja, die kan hier de volgende knock-out uitdelen, want er zit een mooie opbouw in. Absoluut. En je neemt de eerste sprong mee naar de finale, dus... ja, als hij er nog wat de 15 meter giet dan... Zij is de enige goede 14. Het is al haast 15 en kan daar nog wat bij. Als je er weg goed hier, komt ze 4 net. Nee. Field. Met hem een beetje rennen, want denkt, ik heb wel 4,96 staan. Laat ik mijn krachten sparen en dan heeft ze helemaal gelijk gewoon. Hebben we daar alle deelnemers 2 keer in actie zien. Kevin melden dat bij de Famke Sanne Boustra nog altijd op 1 staat. 4,96. Tweede plak daar voorlopig voor Isabel Overbeek, 93. En het derde plak is in handen van Noah de Boer van Exmoire. Zij noteerde 65. Ricardo Vai noteerde 19 meter 73. Maar stip op 2 bij de senioren. En daar wachten we dadelijk op Sietse Bokma. Wiels we bij de jongens weer bovenop de lijst beginnen met Nicolai Lodder. We gaan nou in die het top 3 staan. Wat wij graag zeggen vanuit Friesland. Sietse Lefferts 1, Brent Molsma 2, Martijn Zuidersma 3. Dat stiert voorlopig. Dus het is de jonge man dadelijk. Toch de weekjes 12 verliezen ziet ze hard worden. Ja. Dus misschien wat, kwart en 8, je weet het net. Hij is agrariër, dus hij is wel wend met Jellerij natuurlijk dat er een 7 uur mee moet. Begrijp ik. Oh. Simon. Nou, dat is een mooie naam. Mijn Y Bokma. op zijn Friesk. Sure, hartstikke prima. Simon Bokma. Krijg in Heid ziet met een Y. En soms jouwt dat ik vleugels. Hè? Dat je dan een kerstverse zoon of dochter hebt dat je denkt van, ik ken de wereld om. En dat kerst ziet ik. En ja, jochentje 91 de beste afstand in die categorie, in die groep op dit moment. Dat kerst ziet ze toch zeker jongens, richting die 20 meter. Weer een matige insprong. Oei. Ja, en dan heeft er een wat een 4 staan. Ja, en dan met zijn 16,93 van zijn eerste sprong staat er voorlopig op 5e plak. In de wetenschap dat er nog 8 toppers achter hem aankomen. Ja, dat giet hem net worden. Dan is er van Sietse nog even werk. Ja. Maar gauw aandroeg je warm blijven en dan had hij nog 1 sprong.
En is in de seniorengroep ontnota de leidende afstand van Lucas van Eyck met 1991. Wij beginnen met bovenaan de list. Ja, de tweede ronde in die categorie bij de famkes en bij de jongens. En dat is natuurlijk nou heel belangrijk, want na deze ronde weten we wie de finalisten binnen bij de famkes en de jongens. Bij de senioren weten we dat dus absoluut nog net, want er komt daarna nog een hele groep met de nog betere deelnemers. Rutger Haastra, Nat Bronsma, Bouke de Jong, Frederik Kramer, Reinier Overbeek, Jacco de Groot, Rian Baas en Erwin Timmer-Arends. En dan hebben we het wel over de crème de la crème van het seniorenleven in Nederland. De eerste batte staat bij de famkeskleer Tessa van Vliet en bij de jongenskant staat Nicolai Lodder. Ik ben benieuwd waar van die beiden. Oh, de eerste gaat nou eerst. Tessa van Vliet. Sprong hier de Waans Jonne nog een geweldig persoonlijk record van 14,74. Daarom mocht ze echt starten op dit NK, maar ze weet dat zij nu al op vierde plek staat en haar net verbeterd is. Dus haar wedstrijd, haar NK, eindigt hier in Polsbroekerdam. En ik, Nicolai Lodder, zeggen we bij de jonkjes te wedstrijd. Nou, die had zijn top gewoon duidelijk met het Hollands kampioenschap. Die wist het te winnen met 1668. Die titel is binnen, maar Joet zit voor hem de wedstrijd erop. Chris Anker op de middelste batte had echt zijn polstok zet. Ja, hij leeft Waanzinnig hier op ditzelfde plak, Polsbroekerdam, nog 2024 Zuiderholle. Dat is zijn eerste van het hele seizoen. Dan doe je hele goede zaken natuurlijk. Waart daar maar niet een 16e op de ranglist en mocht je starten. Maar ja, hij is een keer weer sprong. Hij is een keer boeten de sector belonen en had nou dus nog één kans. Hij zou wel heel graag die 20 meter nog een keer hellen willen. Ja. Nou, dat moet dan nou gebeuren. En maar dat gebeurt net. Nota hut. Te vlug. Pakt hem net lekker bij, een beetje te leger in en dan ga je wat te rapporteren punt. Ja, het is een ingewikkeld speeltje alles bij elkaar. Maar goed, hij kan zeggen dat hij in 2024 deelnemer weer op het NK in Polsbroekerdam. Maar het blijft bij 3 sprongen voor Chris Anker en 4 boeten het podium. Inderdaad, mooi shot dit. Zo het meesken. Ik moet zeggen, Frederik, ik ben blij dat wij een schermpje hebben. Dat wij de beelden volgen die je hem thuis via de livestream hebben. Want voor u inmiddels steen ik al je meesken. Ja. Wij zitten gelijkvloers met Zandbed. Ja, er dan al je meesken vast in. Missen wij live de wedstrijd. Super een beetje zoals je ze kennen. Maar gelukkig tot de cameraman Dirk Klaver goede dingen. En kan wij het op die manier en goed volgen. En probeer die wat ik enigszins vakkundig te verslaan. Nou, en waar werkt het mij? En in deze regio leeft het vierlap en ek. De Wit vertelde er al over. Ja. Het had hier een oorsprong. Dus de bult is lekker vol. En sjocht hier dat Julian van der Wind beziek je mij bij de jongens om nog wat. Nee, die zal wat minder tevreden waarom ze op zien NK. Want ja, Trijke Wiert. Ja, daar ben je net blij van. Dat klopt. Dan hij het in elk geval net goed. Nee. Dat is helder. Isabel Overbeek. Ja, zo is het al. Nog steeds, nummer 2. En tretje 90, stegen gewoon tweede. Nog steeds. Ja. Dat is toch verrassend. Verbetert haar net. Het is nou de vraag wat dat de concurrentie. En dat biedt perspectieven. Ja, ik van een Nienke Klein Velderman, ik van een Hieke Vogel. Ja. Biedt dit echt perspectief. En ik van Oude de Boer vanzelf. Tuurlijk, die met er nou een jij die heen. Dus ja. Ja, we komen nu toch bij het punt dat we de namen die definitief dit NK verleden trokrossen kennen. Precies. Isabel Overbeek zit nog in de wachtkamer bij de famkes. Tretje 90 is voorlopig een tweede plekje, maar er komen nog 6 deelnemers. Ja. En dan wordt dat nog wel even zwitterd, denk ik. Ja, zij hebben we natuurlijk worstingen, de rest moet het nog maar van. Tretje 90 is ik zeker net een slechte afstand. Daniel Kluistra op de middelste batten. Ja, boetende sector en Wiert. Ja, maar wat dreiging, Frederik, hè? Ja, zit heel leeg. Maar nou gaat er wat hij gaat nou wel oer. Ja. Hij gaat al beter, maar komt een heel eind voor die lijnen, hè? En dan weet hij dat X-Zien NK hier eindigt. Ja.
Ja, Chris Ankernies krijgt nog 1680. Nou ja, dat is in dit geweld nog krijgt een zesde plakje. Maar die verdwijnt dus ook het klassement straks. Precies. Maar Jelle de Ruiter is de enige Hollandse jongen die nog onspraakmeidje kent op mogelijk een finale. Ja. En dan maakt hij dus 1630 van Martijn Sudersma. Nou, dat zou op zich er wel in zitten kennen bij deze Jelle de Ruiter. Oeh, en een vreemde dribbel. En nu ziet het er op zich wel goed uit. Ja, dat gaat. Ja, nou, is wel tevreden. Voesje. En ik ben benijd, want ja, die eerste afstand is Santje 23. Ja, dat is het net. Maar ja, hoeveel is het minder? Ja, precies. Zo. Ilse Klein, nee, Nienke Kleinvendelen, mag ik zeggen. Ja, hier wel even wat tijd te klimmen, maar... Ai. Ja, dan is Verhard de wedstrijd ook hoor. Want die 1249 van de eerste keer, nou, dat wie het 8e plak. Ik denk net dat er volle bij komt. Als er al wat bij komt. Klopt, dat is, nee, dat is te min. Dus, Maar die kunnen nog volgend jaar nog een jaartje bij de meisjes. Dus wie weet wordt het volgend jaar haar jaar. Nee, de wedstrijd is inmiddels een oerlijke dwaande. En het is, ik vind het echt wel indrukwekkend. De stromen nog steeds echt meest binnen. Jelle de Ruiter 1620. En dat betekent dat Martijn Sudersma maar die 1630 nog steeds strijden leidt. Ja. Dat men alle drie Hollandse deelnemers in de jongenscategorie nou uitskekelen. En krijgen we nog 4 Friese jongens die hun nog verbeteren kennen. En sowieso 3 finalisten en 3 medailles voor Friesland in deze categorie. Ja, ik hoef mijn schoenen net op tieten dat ik bij deze definitief, nou daar ben ik blij om. Die laat zwieren van maar. Je moet zelf nog even niet vechten welke kleur het wordt, maar ja, de medailles zijn in deze categorie verdeeld. Nou, Daniel Kluistera toch nog Santje 88. Nies krijgt bij de senioren voorlopig een 5e positie. Ja, Sander van Vliet krijgt ik een hoop dreiging. Kwam tot het jongetje 04, maar best wel 4 uit koers. Dat je denkt, een blikse kaartjes, als zo'n man goed teruggiet, springt er ook de 20 meter. Maar ja, doe dat eerst maar weer eens. Maar dat er liepen kan, dat joeg het duidelijk om. Het hem goed te pakken, liet zijn klimslagjes. Nee. En dan bloedt zijn beste prestatie, jongetje 04. En daarmee dat er de concurrentie net zeer. Nee. In deze groep het tweede plak al. En er komen nog 8 kanonnen achter hem aan. Dus, ja, normaal sprutsen is dat te licht. Die kan als een noffelijk plakje op het tribune zitten. Als er nog ruimte is, want het rent aardig vol. Ja, je zoekt direct deze. Het wordt een steenplakken waarschijnlijk. Ja. Nou, dat is mooi. De sport leeft hier dus. Krijkers in Friesland is de regio Utrecht een plak met brodelet wordt. Riemer Silstra. Riemer Silstra. En die... Komt een hele eind, die komt een hele eind. Die kan wel eens over die 1630 van Martijn Sudersma heen wijzen. Dat mij net verbazen. En dan docht Riemer Silstra toch goede zaken verlopen. Zeker weten. Dan moet je Martijn Sudersma toch wel even ontwerk zetten. Eerst gaan we naar Reinder Haastra. Hier is correct al 16 zien. Maar ja, dat is intussen het 4e plak, maar daar gaat hij nou in, hè? Ja, klopt. Daar zullen we Esther Wesselink bij de Famkes. Die gaat uit koers. En dat betekent dat ik daar eigenlijk al redelijk duidelijk begint te worden wat er in de finale komen. Nienke Kleinvelderman is krijgt 13 Jochen. Nou, dat betekent dat ze nou samen staat. Maar een Hieke Vogel had nog wel degelijk kans om daar straks mee naar de boer en Sanne Boustra mee te gaan. Ja. En Isabel Overbeek staat daar natuurlijk nog keurig te worden. Klopt. Nou, Lucas van Eyck, ja, de man die de 4e sprong ontnota Joert maken, 1991. Ja, dat is netjes. Ja, die maakt toch een beetje hoop houden op mogelijke top 6 notering. Op herhaling kan richting een 20 meter. Want je zei al, beste zoekprestatie even oppeppen. Voor Lucas van Eyck. Ja, als je PR van 2096, dan ga je het dus wel inbouwen. Ken er ik nog wat bij, absoluut.
En dan ben we heel benieuwd. Had hij er nog iets bovenop zetten kan. Je hebt trouwens ook mooi met deze beelden, dat shirtje van hem, hoe het waait. Ja. En dan komt die wind dus van zien. Dat jou denk ik wel bij de meesten toe gewoon dat de omstandigheden lastig binnen. Die hebben zwart zich wel eens even in die 2,5 minuut dat het vlaagje wat voorbij is. De kaasboer uit de Vlist, kan die het nog een keer? Oei, ja. Draait. Ja, en dat is vaak een veegteken. Hij viel het al, dit wordt hem net meer. Nee, hij zit in de wachtkamer. Is nog steeds koprenner. 91. Ja. Maar Matt nou afwachtje wat de rest nog naar hem docht. Riemer Zielstra wel degelijk in de jongensgroep naar het derde plak opschoot. Ja. 16,57 en daarmee wipt hij op dit moment Martijn Sudersma eruit. Die leidt nou vierde. Dat is toch enigszins verrassend. Ja. Dat is knap van Riemer Zielstra. Ja, maar die weet ook dat Reinder Haanstra nog komt en Martijn Sudersma. En die horen beiden staan al boven hem. Precies. Dus ja, voor Riemer is het nog echt spannend. Ja, dat is even spannend. Maar hij kan heel tevreden wezen met die 16,50. Hij springt een knappe wedstrijd. Dat is, mooi opbouwd. Ja, en ja. dan moet er twee knapen met Michel. Het jongere broertje van Michiel. Ja. De regerend Nederlands juniorenkampioen. Dus ja, daar zit wel wat gain in die familie. Ja, dat klopt. We zeggen hier Hieke Vogel. Ik zei het. 3,64 meter. Dat is op dit moment de drompel. Dan zullen ze nou aan de boer weer aan het werk zetten. Zit nou op dit stuit 8e, dus kan alleen nog maar beter. Ja. En had het wel in een bouten, ja? Het moet even slaggie. Kwam het eerste 2 sprongen net helemaal uit. Van mijn naam. Liet dribbeltje. Ja, en die liet zijn dribbel in die jongen in. Die nekt haar nou. Want ze had gewoon te min power. En ja. Dan is het een teleurstellende missie waarschijnlijk voor Hieke Vogel. Hier hadden we wat meer van verwachten. En dat betekent dat het ook heel spannend wordt dadelijk voor Noah de Boer. Want die leidt nou nog derde in deze categorie. Maar die weet dat Gemma van Oosterom, de kopvrouw van Holland, dadelijk nog springt. Wat kan Anne Galema? Zit knap in de wedstrijd. 19-01, 18 Santje. Ja. Nou, als er nog wat stadiger rondgaan kan, dan mag die 20 meter een keer kennen, zo zeggen. Ja, dat zou heerlijk wezen. Hè? Dat is even lekker deze eerste groep senioren, daar staat de kopman van Wust. Dat is aardig goed, dacht ik. Ja, weet wat het is om Nederlands kampioen te worden? Die het al 2 keer maar een PR. Dan zal het PR er denk ik net in zitten. En dan met... Maar ja, dit ziet er wel heel goed uit, hè? Dit ziet er fantastisch uit. Ja, lekker jongen. En hij gaat er hoe heen. De eerste 20 meter is een feit. Ja. En hij docht het beste van het hele seizoen op het NK. Ja. Goh, dat is geen tafel mee, hè? Nee, dit is een absolute klasse gewoon. Piek op het moment dat het. En hij eigent nou net eens. Super tevreden. Hij weet dat die oren jongens nog een meter verder kennen. Ja. En dat is ik zo. Maar het is in ieder geval zijn beste van dit seizoen. Maar je wil eerst naar de finale. En met 20 meter. Kies die ober. Ja, die ober ken ik. Die komt van het Heidenschip. Mr. Bean. Mr. Bean. Prachtig. Nee, mooie sprongen, Ornegalen. Maar prima ja. dingen. Pet joh, hè. Want nou. 20.06 had ik de commentator zitten. Maar ik weet net zeker dat wij dat al... Martijn Sudersma. En dan is dit een verrassing, want de nummer 2 van het FK, maar dat PR van Jontje zien, wordt hier uit de finale wipt. Ja, 20 meter 28 kunnen we noteren voor Anne Galema. Ja, 4 wij zijn beste van dit seizoen. Ja. Nou, en dan maken ze misschien toch al een liedskoorske op. 20 meter 28. Voor Ornegama, eerste. En dan flikt er het toch maar even op het moment dat het maakt. En eerlijk is eerlijk, dat is knap. Een kwaliteit. Ja, absoluut, Frederik. Knap. Nee, het is een hele goede wedstrijd eigenlijk bij die eerste groep senioren. Daar bekeert niks om. Gemma van Oostrom, Frederik zei het al. Nou is het erop of eronder. Want oors krijgen we der ik... Noah de Boer, Essa de Boustra, beide in die finale. Dat zou dan wel heel fijn wezen voor Friesland. Maar Gemma van Oostrom, als er een keer het Nederlands kampioen bij die Famkes, zal er alles ontwan om haar in ieder geval in die top 3 te hebben. En dan moet ze dus eerst door die trekje 64 van Noah de Boer. Die dan nog wel een poging krijgt. Oeh. En die mag ervan werken, en het is te min. Ja. Oh, en dan is hier toch een daverende verrassing te noteren. Zeker. Want deze titel is die wordt in ieder geval net prolongeerd. Sterker nog, zij komt net eens in de top
Seis. Ja, ze is zesde, ze bloedt zesde. Ja, nee, het is een hele teleurstellende midgie op een of andere manier. Het Hollands kampioenschap 2 weken verliezen. Wie is er ik net? Misschien toch een beetje de druk. Zit je dan nou ja, dat je dan het hele seizoen eigenlijk alles winnen. Ja. Zandje kan winnen van de 22. Ja, nee, ja, dus het is wel heel erg. Dan piekt hij dus op het verkeerde moment, zoals ze kennen. Ja. Spietig voor haar. Maar het betekent dat Noah de Boer en Sanne Boustra wist binnen van de finale. Alleen ze kennen nog even niet van welk plak het wordt. Ja. Noah de Boer staat nu nog tredje 64. Middelste kansje bij Wouter van Midden. Het hij een antwoord op Arne Galema. Hij komt er wat leeg in en hij gaat vies te snel hoor. Dus dat betekent dat Wouter van Midden het van Midden net helemaal het. Staat achtste in deze groep van 8. Ja, dus dat is zacht uitdrukt. Nee. Nou, hij kan altijd zeggen dat een keer een Nederlands kampioen West is. Maar ja, dat is, was al zeiden, een periode. Ja. Ja, hier staat Brent Monsma. Zegt dat zijn concurrent Sietse Lefferts over de centimeter gang. En zal dus zelf graag over die 18 wollen. Of misschien nog wel verder. Ken dat ik, maar ken dat Joert. Brent Monsma. Lange slagen. Ja, zit vol de beter in de stok. Jij zit vol de beter in de stok. Neemt de leidende positie, jongens. Ja, ja. En die strieden er het hele hier al in. Het is een prachtige categorie om te volgen. Want het zijn monsterachtige klimmers. Alle treien. Ja, sterk jongens. 5 kan ik eigenlijk wel zeggen. Een hele mooie groep om te volgen. Precies. Maar Brent is wel een jongen die er stiet altijd mat. En dat naar San. Ja, strieën met een tarrieding met die enkelblessure. Jelwijs instroomt en hij is alleen nog maar beter. En hij zei ik van ja, elke wedstrijd die springen maar is een cadeautje. Ja, dan is er lekker relaxed in. Hij komt en er altijd heel relaxed toe. Zo van, nou ja, ik ben hier toen je lekker veel hebt met een shubbertbol. Als dat ik echt zo is, Santje 93. We gaan al richting de 18 meter bij de jongens. Maar hij dus, nou, de nieuwe leider. Alleen nog Sietse Levert mij nog. Maar die beiden gaan Savis aan mij en die worden dan omgevuld met Riemer Zielstra met die 1650. Ja, dan krijgen we daar een mooie Friese finale. Bij de Famkes, Noah de Boer. Ja. Ken die gaan nog verbeteren, Noah de Boer. Ja, dit ziet er goed uit, dit ziet er goed uit. Ik denk dat ze verder is, beduidend verder. Richting die lijn, die leidt op 14 meter. Ja. Dan komt ja, en ze maat oertredje 90, dus dat zal erom spannen. Het zal erom spannen van de tweede positie. Ze weet dat ze al in de finale zit. Heel euforisch jucht ze net. Dat komt dat de sprong misschien net helemaal vlekkeloos weer. Nou ja, ze doen wat te rap en dan weet je in de finale de polstak kennen wat verder. Ja. Ik vind dat ze goed in de wedstrijd zit, dus die is nog net uitschakelen. Ben benieuwd. Ricardo Fai. Ja. Jochentje 73, dan doe je het net treden, heel hè? slecht. Voorlopig. Ja, ken ik over de 20 meter. Sterker nog, Nijsan hier verbeterde er dit hier dat naar 2050. Ja. Maar komt er wat bij? Nee. Net in deze sprong. En dus zit Ricardo met zijn derde plak voorlopig stilletjes te hopen dat die tweede groep van 8 misschien wat minder dij had. En dan kent soms maar. Nou ja, dat weer vorig hier het geval, Frederik. Ja, dat is heel absurd. Toen de voorronde prestaties, Jochentje 49, Jochentje 64, Jochentje 76, Jochentje 92, Jochentje 94 en Frederik Kramer die toen de beste voorronde prestatie met 20. Sietse Lefferts. Ik ga even naar Sietse Lefferts. Terecht. Nee, die verbetert hem net, maar gaat wel als nummer 2 mee naar de finale. Hier nou de pols wordt de 4. Ja, en daar is het rechtpunt echt duidelijk. Die Santje 93 is voorlopig de eerste jongensafstand. Brent Monsma, nummer 2 Sietse Lefferts, Santje 23. Toen leider Hast in gas. Ja. En het redden is daar Riemer Zielstra van eerst hem. 3 Frieske jongens gaan straks terug naar die finale. Mooi. Ja, en bij de Famkes wachten we dadelijk op Sanne Boustra. Weet al dat ze als nummer 1 straks naar de finale mee, die 1496. Ja, je eerste afstand die je del zet, dan neem je mee. Precies. Dus dit is een lekkere bonussprong om te zien of dat Gotchi nog wat groter kent naar de nummer 2. Ja. Nou de Boer toch naar het tweede plakje klom. Precies, 4 centimeter. 94. Ja. Nou, dat zijn 4 belangrijke centimetertjes. Zeker weten. Daarmee
klimt zij oer Isabel Overbeek heen. Ja, die mag het straks uitvechten daar, die draaien. Ja, nou, mooie finale. Ja, absoluut. Sterke deelnemers. En Sietse Bokma, die mij dadelijk op de middelste batten nog beziekje om misschien in het kielzog van Arne Galema, zijn ploegmaat van het Heidenskip, om daar in mei te gaan. Want ja, Sietse Bokma kan natuurlijk makkelijk die 20 meter zo normaal sprutsen. Ik denk dat eerst Sanne Boustra gaat, maar even zien. Ja, even spannend. Ja, Sanne Boustra. Staat al eerste, maar ken er nog wat bij? Sanne Boustra. Nee. Viel dat het er net in zit, Littermaker in. Maar gaat als nummer 1 bij de Famkesgroep terug naar de finale. Ja, en vind je zoals 90, hij stiet sterk, Frederik. Ja. Sietse Bokma. Ja, stiet no zonde, maar die 1693, nou ja. Daarvoor komt er in het. Die hebt ik een beetje in hem zelf, denk ik wel eens op kampioenschap. Want ik zou het hem zou gunnen. Hij heeft een lekkere finale plakje. Wat leger in en dan kun je er net op een puntje, hè? Nee. Spietig. Nee, in deze categorie. De eerste groep van 8 senioren zitten 12 Friezen. 1 daarvan staat op de eerste plak. 2028 Arne Galema. En die andere Fries, Sietse Bokma, die kennen hem omstroepen. Precies. Want die eindigt in deze groep al als zonde en is klaar. Dat betekent dat we op 3 kansen nieuwe deelnemers krijgen. Op de vierde batte dadelijk de topklasse vrouwen. 3 Friese deelnemers, 5 Hollanders. Dat is dat alles te krijgen bij het klassement. Hoe hoger je staat in het klassement, hoe meer had je meiden aan kennen. Dus bij de senioren krijgen we de top 8. En daar hebben we 4 Friesen. Die komen achter elkaar. En vervolgens 4 Hollanders. Want dat zijn de 4 besten van Nederland op dit stuit. Dus daar moet wel een beetje wonderachtige dingen gebeuren. Wil Friesland daar zich mengen in het geweld. Kinsama. En we gaan natuurlijk de junioren. Ook daar 5 Hollanders en 3 Friesen. Had ik te krijgen met blessures in Friesland. Want Timo van der Knaap stier namelijk bij die beste 4. Jammer, ja. Maar Bruts, na het FK Sinoos, mij 6 weken net springen. Nee. En zit nou dus misschien wel voor de livestream te zien. Betterskip. Spietig jongen, want hier is je best past in dit veld. Maar daar profiteert Harmen Boogaard van. Die nou in actie komt. Dat is de regerend jongenskampioen. Nou eerste Iers junior. Mooi klimmerke. Mij dus toch nog via de achterdoor roeken ons zijn eerste NK bij de junioren. Maar begint mij een wierpak. En vorig jaar natuurlijk Nederlands kampioen, bij de jongens. Femke Rispens. Ja, wat kan Femke? Dat is natuurlijk de vraag. Hier van de Frieske kanon. Begint in elk geval oer de 14 meter. Maar weer redelijk safe, hè, dit sprankje. Ja, dit weer echt even de boel hier uittaasten. En dan straks maar even zien dat er wat meer in zit. Ben ik wat oren als dat we wend binnen in Friesland. Je staat hier nou toch wel boven de oorlmeter, misschien wel 12 meter boven het gas. Dat is toch inderdaad. Op een smel plankier en dat viel eerst heel nuwer. Ja, het is oorslepen. En daar moet je toch even onwennen. Nou, deze man is daar onwend, want dit is Rutger Haanstra. En die is hier best te trainen. Ja, dat is eerste Iers senior. Gang wel lekker, zei dat toen, Dionne. Ja, toen weer het bien stil. Ja, even nog eens qua omstandigheden. Ja, Rutger is natuurlijk wel een knaap. Die krijgt de oren senioren van Friesland in deze categorie. Die zou bij die beste size rappen kennen. Ja. Een 20 meter, een hele hege jochentje. Dat heb je nodig waarschijnlijk. Oei, nee. Geef je het pak. Dat moet duidelijk wezen. Nog niet. Dat is even de Femke Rispens toch bij de vrouwen de eerste 14 meter voort. 14:29. Dus dat is eigenlijk net eens aan mijn begin in de vrouwensgroep. Absoluut net. Harmen Boogaard dus wiert sprong en ik Rutger Haanstra bij de topklasse senioren een wiertpak. En dat brengt dus bij de categorie junioren bij Ruben van Eyck. Ik een jongen met een persoonlijk record van 1984.
Ja, als dat je goed noteert, dan maken ze in ieder geval kans op een finale plak. Al denk ik dat er meer nodig is, hè? Want je zit er een gigantische kanon in deze groep. En uiteindelijk, kijk, in deze categorie, ik ga maar treien naar die finale. Ja. Tuurlijk van de 8, dat ik goed dat ze treien van de 8, maar nou, het werd dringen geblazen, dat moet duidelijk wezen. Rustig begin van Ruben van Eyck. Geen afstand om Skof nog te praten. Nee. Het is sowieso hopen op vuurwerk, als dat dan komt van de junioren of de senioren of de vrouwen. Maar het volle publiek. Je krijgt toch een fantastische kans als Lieppers en Liepsters om deze sport fantastisch te promoten. Ja, Inger Haanstra bij de vrouwen had een heel skof dit seizoen in die Frieske Leiderstrui liept. Ja. Liept een PR van 16.06, wat eerst door de 16 meter. Maar ja, zeg toen vervolgens Femke Rispers en Sigrid Bokma ook over de 16 meter. Dan rekken toen op het laatste moment die Frieske trui kwijt onder Sigrid Bokma. Maar ja, als je 16 meter springen kent bij de vrouwen, dan wordt het serieus. Dan komt het podium in zicht. Ja, zo is het, Frederik. Zij is nog jong. Ik licht. En licht. Is Hewitt misschien net meteen een voordeel met de wien. Maar goed, we hebben net het minste wien. Nou, begint wel een mooie stijl. Een mooie, begint voorzichtig nog voor die 14 meterlijn. Het zal een hege 13 meter wezen. Ja. Rustig begin voor Inger Haanstra. Nart Bronsma, ja. Ja, nee. Die weet ook wat het is om Nederlands kampioen te worden. Ja, blikse kaartjes. Hij is het 2 keer won als junior en een keer als senior. In het Heidenskip. Toen zie je er eigenlijk net in de finale. Waar de finale maar 6 man hebt. Waar hij daar hekken als nummer 6 en vervolgens won hij. Precies, 2014. Ja, in het wat Heidenskip. doet Nart? Ja, die gaat toch wat te vier uit koers. Vinden we niet naar Rugs. Zelf echt net. Direct toch had dat dit hier zijn Frieske titel nog een keer realiseren. Nee. Maar weer wel de verrassing, hè? Ja. 20-0-0. Dochter als geruste fan. Ja. En dat je naar 4 springen of net zo 4 springen, dat maakt de dochter net uit. De vrouw op een voorste rang. Nou, dan weet je wat je hendel jeppen. Precies. Nee, Nart die is toch de laatste weken van het seizoen eindelijk weer een beetje in de vorm die we vroeger van hem konden. Het trekt weer plezier in, dat straalt er uit en dat is natuurlijk ook belangrijk. En Wisse Broekstra, de coach Bart Helmholt. Training ging net geweldig, toen ze die jongens zeiden. Nee. Het vaak wat een dribbel in die oren in, die moet er eigenlijk wat uit. Dan won de man die ooit het Nederlandse jongensrecord sprong op een NK in Burgum, 2022. Stiert nog steeds. Het stiert nog steeds en dit shutter. Oei. Maar klimmen goed uit. Maar dan gaat die polstak weer de verkeerde kant op. Ja, leert de letter ook het Friesk junior record in Burgum, 2091. Dus dat is intussen dit hier al een paar keer verpulveren. Ja. Hij kende Ricky niet gestegen. Dat is mijn wisse. Ja. Ondanks dat hij dit hier in één wedstrijd wonnen heeft bij de junioren, streept hem ik nooit voort. En dat is ook wel weer de klasse van Wisse Broekstra. Dat je altijd wel rekening mee moet houden. We gaan naar het Bronsma hand en dan zien we Bouke de Jong. We lezen een prachtig artikel van Bouke in de Lauwerte kranten. Pak eerst even de vrouwliesbatten. Ja. Susanne Mulder. Ja, die had ik wel eens een titel gewonnen, dacht ik. Susanne Mulder. Zeker. Zij had... Die is een keer Nederlands kampioen geweest. Ja, precies. Bij de Famkes, dacht ik, hè? Nou, een keer bij de jeugd. Ja, dat... En ze is wel Hollands kampioen geweest, maar nog geen Nederlands. Ik heb nog melden dat Nart Bronsma is correct 16,90 meter noteerde. Dat is in deze groep het eerste plak, maar overal maar we rekening houden. Maar de nummer 4 in groep A, dat is Santje 88. Eerst zullen we... Bouke de Jong, ja, die moeten we eerst even pakken, want Bouke die won de NOM met 20 meter 90. Begint nou ik heel aardig. Heel aardig. Tuurlijk, hij gaat wat erop naar de andere kant. Maar was de sprong weer verzaaid. Straks de stok wat verder. En we bouwen dit mooi terug. Dit is een lekkere sprong om uit te beginnen. Prima die in Bouke de Jong. Van Parregeer dus. Nou, laten we de drompel de Fort maar even bijpakken. Op dit stuit is de 5e senioren afstand. Santje 88.
Dus je moet in elk geval al richting de 18 meter om top 6 te komen. Oh nee, top 6 maar. Ja, Santje 63 is dat. Ja, ja. Nou ja, dat is van nou. Ik denk dat de net trouwens met deze sprong wel heel aardig in de buurt komt. Die Santje 63. Laten we net vergeten dat daar niet krijgt Susanne Mulder daar gewoon de leiding neemt bij de vrouwen. Want de eerste 15 meter notering in die groep, 15.03, valt me niks af. Ik zo krijg ik zeg het er net voor doen, maar... nee, dat is dan wel... het is toch... een stukje kwaliteit van Susanne Mulder inderdaad. Dan had ze de stok waarschijnlijk vrij vierste, hè? Ja. Wisse Broekstra noteerde geen aanstaan, boeten de sector. En Bouke de Jong, ja, 18-52 toch nog. Ja, precies. Dan staat hij nou in elk geval in de top 3, denk ik zelfs. Fjouwer. Hij is vierde, geloof ik. Ja, hier zien we Harmen Timmer-Arends. Het broerke van Erwin Timmer-Arends, die Dekselse senior. En ik heb een hele lange stok. Ja, ik ben klimmers, hè? Ik ben echte klimmers. Maar dan moet je wat tijd hebben dat hij er op dit stuit nog net. Dus begint mooi een sprong die er straks natuurlijk uitbouwen wil. Dat moet duidelijk wezen. En dan attentie bij de vrouwen voor Fabienne Overbeek. Want ja, die is al 2 keer Nederlands kampioen geweest. Ja. Komt hier uit Polsbroekerdam, van de club in elk geval. Het zusje van Reinier, de meervoudig kampioen bij de jongens junioren en nou senior. Ja, dit is echt een kandidaat voor de titel, Joert. Absoluut. Vorig hier heel verrassend in Drielst. Ja, en begeert lekker, hè? Die begeert keurig. Ja, rond. Ja. Ja, die gaat ik hoor die 15 meter, denk ik. Ja, dat is wel heel fijn als het zo begint. Dan wist eigenlijk al van nou, top 3, dat zo best te scannen met deze sprong. En dan kan je straks lekker uitbouwen. Een Frieske troef, want dit is de kopman van Friesland, maar even zeggen. Ja. Dit hier een nijpersoonlijk record van 21-39. Wat kan Freek Kramer hier? Ja, die had hem echt goed staan, hè? Die had hem prima staan. En die gaat echt richting een hege jongetje, of misschien al een liedje 20. Ja. Nou, even naar Heid Kronius, die is weer hoofd TC namens Friesland. Nou, begin is aardig, denk ik. Absoluut, absoluut. Ja, dus voor Frederik ik heel lekker. Dus die eerst maar lekker een beetje in die top 6 nestels. Zodat het wist, ik kan gewoon rustig erop houden. Dat je net een hele beetje mee bezig bent van kom ik voor de beste 6, dat is vervelend. Melden we nog even dat Fabienne Overbeek bij de vrouwen in die de leiding oorneemt van Susanne Mulder. 15-35 is op dit moment de vierste afstand bij de vrouwen. En dan begint het er al aardig op te likje. Dat is netjes, ja. Natuurlijk hebben we er eigenlijk vanuit dat we van de titel hoe de 16 meter moeten. Maar 15-24 is zeker net slecht. Freek Kramer, nieuwtje 68. Netjes. Dat is een keurig begin. En daarmee staat hij voorlopig te worden. Ja, en treden overal, denk ik. Ja, we hebben natuurlijk 20, 28 en jongetje 91 en dan komt de jongetje 68. En hier gaat een van de Hollandse troeven, Mark van der Horst, te wetter voorlopig. Ik geloof dat hij in het verleden ook al als Nederlands kampioen geweest is. Ja, voor mij bij de jongens. Het is wel een beetje een stuntman. Het is vaak alles of niks bij je, maar altijd dan ik goed gaat. Ja, hij is de nummer 12 van Holland. Ja, nee, absoluut. En dit is de nummer 1 van Friesland, Sigrid Bokma. En die is dwaande met een heel sterk seizoen, hè? Vooral die slotfase. Ja. Al een keer over de 16 meter. Friese titel in de boeze. En wat ken ze hier? Ik wil vaak op een NK of een FK. Dat is natuurlijk een hele fijne gedachte. Zij had nog altijd het NK-record. Ja, zeker. Santje 08 in Burgum. Ze vierden er nog nooit sprong op een NK. Klopt. Daar waren ze toen dus kampioen mee. Ja. En ik denk dat zij hier met een degelijke sprong begint. 2020. Ja. Of een Evelien, maar toch. Ik het corona-tijdperk. Ja. Dan het fenomeen van de jongens en de junioren van Nederland. Reinier Overbeek, nog altijd houder van het Nederlands juniorenrecord. Maar nu is hij senior en hij zorgt het eigenlijk altijd voor spektakel. En die komt er direct heen, hè? Prachtig, prachtig, ja.
Verder als die 2028, dit gaat al richting, nou, wat zou het zijn, 20 heel al? 20 heel, ja. Nee, je hebt het natuurlijk ook heel verrassend, Sander Rineke, de kampioen van de Poolse Boen Holland, hè, het Hollands kampioenschap. Ja, hij moest maar 1 man voorin letten. Junior Hidde van Dam. Ja, die wie wel verder als hem dat klopt. Hier in Friesland was dan hier Hidde van Dam de zilveren pols aan, bij deze spreken. Maar Renier pakte dus wel zijn eerste Hollandse kampioenschap als senior. Ja. En let je even zien dat ze met hem niet rekening houden kennen. Ja, dat wil je nu zitten, dat moet duidelijk wezen. Laten we hopen dat ze ook met deze man rekening houden, Matten. Michiel Zielstra stiert schuin gedrukt. Dat betekent dat hij de regerend Nederlands kampioen is, maar ook de regerend Fries kampioen bij de junioren. Ja, dit is een van de 2 grote Frieske troeven. Ja. Tegen met Germ Terpstra. Wat ken Michiel Zielstra? En hij weet natuurlijk de Friese titel, die hekkel in de pocket. Dat is een lekkere gedachte. Maar ken er ik zijn Nederlandse titel met prologeren. Nou, maar deze sprong duidelijk net. Je hebt wat een rap hoer. Ja. Ze hebben net in de eerste ronde een hele matige wedstrijd. Überhaupt maar 2 geldige afstanden op papier op dit site. Hebben we dan die van Michiel de tredden. Maar ja, dat ben natuurlijk nog net de afstand waar we op zitten te wachten zien. Nee. Ik heb nog melden dat Renier Overbeek 2043 noteerde. Oh, ja. Dat is de vierste afstand tot nota. En dat Sigrid Bokman nog kwam tot 1484. En dat is op dit stuit het derde plak bij de vrouwen. Ja. Maar ja, daar komen de beste niks naar, hè? Ja. Demi Grootherde, Jorine Baas en Tessa Kramer. Treien. Hier hebben we Demi Grootherde. Heb ik persoonlijk een beetje tipt. En om deze reden zoek ik deze, maar ze niet. Heel dreigend. Ja, heel dreigend. Sprong je de zouden waar zit hij ons? Zegtje 24. 2 weken verlien, zegtje 57. Maar op dit moment helemaal in rugs. En daar is het dus voor de concurrentie maar een 6 raus hebben zezen. Ja, maar Giel Zielstra dan niet krijgt, ja, die gang nog vierste raap hoe, maar toch, de vierste nota, Santje 22. Ja. Nou, dat is voor een eerste sprong op een NK bij die junioren helemaal net saai, hè? Nee. Zo'n Nederlandse titels, Jacco de Groot. Ja. Bij de junioren 2003, 2005, 2006, bij de senioren 2010, 2015 en 2017. En 2022. En Musterchen, hij probeert het. En hij redt het. Haha! Wol heel scheef, maar toch heel vier. Maar dit kennen hè? Dit kennen dus geen hoor. Jongen. De acrobaat, de circusartiest, zei ik wel eens. Jochem van de Cieli hebben die geen kop koeververeniging, hè? Ja. En hij denkt, toch nog even zien dat ik een moedere punt scheuren kan. En ik nog redelijk rust sturen kan, hoewel er aardig naar links wiekt. Maar ja, dit wordt zeker een top 6 notering, denk ik. En dat is gewoon in de finale. Al 38 jaar, heel het wordt net 40. Ja, nee. En nog zo'n geverskriet. Precies. Hoewel er was uit het herstel, en dat is logisch, het duurt alweer wat langer, het doet wat zeer uit de tijd, maar ja. Het speeltje is te leuk. Hij liet ook eens wat wedstrijdjes rennen in het seizoen. Ja, hij doet het wat gedoseerd. Even attentie voor de man die het nou op een score staat. Hidde van Dam bij de junioren, het Giele leiderstenu. Hij eindigt in het klassement op 12 centimeter achter Germ Terpstra. En beide hadden hier dat Nederlands recordswest, dus van Germ is het nog steeds. Ja. Sprong voor het eerst over de 21 meter dit hier, 21.01. Ja. En hij springt eigenlijk alle wedstrijden makkelijk over die 20 heel heen. Ja. Lange vent. Let maar eens op het klim. Het ziet er bij hem zo makkelijk uit. En dan gaat er wij, hè. Dit is gewoon standaard. Hij gaat wat te rap, maar wel heel vier. Ja. En nog lang net in de top. Nee, we zijn los met de junioren. Het gemak bij mij. Dit is echt een titelkandidaat hier in de juniorencategorie. Ja, 100%. Hij weet ik alles, hè? Ja, twijfeling. Ja. Dus we zorgen dat Jorine Baas hier te vlug naar de andere kant gaat bij de vrouwen. De INI beste van Nederland qua klassement. Daar hebben wij zoals INI lijst. En dan krijgen we alleen nog Tessa Kramer. Ja. Nog een Hollandse, maar we weten dat ze uit Heidenskip komt. Ursula Diek in het Heidenskip. Dus als ze wint, dan is het Friese tintje behoorlijk grut. Precies. Maar goed.
Ja, Hidde van Dam. Hij begint heel makkelijk. 44 in die juniorencategorie. En hier nog een heel eind stok oer. Dus daar zullen we haast meer van zien. Het lieke een trainingssprong. Ja, het gemak hè? Ja. Maar het is standaard. Hij springt zo makkelijk over die 20 meter zitten. Ja, en dit is extra fenomeen uit Gouda. Rian Baas. Ja. Ik hij al diverse Nederlandse titels. We herinneren je dus die ene in Burgum. Om die 1 centimeter verder als Isbrand Galema. Precies, pindelijk. 21 10 om 21 9. Ja, dat weer wel Rian Baas. Die hem toen pakte. En hij springt hier een thuiswedstrijd. Ja, en dat is altijd lekker. Hij had maar ook één ding de smoor in. Hij hier eigenlijk in dat gele shirt springen wilt. Ja, dat is heel hier er waas die nog om. Precies. Maar toen kwam er nog een Erwin Timmeraars achter hem aan. En die sprong hier 21,68. Ja. Ja, en die had nog die gele trui. Die komt dus nog. En daarom ben deze beide man de grote favorieten voor goud bij de senioren. Maar deze man in het Frieske tenue is dat misschien wel bij de junioren. Ja, we zijn heel benieuwd wat Gerrit Terpstra natuurlijk kent. Had zijn PR opschroeven naar 21,31 dit hier. Ja. Is ik het Frieske record, maar nog steeds zo'n centimeter achter het Nederlandse record van Overbeek. Ja, maar wel een Nederlands klassementsrecord. Dat noemen we wel over in Overbeek. Maar een gemiddelde zo'n beste afstand van 20,66. Ja. Maar ik moet zeggen, die laatste weken, die 20 meter vallen net zo makkelijk meer. Nee, je sketch het er dan te betiet piekt, dat weet je nooit. Of hij had wat les gehad, ik weet het net. Nee, hij sprong natuurlijk die 21 meter in 30, 3 augustus. En dan hebben we in het Heidenskip. Daarna wordt het ietsjes minder. Maar een fantastisch seizoen, dat sowieso. Maar er moet eigenlijk ik een lekkere titel bij. En de NFM won natuurlijk, die had er al. Oei, nee, had de stok te 4. Ja. Nee, direct al. Ze wilde graag in de eerste ronde Taslaan wol. Dat doet ik vaak. Nou, maar even nou wacht zie. De stok moet wat dichterbij, dat moet duidelijk wezen. Even te gretig. Ik heb nog melden dat Jacco de Groot niet krijgt de trede 20 meter noteerde, 2026, dat is 12 centimeter minder dan Anne Galema. Ja, dat kan belangrijk wezen. Nog. Maar goed, dit is zijn eerste sprong pas. Precies. Maar de 20 meters beginnen te vallen. Ja, het wordt een mooie wedstrijd. En dan krijgen we nog bij de vrouwje Tessa Kramer. Bij de senioren Erwin Timmeraars, de regerend Nederlands kampioen, dat watervlienier in Driels. En bij de junioren beginnen we dadelijk weer bovenaan in het richtje. En daar kunnen we melden dat Hidde van Dam daar voorlopig de nummer 1 is voor Michiel Sielstra en voor Harmen Timmeraars. Ja. Nou, Erwin Timmeraars, ja, die had je mensen die jongen een fantastische jongen beleefd. Vorig jaar, toen moest het 4 voet komen. Hè? Toen kwam er pas in zijn allerlaatste poging, pakte de Nederlandse titel. 4e sprong, maar echt dat weer oer de 21 Ja, nee. Ja. Absoluut. En we staan dit hier. Het staat op een zeldzaam listje, want het is de enige naast Aart de Wit en Rimmer Abma dit in alle categorieën Nederlands kampioenbest is. Dat is inderdaad heel bijzonder. Oh, en dan komt er alweer een mooie. Dit werd heel makkelijk. Oh, lekker. Ja. Dit gaat alweer richting die 20 heel heeg. 20 heeg. En ik heb weer het finale, dat is iets wat nou wel zeker is. En dan heb je dus nog 4 sprongen, 2 in de finale en 2 in de wedstrijd. Om maar lekker trotten batsen. Kenmerkend hè, voor de toppers. Het eget samen makkelijk dan. Even een handtekening, dit is toch geweldig. Dat kan alleen op het vierde hebben, net na de wedstrijd. Dat is gewoon onder de wedstrijd. De fans worden net teleurgesteld. Nou, dit is toch bij de Olympische Spelen net gebeurd in de atletieksport. Maar met werpen kent nog best een meisje. Hoe leuk is dat? Een hele fanclub. Als je wint, heb je vrienden. Zo simpel is het nu ingeet. Nee, een fantastische eerste ronde bij de senioren. 2080 noteert er. Ja, dus de 21 meter komt al in zicht. Ja. In de eerste ronde al. Dan beginnen we dus weer. Tessa Kramer niet krijgt. Nou, die valt dan toch wat aan met Albe Seidel. Daar ben alle vrouwen droeg. In de eerste ronde. Droeg gewoon aan de kant kwam. Wij beginnen weer met Harmen Bogaert bij de junioren. De man die het op het nipperke toch tahekken is on de list. En die doet het hier helemaal net zo raar, hè? Nee, helemaal net. Die doet het prima. Ja.
Die had niks te verliezen. Die denkt, nou, alles of niks. Ja, had ik een PR van jongetje 20? Ja, dat is helemaal niet raar. Nee, die mengt hem even in het gezelschap. Nou, die schroeft er ook even wat op voor de heer. Absoluut. Dat kan hij klimmen en balanceren. De polstok kan hij recht over laten gaan. Doet hij overigens niet. Maar toch, die komt Femke Rispens bij de... Femke Rispens bij de vrouwen. Nee, die short voort naar rechts. En dat is net een goed teken. En komt dan ook in de plomp. Femke Rispens staat voorlopig op het 4e plak met 14,29. En inderdaad, Harmen Booghaard, 18 meter 66. Dat is net genoeg, dat weet ze. Rutger Aanstra leert als eerste senior dit hier een nijpersoonlijk record van 20,76. Ja, dat op de mooie battes van Burgum. Pakte daar zijn dijtitel toen. En weet dus dat het met de vorm dus in principe wel aardig goed zit. Ja. Maar ja, komt het er even uit. Precies. Nederlands jongenskampioen 2020 en Nederlands juniorenkampioen 2020 en 2021. Dus al 3 Nederlandse titels en nou eerst die senior. Kent er hem derde en ik richting die finale liepen. Het ziet er goed uit, Rutger. Het ziet er prima uit. Komt ik een hele eind. Verbetert hem aanmerkelijk, want de eerste sprong weer wierd. Maar... Het werd dringend geblazen daar. En hij had dan een poging de stok en nou bij Jussies verder. Hij is er nog net. Nee. Want ik denk dat dit correct te licht is voor die top 6. Maar dat moeten we straks maar even rustig bekukkeleuren. 59, maar de tweede sprong, daar moet je gaan doorpakken. Maar Booghaard heeft het goede voorbeeld al gegeven. En dan wil de brandweerman uit Maastricht ook in dat spoor wil verder gaan. Misschien ook 18 meter. Ja. Harmen Booghaard die meldt hem hier in de juniorengroep. 18,66 met stip op 2. Ja. Keurig aanstaan achter Hidde van Dam. En die zet de Friesen ontwerk. Precies. Daar staat nou klaar Ruben van Eyck. Tegelijk op de schansen staan. Die noteerde 16,69 in zijn eerste sprong. Maar ja, had een PR, een persoonlijk record, wat heger leidt als dat van Harmen Booghaard. Dus waar weet wat deze jongen in zijn mars had. Dit wordt te hut. En als de vleugel ook in, ja, dan had je dus geen tijd om te klimmen. En dan kost dat meters. Ja. Santje 72, dat is daar momenteel de drompel van de finale van Michiel Zielstra. Ja. En daar komt er net op taal. Rutger Aanstra noteert 18,96. Ja, dat is in deze groep het 4e plak. Maar in de vorige groep zijn ze aardig verder. Ja. Dus dat is net genoeg. Nee. Inger Haafstra dan, het jongere zusje van Rutger. Wat kent die? Die zit er nou wel goed in de stok. Ik denk aardig lucht volgens mij. In de buurt van die 14 meterlijnen. Ja, en dat heb ik nodig. Want de top 3 bestaat daaruit Sigrid Bokma 14,84, 15,0 treien, Susanne Mulder en Fabienne Overbeek onder leiding met 15,34. Dus daar komt ze net op dit stuit. Naar Bromsma, het jongen dat de toppers hun shell litten. Hij is ik een topper. Hij moet hem nou ik shell litten. Ja. Zo heel mooi wijze als dat slaggert. Hij kent soms extra een uitbarsting ja, hè? Zeker, zeker. Het is nog net zo vaak gebeurd dit seizoen, maar in het einde toch nog een keer 2066. Ja, en heel verrassend toch de Friese titel. Dus precies. Schreeuw hem nooit op, blijkt nou. Maar als je al de eerste sprong, ja, dan gaan we toch al 4 wielen. Ja. Dat Friese record van 2168, dat weer toen op het FK in Wezen, dat is 4 wielen. En dat had er nooit bij helpen. Nee, dat zal... Maar een hege 20 kan ik er nog aanwijzen. Absoluut. Eerst maar eens de rechtdoor. Eerste slag had er. Ja, had er nog iets. Ja, ja. Oh, een hele crisissprong. Een hele crisissprong. Ja. Hij had echt het beste uitzien niveau hè, van dit seizoen. In de laatste wedstrijden. Ja, dit is toch lekker, Nart. Ik bedoel, dat baltje wat we zien uit op 2083, of 80, wat is het? 2080. Ja. Van Erwin Timmeraan is nou Temploed er aardig onder. Maar een dikke 20 meter notering. Hele dikke. Dat is het wel degelijk. En dan doe je van de finale in ieder geval meer dan mooi.
Ja, want hij rekent al wat op leeftijd. Hij had ook met de senioren. Ja, nou het is 34. Net ouder. Ik dacht dat het naar het 34 weer. Ik ga zijn geboortetegel nog even checken en dan klopt het. Dit weer Wisse Broekstra. Ja, die komt nou niet correct wie het boeten de sector. Nou komt er wel iets aan bij, maar hij weet zelf wel dat dit net 4 genoeg is. Want Santje 22 is de drompel hier, hè? En hij komt er net in de buurt. Ja, Naat Brandsma, die noteert gewoon 20-62. En stiert gewoon op tweede plak. Ja, als je niet in de beste seizoenprestatie, keurig. Eerst hebben we die Susanne Mulder. Ja. Nou een weersprong. Bloedensteen op de tweede positie. Ja. Of tweede positie. Nee, tweede positie. 15-03. 15-03. Goh, Anne Galema en Naat Brandsma, de senioren van de Friezen, die melden haar toch gewoon in dit geweld, hè? Absoluut. En dan is het maar goed dat Anne Galema 2 centimeter verder weer als Jaco de Groot. Ja. Ja, we hebben inmiddels, dat is toch wel een heeg niveau, hè? 24 meter noteringen bij de senioren. Dat is echt een heeg niveau. Want vorig jaar hier in de voorrondes is maar 21 meter notering. Toen Frederik Kramer, 2045. Dus je zult ze kennen. Het giet van geeft hem bij de senioren. Naat Brandsma weer dit seizoen maar 1 keer verder. Die 2065 en... Ja, hij is wel in vorm. Het is knap. Voor hem jammer dat het seizoen erop zit, nou jongen. Ja. Maar goed, hij heeft nog 3 sprongen. Deze zit in de pocket. En nou is het mooi bij dat Bouke de Jong daar natuurlijk ik bij onhaakt. Dat had in ieder geval de zegdeljepper wat je die 20 meter knalt. Wisse Broekstra noteerde bij de junioren 1698. Ja, en dat is gewoon 4e. Bouke de Jong. Nou, maar Jochen hier rond 4 hebt beste meisje. Giet erop, giet wet erop. Giet wet er vlug hoor. Ja, de stok zult toch wat verder moeten bouwen. Ja. Want je mij helst het net. Ik al is hij een van de snelste klimmers hier van het hele veld. Ja, atletisch vermogen is groot, sterk. Maar ja, als de stok net even stilstaan bloedt, dan komt ze nooit in tapje natuurlijk. Spannende wedstrijd, dat moet zo worden. Ja. Wij schakelen weer naar de junioren. Harmen Timmerarend, Santje 24 is op dit moment de 4e positie. Hij weet het ik, van de top 3 minimaal, Santje 22. En dan is het nog maar afwachten als dat genoeg is, maar dat is voorlopig de tweede afstand. En dat is het mooie van die voorrondeljeperijen. Daar ben je toch echt met waan om te zien als ze de finale überhaupt hellen. Arwin Timmerarend komt wat wild in de polstok en ik vis erop. Zie Santje 23, dit is een kreksprong. Bloed zien beste afstand op dit moment. Het nog in je poging te gaan. Maar ook ziet dat er zeker mogelijkheden liggen om die 772 en dan met de vrouwen. Daar gaan we verder met Fabienne Overbeek. Die met 54 brutaal om de leiding gaat. Voor de hier dus Nederlands kampioenen. Zat wel zijn in Drielst. En toen hier ze genau om 1568. Nou, de stok gaat net voor de hele punten. Dat is voor Fabienne erg sneu. Toen zit er een absolute topsprong in zitten. Nou bloedt het 1534. En gaat zij even in de wachtkamer en krijgen we haar straks nog een keer in actie. En is Sigrid Bokma de volgende. Wij schakelen eerst naar Frederik Kramer. Ja. Jochentje 68, dat is te min Frederik hè, van de finale. Weten we nou al. Ja, want de drompel leidt al op nieuwtje 91 intussen. Precies, Lucas van Eyck. Dat is de 6e afstand op dit moment. Dus hoe de 20 meter zult Savi matten. En dan zie je dat Frederik Kramer, maar Jochentje 68, die er toch ook iets van. Even het zo'n omheen van, dit zit wel goed. Ja, weer een lekker begin verder. Weer een mooi begin. Maar het maakt een stuk verder. Ja, dit gaat goed. Dit gaat heel goed. Ho-ho! Prachtige sprong hier in de 20 meter. Hij pakt hem. Want dit gaat richting de 21 meter. Dit is fantastisch. En hoe fier is het dan van zijn persoonlijk record? Ja. 21, 39 leepte er 1 keer hier. Ik ga met die handtekening. Geweldig. Verdikke, dit kan heel mooi, joh. Ja. Nou ja, nee, Baltje is 2080. Ik denk een licht 21er, maar
Dan doe je wel mooi, hè. Voor de hier waard Erwin Timmer-Arends. Nederlands kampioen met 21-0-1. 21 meter tredje. Is de nieuwe te klappen afstand. Freek Kramer, dat is zijn beste sprong ooit. Ja, keurig. Dit is echt een kampioenschapsspringer, hè? Absoluut. Ja, het FK even net. En daar had er dan nou nog steeds de smoor van in. Want 20-0-1 weer genomen is. Maar dit stiert. Hij stiet er altijd wel op Hollandse bodem op hier de manier. Daarmee is de drompelkaam te lezen op 2026 van Jacco de Groot. Ja, kijk nog in. Ja, het is, Frederik. Het is niveau, hè? Een waanzinnig sterke wedstrijd bij die senioren. En dat is wel echt genieten, want we komen hier toch om die sport te promoten en om echt 4 te leppen. En dat wat doet dit met Sigrid Bokma? Die zult natuurlijk ook door haar clubgenoot 4 lepte. Sigrid Bokma, en die voort een ongeval dwaan op dat baltje. Beetje te rap. Geeft nog steeds wat te vlug, hè? Ja, wel krachtig. Ho, Freek Kramer, ja, die scoorde er hier even lekker op. Ja, ik denk dat toch een hier Overbeek, Jacco de Groot, Rian Baas en Erwin Timmer-Arends hier enigszins van schrikken is een groot woord. Ja, maar die springen net alle dagen. Wat bedoel ik, maar wat denken van oké. Maar de product goed weer, hè? Ja, maar de product goed weer. Precies, dus het is wel heel erg lekker dat Freek Kramer als kopman van de Friesen echt de kopman is. Daar al petje af, je moet het dan maar even dwang qua druk. En hij liet hem zien op een hele goede manier. Voor de heer natuurlijk, ik best voor sneu, want hij correct worden, hè? Maar hij had de hele wedstrijd op kop. Ja. Maar goed, misschien wel een revanche op Erwin Timmer-Arends. Daar ren ik heel veel vooruit, maar het zou een knap wezen. Het zou wat wezen. Nevens mij werd er sprong. Ja, er werd sprong op de middelste batten. En dan hebben we het over Reinier Overbeek. Ja, ik net tenminste. En die noteerde niet correct 20-43. Maar dan ben je intussen nog vierde. Ja, het is onvoorstelbaar. Dan ben je vierde. Ja, het is gewoon van de zotte. Ja. Hey? Dus nog wel bij de eerste zijs natuurlijk. Voor de finale, maar nou ja. Nee. Die waren een keer jongenskampioen in Burgum. En ze toen op de Bartenijstem Freek Kramer juniorenkampioen worden. Bij 2044. En toen hij zelf al 20 of zo. Oké. Dat zie je al heel dicht bij elkaar. Maar die kennen elkaar dus. Ja. Freek Kramer is krijgt wat ouder als hem. Ja, het zal net volle schelen, klopt. Maar die treffen elkaar wel vaker. Geweldig. Ja, ik ben jochetje 66. Het is misschien... we zijn verwend, jongen. Maar het was wel een hele mooie sprong. Weer prima afstand. Ja, maar er keert niks om. Ook hij weet dat dat natuurlijk een gevaarlijke afstand is. Om iedereen daar... Hele boeiende wedstrijd, dat mag zijn we. Ja. Dat hopen we, want hier hebben we Michiel Sielstra. En wat vindt hij dan nog? Zontje 22 steen je toch een beetje op een wip. Die mag eigenlijk naar die 18 meter toe. En dit lijkt het volle beter, hè? Dit lijkt het volle beter. Ja, hou hem heen. Want dat baltje luidt op Nieuwentje 44 van Hidden van Dam. Nou, dit gaat zeker over de 18 meter. Ja. Stokje werd op het achterste punt van de landing in zo'n bed prikt. Maar Michiel die verbetert hem hier denk ik naar... nou ja, dat mag we even zien. Demi Grootheden, ze krijgt heel driegend. En nou werd het redelijk driegend, maar wat met de wetter? Ja, dan zit het voor Demi net op. In die categorie kunnen we dan melden dat Sigrid Bokma is krijgt 1470 lepte. Ze hier al 1484. Dit en mij nog steeds te redden. Ja. En dat is dus spannend. Nou, Jacco de Groot, ja. Die krijgt mijn capriolen 2026. Ja, maar dat is nou afstand nummer 6. Ja, dus die op een web. Het is eigenlijk te gek voor woorden, maar het is gewoon wat het is. Dat is het niveau van Joerdendijk. Ja, het is echt bizar. En dat mijn sokken ziet wie, dat valt me net aan, hè? Ik ben echt deze grote klasse wat deze man zal litten. Compliment aan de atleten. Michiel Sielstra met stip op 2, hè? Nieuwentje 32, dat is nog maar 12 centimeter van het eerste plakje, hoor. Ja. Stevig op 2 in die juniorengroep. En daar krijgen we straks het antwoord natuurlijk bij Van Hidden van Dam en Germ Terpstra. Maar eerst zoeken we nou even bij Jacco de Groot. Ja, wat met 20. De Nestor. Met 2026 steen gewoon op de wip. 30 hier en daar komt niks bij, hè? Nee. Het is...
Er maakt je wat gebeuren op de beeld. Ik zei het eigenlijk van de Sotter. Zo. Rian Baas bijvoorbeeld. Die sprongstuk kreeg 66. Ja. Stiet gewoon zouden. Ja, Die zal natuurlijk nog op hem jagen, hoe ik ben of verkeerde. Die zal hem absoluut net sparrie. De druk zit erop. De druk zit er volledig op. En dat komt allemaal ten gunste van ene Freek Kramer, want die staat op in. Ja, en dat is super mooi. En hoe meer druk op de rest, hoe mooier dat hij het vindt. Ja. 2 bazen. Onderbeurt, Rian Baas, Sabatien op middelste batten met de senioren. Eerst de camera op Jorine Baas. Die natuurlijk, ik maar zegt je zo'n 30 een prachtig PR het. Toevallig broer en zus, die is me ook leer. En dan worden broers zit erachter. Mooie atletische lepper. Maar komt het eruit? Dat is de vraag. Voorlopig zit ze gewoon 6e nog, maar dit is al beter. Dit is al beter. Dit is mooi, mooie atletische lepper. Ja, dit is 4 uit de 4. Dit gaat richting 16 meter. Dit misschien. is even absoluut. Die gaat door alles en iedereen heen. Hè. Fabienne Overbeek 50-34. Dat hebben we het even. Ja. Keurig, hè? Oh, een sprong van Hidden van Dam hebben we mist. Ja, dit soms heel rap hier. Dus voor de cameraman amper te volgen. Zeker net als ze tegelijk springen. En ja, we moeten toch constateren, Hendrik Murk, dat het vooral in het Hollandse kamp vaak voorkomt. Vaker als in Friesland. Ja. Het is een constatering, we spreken uit de ervaring. We springen vaak tegelijk en dan is het resultaat dat we een sprong net goed in beeld krijgen. Nee, maar in je camera je dat net te registreren. Maar goed, spring mooi om de beurt, is er niks van de hand. Nee. Maar ja, dat gaat al zo vaak zijn. Ja, nou ja, zolang het we de kampioensprongen maar hopelijk in beeld krijgen, dan ben je wel heel mooi. En dat nota giet dat geweldig. Wat komt er op het boord voor Jorine Baas? Ja. Daar ben ik heel benieuwd naar, want ik denk dat die 16 meter in het zicht komt. Ja, en hier hebben we de grote broer, Rian Baas. Ja, die zit nog net bij de top 6. Dus, nee, dat zal er zeker ambiëren. Nou, 16.05, de eerste 16 meter bij de vrouwen, dus dat is uitstekend. Ja, heel misschien docht het wat met haar broer. Rian Baas, 2 keer al waard hij Nederlands kampioen. 1 keer in Burgum. Bij de junioren destijds. En al 30 intussen. Die had er zeker wat van mij kreeg, een tintje dan. In 2013 pakte hij ook een Nederlandse titel. Bij de junior. Toen was hij nog junior. Ja. Dat was toen de enige Nederlandse titel van de Hollanders. Dat zou je wat vertekenen. En de rest ging toen naar Friesland. Maar wat kan Rian Baas hier in Polsbroekerdam op zijn tusplak? Hij gaat wetten vlug hoor. Ja? Hij sprong binnen het vlekkeloos. Hij zak een beetje door de ermes en hij is net happy. Dan maakt het er het wel verhepte spannend van hemzelf. Want nu had er nog maar 1 sprong over voor de finale. Ja, het lijkt erop dat er een beetje in hemzelf ontlepen is. De wedstrijd wordt spannender en spannender. Want Tessa Kramer, ja, hoe is het mogelijk? Ja. Die staat in de groep van 8 vrouwen op het 8e plak. Wil ze haar persoonlijk record 4 wat het heegst is van iedereen. Ja. Santje 24 leepte ze alles. Dit hier ook alles over de centimeter. Ja. Ja, die mut. Tessa jet gewoon zeker thuis in de finale. Maar ja, komt het eruit? Dat is de vraag natuurlijk. Nou, ze had haar broer Freek Kramer hele mooie dingen te doen. En dat motiveert misschien. Dat kan een mooi familiefeestje worden. Mogelijk. Een loop als een dik, hè? Een loop als een dik. En dan iets ze voor richting 15-0 te rijden. En leidt dat baltje, hè? Ja, keurig. Als een raket nog aan de andere kant. Germ Terpstra, nou, namens Friesland. Littetje, jongen. Geen keer rug naar de andere kant, maar dan is het vaak al een heel stuk beter. En die meldt hem echt bij die kopgroep, want ik dit gaat richting die 9 meter. Ja. En dan hebben we, denk ik, na deze ronde de gedoodverfde nummers 1 2 rijden. Op 1 2 rijden. Op 1 2 rijden al. En de volgorde is nu nog Hidden van Dam 1. Jongetje 44, Miguel Zielstra 2, jongetje 32 en ik ben benieuwd wat er op het boord komt voor Germ Terpstra. Ik ben heel benieuwd wat Tessa Kramer noteerde. Want, precies, het is... ja, 15,66 met stip op 2. Mooi. Voor Tessa Kramer een uitstekende 15,66 meter. En dat geeft op dit moment
18 meter 93 voor Germ Terpstra. Dat betekent dat hij op dit stuit. De nummer 3 is in de juniorengroep. Dat is ik direct de drompel voor finale in die categorie. Ja. Tweede is daar Michiel Sielstra, jongetje 32. En eerste ontnota Hidde van Dam, mijn jongetje 44. Erwin Timmerarens stier strakjes bovenaan met 20 meter 80. Wie je blieft. Ja, het er een antwoord, dat is de vraag. Maar zeg, Ian Freer Kramer daar hoe een wapper in. Ah. En dit is wel aardig vier, maar net vier genoeg. Maar goed, wel makkelijk. Ja. Heel makkelijk. Maar het is in elk geval weer een sprong minder om te winnen. Precies. De man weer een werkzet. Ja, ze moeten vol aan de bak. En dat maakt ik. En het is duidelijk. Deze geweldige tweede ronde bij de senioren. Wie uiteindelijk de slag van Frere Kramer met 21 meter tredje. En ze hebben dus nu bij de vrouwen als bij de mannen al een betere afstand als voor de heer in dat geweldige kampioenschap in Driels. Dus dat zou iets over het niveau. En dat mijn windkracht 4 van Zitten. Ja. Dat weet je af hè, van de leppers. Want je zou de vlaggen strak hingen. Precies. En daar hadden ze maar met de deal. Maar voorlopig slag is ze met glans en wimpel. Ja. En we zijn er al lang net, want we krijgen nog een volle ronde bij de vrouwen, de senioren topklasse en de junioren. En dan pas schakelen we straks naar de climax, de finales. Maar in alle categorieën de 3 besten en in de categorie senioren zelfs de 6 besten. En daar zal duidelijk worden wat de gouden medailles hier in Polsbroekerdam ophelden. Ja. Waanzinnige wedstrijd. Dat mooi zijn worden. Ja. En zo kan je er nooit een... je hoopt je altijd op een spectaculair en goed kampioenschap. Nou, bij het FK hebben we dat duidelijk net. Wel spannend. Dat we hier hetzelfde met het kampioenschap van de Polsbroek Holland. Maar dit NK, jongens, is echt van een heeg niveau. En daar zullen die doeken met qua statistieken. Maar ik denk zelfs een van de allerbeste NK's die we ooit hand hebben bij de senioren, sowieso. Nou, dat begint er al aardig in te kroep. En hier zeggen we dan Harmen Bogaert, die het bezocht heeft, 1866, ik het geurig doen. En hier hebben we Femke Rispes, ja, die goed in de stak zit, ja. die goed in de stak zit. Oei. Maar ik weet dat je in ieder geval 50-34 hebben moeten en dat is dit net. Ik vrees voor Femke Rispens dat dit wel eens einde NK wijzen kan. Ja, dat denk ik, Frederik. Zij waren nog koningin in Burgum. Leert ik een nieuw persoonlijk record dit hier van 16:34. Dus de farm lieken er wel te wijzen. Ja. Maar ik denk dat dit net genoeg is. Nee. Nou, wat kan Rutger Haanstra? Kan die hier nog een gooi doen naar die kopposities? Nee, maar er te volle van werken. En dan is het echt einde toernooi van Rutger Haanstra. Die 1896 zelfs in Fiesta Blue neem ik aan. Ja, dan zit je net in de top 8. Dan kom je Joet echt te kwad, zeg eerlijk maar bewijzen. Hij heeft het bezocht. Maar het is net goed genoeg, Joet. Spietig. Nee, Femke Rispes verbetert haar nog wel. Van 1429 naar 1447, maar dat is in dit geval gewoon een 6e plak. Precies. Ja, dat zou het wel wat, ja. Zij denkt, wat doet het niveau die de vrouw leert? Absoluut. We zitten natuurlijk in het tijdperk Marit van der Wal. We weten wat bedongen vanzelf, want ja, die slingerde er wel eens een centimeter uit en zelfs wel eens een 18. Ja. Nou ja, dat maar we voorlopig maar even vergeten. Die centjes zo nog kennen. Ja. Van Tessa Kramer misschien en Sigrid Bokma had dat wel eens ja, niet. En maar de rest misschien ook wel. De rest zit er nog wat achter. Precies. Dat ben ik dus gewoon om te vullen. En we zijn weer wie als eerste komt en dat bij de junioren Ruben van Eyck. Dat zo kennen. David Heidik, 1893. Ja, ik denk het al, want Inger Haanstra staat de pols nog te zetten. Dus dan kunnen we mooi Ruben van Eyck even meenemen. En dan kunnen we daarna terug naar Inger Haanstra en naar Bronsma. De man die mij 2062 gewoon nog treden laat. Ja, dat doet er heel keurig. Ian en Trui uit Friesland, dat ze dat dit zo blijft. Klopt. Dan ben er echt een protototos die de prullenbak in kennen. Ik ben het helemaal wat die is. Dus, nou ja, we zijn er al lang net.
Maar het is in elk geval een aardig begin van dit NK voor de senioren. Wat kan Ruben van Eyck? Voorlopig de nummer 8. Met 1669, gewoon 8e. Hè? Ja. Kijk, het niveau junioren is geweldig heeg. Dat is echt nog nooit zo heeg geweest eigenlijk. Dat kunnen we wel rustig zeggen. Maar die is clear, want die verbetert hem net. En dan ken ik toch de naam Ruben van Eyck een streep. Oeh, denk je het Inger Haastra? Die rijdt het ik net op. Nee. En we hier natuurlijk 3 Frieske vrouwen, maar 2 daarvan ben al clear. Ja. Dus alleen nog Sigrid Bokma. Die moet er eer heen horen. Die leidt 5e. Ja, dat wordt een hele poepentoer. Nou naar het Bronsma. Doe eens lekker springen. Ja. 2062 staat er al. Nou, die finale die likt meer redelijk binnen. Dat ken. Ja, zo'n hartje dat kan het missen. Ik had al een lidslagje om je arm, maar hij zit lekker in de wedstrijd, ja, naar het Bronsma. Klopt. Dan was het beste voor het laatste dit seizoen. En... Zit er weg hoe het doet, hè? Wat doet hij nou? Wat ja, doet hij nou? Op de rug gehad. Zo! Wat verdikke, weer een knappe sprong, hè? Hè? Sprong, hè? Ja, zie ik het een beetje naar je terug te spoor. Baalt een beetje, want ja, hij draaide toch wat, twijfelen wat. Hier wat te volle inderdaad weer bezig met de coördinatie. En ja, dat moet ik, want hij moet terug doorgaan. Maar ik denk dat dit bij zijn traaie vierste sprong van het hele seizoen zit. Hè? Ja, nee, absoluut. Dus kijk wat zei, het is voor hem is het jammer dat het seizoen hierna gebeurd is. Die hier in september nog wel een wedstrijdje springen won, ook meerdere waarschijnlijk. Ja, nou, maar dan maar naar de uitleper. Maar dan denk ik, Bouke de Jong natuurlijk is eigenlijk de enige volgens mij, Rian Baas, die nog... die hem er nog uit wippen kennen. Ja, nou ja, die in ieder geval die nog finalist willen kennen. Dus dan binnen Reinier, Overbeek naar het brons, maar Erwin Timmerarens en Frederik Kramer al verzekeren van finale. En zit nog steeds, Anne Galema er nog bij. Ja, die zit er nog mooi bij, die ik net op een wip. Vind ik echt verrassend. Is zeker verrassend. Hoewel wij was zijn, Frederik, nou die 2028, dit moet slagen, Joert. Hij is kans in af. Hij heeft in ieder geval een hele goede kans. Dus hier zeggen we... Wisse Broekstra. Ja, die kent natuurlijk. Zo'n ontnota in de juniorengroep. Zeker in staat om 1893 de nummer 3. Wat een minder oor in. Maar goed, hij bezigert het. Gebeuren. En gaat er dan kunnen, want hij klimt wel snel, maar... Nee. Ik denk net dat het genoeg is. Het is geen 1893. Jammer. Nee. Nog altijd houder van het Nederlands jongensrecord. Ja, toen al sprong er 2022. Ja, nou, is nog dik eerste stien bij de junioren. Zeker. Maar ja. Hier zien we weer Susanne Mulder weer. Ja, 15.03 is die is echt vierde. En die blijft vierde. Dus ik terug de naam Susanne Mulder. Ken een streep. Ja. Ja, dan zitten ik hier de toppers echt in de tweede helft van de lijst. Precies, want dan maatje die het won hier. En dat is natuurlijk wel een goede zaak. Dat je het hele seizoen al toont dat je met de best veteran binnen. Dan is het mooi dat we die uiteindelijk straks weer omsjuggen in de finale. Maar hier ik ben benieuwd naar Bouke de Jong. Want Bouke de Jong die jet eigenlijk bij die 6 finalisten. Ja. Op basis van zijn klassement en op basis wat hij zelf had dit hier. Hij wint de NWM met 2090. En meerdere wedstrijden dik over die 20 heel heen. Hij jet eigenlijk wel in die finale dus. Hij komt wakker te rap, dus hij zal nog toch wat meer risico's nemen moeten. En het niet weer wat Krijgt rap. Krijgt er nog tijd? Nee. 3 identieke sprongen. En dan is dit toch wel een verrassing. Ja, een verrassing, maar dan de andere kant uit. Ja, absoluut. De andere kant, ja. Bouke van tevoren zijn hier. Had ik van de NWM, FK, NK hier titel win, ben ik helemaal happy. Ja, dat is ik wel zo. Maar nee, Joert was er gewoon steen. Had je het tweede van het klassement in Friesland? Ja, klopt. Helemaal mis. Nee, dan eerst erbij zetten we al. En dan springen de veteranen jou voorbij, met alle respect. Ja. Dan is dat... Nou goed. Ja, maar die veteranen zijn wel akelig fit, hè. En Jacco de Groot, een Anne Galema, een Nat Bronsma. Net Erwin Timmerarens, maar Harmen Timmerarens. Dat we krijgen al zo het letterlijk en figuurlijk liet broeken van. Goeie klimmer. Zeker in staat
om de 1893 te bedwingen. Dat moeten we net weten. Germ Terpstra. Stiet op een wip. En dan zie je wat deze man doet. Maar ik hij niet nou wat erop. Dat betekent voor Germ dat hij nog steeds bij de toptraaien zit. En dat is voor Germ wel een lekkere gedachte. Ja, alleen nog Mark van der Horst kan hem er nog uitwippen. Precies. De spanning groeit. Fabienne Overbeek. Stier strakjes eerst is nou treden, maar 15-35 en dat is de drompel. Piet goed van Harouwe, hè? Ja. Gaat echt naar dat baltje daar. Ja. Dus ik denk dat hij haar verbetert. Ik zoek kijk deze, die springt toch ook weer een fantastische wedstrijd. Dan zou ze misschien die 50-60 voorbij gaan. Dan schoot zij een plakje op en dat is wel een hele lekkere gedachte. En dan laat ze de drompel ik weer wat heger voor Sigrid Bokma die nou in actie komt. Frederik Kramer dan. Ik denk dat hij tevreden is, ik weet het wel zeker, hoe de wedstrijd verrint. Nou, hij ziet er heerlijk in is krijgt, dus ik zou zeggen, de stok op hetzelfde plakje. En op naar je IPR. Misschien een beetje verder, maar... Stel dat een IPR springt, Frederik, dan wordt dat Frieske record. Ja, dan komt het in de buurt. Enigszins gevaarlijk, hè? Ja. Dan komt het in de buurt. Maar Xavier is nog lang net beste meisje. PR is 21,39. Dat Frieske record is 21,68. De Overbeek voorbij nou, hè? 1 centimeter. Ja. Wat zit er nog meer in het vet? Had je Thomas Jonne West te trainen? Had even in Schoonhoven zitten bij zijn zuster Tessa, die daar net mooi relaxed. En zit weer mooi in. Oeh. Ja, dat heeft er zelf er in de gaten, de bijt in de gaten niet. Dat dat net helemaal lekker vriend. Maar hij zit heel goed bij het kritieke puntje. Precies. Hij zit lekker in de wedstrijd. En nou ja, klaar. Hij weet in elk geval zeker dat er finalist is. Ja. Hij had in de railsverleden direct het hele dij boven ons staan. Tot en met de laatste sprong en toen kwam Erwin Temmeraars nog. Nou ja, zelfs Arne Galema weet al zeker dat hij in de finale zit. De enige die Jacco de Groot nog uit de finale liepen kan. Oh nee, want Jacco de Groot zelf verder giet en Arne komt op een wip. Kan hij en baas Arne nog uit de finale liepen. Ja. Dus ik spreek even van mijn beurt. Spannend genoeg. Precies. Nou, Fabienne Overbeek verbetert haar in die 15-51, maar is nog steeds treden daarmee. Maar de drompel voor Sigrid Bokma, die nou dadelijk komt, is dus die 15-51. Ja. En dat springt ze echt net elke dag. Daar is ze, Sigrid Bokma, alles of niks. Het moet nou gebeuren, Sigrid Bokma. Er moet nog een halbie. Oei, en ik denk dat het net genoeg is. Het is juist iets te min, het is helemaal geen rare sprong. Een hege fitje, misschien een lichte vufje. Wat is er mee, hoor? Dat zou ik ten niet zo het niveau en dan... Is daar een compleet Nederlands podium, Hollands podium, mag ik zeggen. Ja, dat is toch enigszins gevoelig met de vrouw hier. Dat is een tikje. Dat is een tik, ja. Wat wij bij de jongens aan, precies. Had zij bij de vrouwen. Maar er binnen nog een paar categorieën. Dit is de categorie junioren. Mark van der Horst, ja, die kan nog in die top 3 liepen. Daar is de drompel 1893 van Germ Terpstra. Wat kan Mark van der Horst? Oeh. Komt wel heel heeg, maar hij gaat uit koers. Ja. En dan is daar in elk geval het richtje finalisten bekend. Hidde van Dam staat nou nog eerste, Michiel Sielstra tweede en Germ Terpstra derde. Dat kan nog trommelkwa smitten worden, maar die draaien zullen we straks waarom. En dat is ik de dreamfinale, want dat zijn mijn aanstaande drie sterkste junioren van dit jaar. Absoluut. Reinier Overbeek, het kanon, het supertalent bij de jeugd. Wat kan hij nou in de senioren? Kan hij daar echt eens een keer een gooi doen naar het allerheegste treedje? Zo! Dit werd aardig, maar een eind uit koers. Ja. Ja, en dan weet hij ook, ja, ik had die 2043 staan. Ja, daar staat hij nog steeds verder mee. Dit wel mee, maar ja, het zal toch verder matten. Ja, nee, absoluut. En dat, die overmacht die er in de jeugd altijd hier, ja, die eerder nog bij de senioren kwijt, hè? Ja. Daar ben je meer klasbakken. Dat succes. Dat is ik alleen maar goed. Daar is de concurrentie een stuk groter, ja. Het feit dat er nog steeds
wedstrijden winnen kan en ik wint. Nou, hij is net van ex-Hollands kampioen. Bedoel ik. En hij won er ik nog 3 gewone competitiewedstrijden. En hij doet het weer fantastisch mooi. Sigrid Bokma, 15-30. Ja, het is net slecht. En dan ben je gewoon de 4e bij de vrouwen. Dit is absoluut net een minder Riegerietse deel zetten, maar het is in dit geweld bij de vrouwen te min om mee te gaan naar de finale. Ja. En dat biedt dus ook deze Demi Grootherre, die leidt 8e. Die zal nou die 15 omvallen maar als zij ik mij wil. Dat ziet er net zo raar uit. Als ze, nee. Ze gaat net terug. Dan binnen ik in deze categorie de finalisten in elk geval bekend. Tot nota 1 Jorine Baas, die 16.05, 2 Tessa Kramer, 15.56 en 3 Fabienne Overbeek bij 15.51. Ja. De volgende vechten ze straks maar uit. De ontknoping bij de junioren. Michiel Silstra. Kent die er nog wat? Nee. En dus, bloed er tweede of wordt er misschien zelfs nog redden. Ja. Wat Germ dadelijk verder springt. Precies. Nee, ik hoop dat er wat informatie je kent uit deze sprong waarom het deze meest is. Want dat kun je met mij nemen in het stok zetten straks in de finale. Maar hij helpt hem nou bij lange net. Nee. Ja, Jaco de Grote, dat is echt de ontknoping. Hij leidt nou nog zesde. Ja. Maar weet dat Rian Baas nog naar hem komt. Ja, die 2 centimeter van onder. Hij zal eerst over die 2028 in willen, want dan is er een wist van finale. Ja, precies. Ja, dat kan hij vaak springen, maar nee, het is er is een beetje druk op kan. Het wordt alleen wel kloppen. Het wordt heel erg kloppen zelfs, van de 20 meter notering. Stilist, acrobaat. Sure. Maar ik denk dat de acrobaat naar Hoesta kan. Nee, hij is niet nog keurig zetten. Of nog krijgt mij het. Ja. Maar hij let het erop aankomen. Ria Baas die oordeelt door hem 7 bij 7. En die komt hier nou. Want let eerlijk wezen, Ria Baas springt echt een monsterachtig seizoen. Ja. Maar krijgt achter Erwin Timmeraar, zoals hij dat een Nederlands klassementsrecord wist. Ja, die wil je dan ook graag zien. Maar ja, goed, het is kiezen uit 2 goeie. Precies, hele goeie zelfs. Dit is Jorine Baas. De koprenster die de vrouwen ontnota. Zegt je 04, wat een prachtige sprong. Dat is jammer, hè? En dat blijft 16.04 voorlopig. En die weet dat Tessa Kramer nog achter haar aankomt. Nee, Jaco de Groot, dan had 2026 en dan stierst op een wip. Ja. Goh. Maar dat hoeft nu nog niet. We binnen haast op het punt dat we alle finalisten van jou op kaart brengen kunnen. Maar het hangt af van de sprong op de middelste batten straks van Rian Baas. We zullen dadelijk eerst naar de junior Hidde van Dam. De man die mijn jongetje 44 onleiding gaat in die juniorengroep. Maar ja, zijn PR is een meter verder. En datzelfde geldt van zijn beide medecompanen uit Friesland die het aan zijn mij beginnen. Die echt dik over de 21 meter een PR hebben. Maar dat is net altijd nodig om kampioen te worden. En dat is je Hidde van Dam. Hidde van Dam, daar komt er weer aan. Hij gaat 4 uit koers, wel heel 4. Ja, ontiegelijk heen. Ik ja. 1 uit koers. Hij gaat door zijn eigen baltje heen van jongetje 44. Het liep het wel zo. Ja. Ja. Maar hij klom ik heel voorzichtig, omdat er zelf ook iets hier van. Hoe kan ik hem een beetje rug houden? Het zit er wat om. Ja, er zullen. Jongetje heel misschien licht verbeteren, maar. Precies. Het zal nooit een wereld wezen. Het goede nieuws is dat houdt Michiel Silstra en Germ Terpstra wel degelijk in een race. Ja. Maar ik geloof altijd het baltje wat van lijn is. Het van lijn, dus het is wat verder. Jongetje 48, nou, Erik. 4 centimeter. Je weet me nooit. Ja, het kan heel belangrijk zijn. Nou, ja. Dit is de man die het bepaalt hoe de seniorenfinale er dadelijk uit zit. Want springt er mij Rian Baas in die top 6 of net. En als die afvalt, zou dat echt een daverende verrassing werden. Zeker. Eerlijk wezen.
Ja, hij kent zijn Hollandse medelepper eruit leppen. Ja, het is of Jacco de Groot of Rian Baas. En dat dus betekent dat Arne Galema er al in zit. Het is een stukje broedermoord. Maar hoe komt het eruit, Sjen? Hij had hem nou goed te pakken. Dit ziet er volle meter uit. Dit ziet er volle meter uit. Ja, en en dit is ook 21 meter. Ja, dit wordt centimeter werk. Hij had ooit een centimeter oerhouden op Isbrand Galema. En waar toen Nederlands kampioen, toen we het 21 zien. Ja. En hoe komt eruit? Maar Freek Kramer, want... en op achtergrond zeggen we dat Tessa Kramer echt nog een prima sprong produceert. En die kan haar nog wel eens wat verbeteren misschien. Lei Altwade in de verhalingsgroep. Ja, dan is Jacco de Groot. Dan kun je nog degene wijzen met de meeste Nederlandse titels hier op dit NK. Ja, nee. Dan is die clear. Dan is het clear, absoluut. En als ze juist het Jimmy zijn hier in Arne Galema, die hebt 2028 en die wordt die hebt Jacco eruit. Ja, dan hebben we net lood. Dan hier even een skopje laken, man. Ja, dan ben ik helemaal niet eens. Goh. 2096 Rian Baas. En dus keurig achter Freek Kramer de nummer 2. Maar wel mijn stip op 2 en die kan alle kanten nog uit. Nou, deze man is de laatste die we in actie zoeken bij de junioren. Ja. Leidt nou treden. 1948, dat springt er meestal met 2 vingers in de neus. Maar het maakt jou het even. Ah, dit ziet er goed uit. Dit ziet er volle beter uit. En hier komt de monstersprong van Gerrit Terpstra. En die zet alles op een kop hier nou, ja. Hé, zo kennen we hem. Ja. Goh, wat had er hier een skopje in ons zitten te wrakselen. Absoluut. Het hoeft ik maar 1 keer recht te gaan, want hij klimt altijd de stok uit. Maar ja, hij maakt wel recht. Ja, een 20 meter rotering, Frederik. Ja, dik. Ja, het is wel heel lekker voor de Gerrit, absoluut. Mooi moment. De finalisten weer al bekend, maar de naaie nummer 1 hiet nou Gerrit Terpstra. Ja. Alleen nog, hoe 4 is het? Ja, en Erwin Timmeraars leidt nou gewoon treden. Precies. Hij je 2080 achterin namens het eerst treden. Ja, nee, het is een waanzinnig niveau. In Verlina vaak Nederlands kampioen mee. Ja. Maar nou 6 Jelwijs de finale gewoon. Maar goed. Het nog 3 sprongen. 1 in de wedstrijd, 2 in de finale. Dit is je eerste en dit shut er goed uit. Erwin Timmeraars. We gaan het hinnen, we gaan het hinnen. Ja, ja, dit is 4. Wat een klasse. Zijn we er toch weer in getrapt. Zou je bijna zeggen, jongens, als klassieker. Want... Hij gaat oer de 21 tredje van Freek Kramer. Krek als Vliene hier. Toen die het in de allerlaatste finale sprong. En nou in de tweede voorronde sprong. Ja, dit is... Ja, dit ligt bij de kampioensprong, als ik heel eerlijk ben. Er komen natuurlijk nog kanon. Maar hij is een heel eind onderwijs, want ja, waar maakt dit verbeteren? Ja, wat een sprong. Ja, dit is een eindveerder. Ja, ik heb zelfs de indruk dat er aardig vlug komt. 2056, jongens. Ja, nee, dat 21. Is, 2056 is van Gerrit Terpstra. Dat is ik mooi. Erwin Timmeraars, nieuw persoonlijk record. Oh! 21 meter 83. 21 meter 83, een nieuw persoonlijk record. Nou, gooi, ja. Ik ben nou maar niet eens dat dit keer wel eens de nieuwe Nederlandse kampioensprong wijzen. Want nou moet er bij de hoorn wel een hele prullige hoer gaan. Ik denk dat de enige die nog verder west is in dit veld is Rian Baas. Ja, maar dat is de enige. Op een NK is er nog nooit zoveel sprong. Dit is een NK-record. 2000 Santje, Jacco de Groot, 21,50 in Jaarsveld. Ja, ik nam dat toen over van Bart Helmhol, die hier 51. Oké, ja. En 55 had er nog een keer gewoon. Maar dit is, dit verplettert alles. Hier werden we stil van, absoluut. En we zijn nog wat vergeten, want we hebben een beetje mist, jammer genoeg op de achtergrond, dat Tessa Kramer daar 16,90 sprong. Hallo, die hebben we inderdaad even mist. Ja, maar hij had ze bij Tagalik springen. Precies. In de vierde. Maar de Hollanders hebben hier even orde op zaken gesteld in deze ronde, want Tessa Kramer, nou ja, dat is eigenlijk een Fries. Ja. Die staat op 1 bij de vrouwen. Erwin Timmeraars, een nieuw persoonlijk record, 21,83. Die hij dik onder leiding in die seniorengroep. En Gerrit Terpstra bij de junioren in zijn laatste sprong 20,56. Hij is de nummer 1 bij de junioren.
Nou, we zullen bezoeken dat Jim, Gerrit de Boer en Hendrik Murk ergens even tussen deze mensen een plakje krijgen om even een tussenanalyse te doen. Het is hier even skoft in Polsbroekerdam. Wij prepareren het zaalbed even, de listjes worden even klaarmaken voor de finale. En tot die tijd zullen we al bijpraten en zoek vooral zeggen van, ik denk dat ik op klakjes show. Nou, een minuut of 10 hoop ik dat die finale ongeveer uiteen zetten kan. En al die namen zetten we dadelijk nog even van je op, Marietje. Maar het is een fantastisch kampioenschap. Nou al in Polsbroekerdam. Maar de finales moeten er nog komen. En het kan alle kanten nog uit. Maar de prestaties binnen monsterachtig. Hey Pieter. Ja, wat een ik je niet. Ik zijn arbiter, maar ik zijn arbiter, maar ik... Nee, nooit een keer. Nee. Komst Hendrik? Ja, ik ben er. Ozon? Ga beter. Ja, betere kant. Ja, ken we los. Hendrik Murk. Mike, allereerst de wordt een beetje verder sprong als bij het Fries kampioenschap. Ja, een licht beetje ja. Het is waanzinnig hè. Wat een wedstrijd. Ja, je moet even de geschiedenisboeken indoeken, maar ik denk bij de senioren dat dit het beste NK is. En dat is wel heel mooi om bij te wezen. Dat is genieten. We kennen die klas natuurlijk, we komen er nooit te sprake, maar ja, sowieso de wedstrijd al in de topklasse. Ja, het is fantastisch hè. Ik doe wel verder en Freek Kramer zet een fantastisch deel en nou Erwin Timmeraars er weer omheen. Ja, nee. Geweldig. Als het vergelijkt is met vorig jaar in Drielst, dan hier weer 21 meter notering in de voorronde. Nu heeft hij om 2026 net genoeg om de finale te hellen. Ja, dat is Jacco de Groot 2026. Dat is jammer hè, dat er net bij is. Zonde. Nou, volgende jaar maar zo'n wacht in de finale. Want... Nee, maar het jouwt het niveau wel on. En het is natuurlijk weer heel knap van Rian Baas dat er staat nog even nog in het dook. En ik bedoel, dat zei ik wel wat. Ja, en die Erwin Timmerarens 21-83 jongens. Verder dan het Friese record. Ja, het is nooit, maar ik denk dat Linnig en Jacco de Groot ooit verder leeft het dan die afstand. Nou, die zit er al net meer bij. Dus die oren, ja, iedereen moet enorm op hemzelf uitstijgen. Met Timmerarens zelf? Ja, dat zullen we nog kennen. Want ik heb de indruk dat er nog net helemaal kerstrucht goed, maar wel ruchtje, hè, maar er valt misschien nog eens een decimeter te helling. Misschien... Voor de goede kijker, er zit nog wel een beetje marge op. Ik heb nog nooit een 22 meter sprong live zien, Gerrit. Ik zou het je graag een keer mooi maken willen, waar weet. Ik moet wel zeggen, die in binnen het van Freek Kramer, hij doet keurig mee. Zette de zaak op scherp. Absoluut. Smaakmaker en ja, maar 21 meter trekking kan ik Nederlands kampioen worden. Hè? Wist wel in dit gezelschap, dat is nog net zeker best. Maar ja, dat dan dit het antwoord is van Erwin Timmerarens, dan denk ik dat zoals Freek Kramer nou denkt van... Ja, en nou dan? Wat moet je nog meer? Hè? Zien we, PR is 21-39. Ja, het is een gekke wedstrijd. Ik bedoel, probeer het maar. Wat moest het? Ik bedoel, 12 treden is ik mooi. Nat zit leuk in de wedstrijd. Ja, nou ja, Frederik en ik zijn het. Hè? Het is vanuit jammer dat het de laatste wedstrijd van het seizoen is, want hij springt als een jonge gat. Alleen, ja, ik van Aert 21 meter 83. Dat zal wel een hele poepentoer worden. Ik geloof... Dan schukt het nog de Frederik wel, maar ja, ze is nooit. Het is voor iedereen moeilijk. Die afstand ziet werkelijk ijzersterk. Absoluut. Anne Galema hebben we nog volgens mij. Ja, nou ja, Anne natuurlijk, die springt in de eerste groep. We worden dan best net bij de beste 18 klassement.
als dan Jood bij de beste size is, dan heeft het fantastisch dingen. En met 2028, ja, prima afstand. Ik denk dat Arne daarna ik dacht, nou, top 3, top 4, ik zit zeker bij de beste size. En uiteindelijk, op 2 centimeter zit er maar bij. En die 2 centimeter ben ik nog, maar schrik ik geblazen. Hoe heet dit niveau is. Echt de junior, niet op het FK het moeilijk hier. Leden onder de druk van wij moeten misschien wel verder toppelen, wij kunnen zilver en pols winnen. Die liet je nou ik bevrijd. In de eerste sprong van Gerrit Terpstra hiek het nog net, maar daarna liet het los te wezen. Ik ben heel eerlijk, Gerrit. Ik dacht bij de eerste sprong even de game weer. En ik, het begrut het hier, maar als je net zit, denk ik zielige jongens. Maar dan wist hoe goed die appen kennen. En dan was het graag dat ze dat op zo'n podium ik zien lieten. Met zo'n grote meisje, een soort media-aandacht. Pure Filia-promotie, let het aan zien. En gelukkig in de tweede sprong kwam er een beetje uit. Nou, en het antwoord nou, 20, 57. Aan de andere kant, Heren van Dam. Ik een misselijke lieper, giet ik makkelijk. En natuurlijk Michiel Zielstra. Ja, dat we derde, dat kennen we wat gebeuren. Hoewel 20, 57 wel een heel mooi stiet voor Germ, ja. Maar je weet dat er nou wat gebeurt. Alle treien binnen de tijd in staat. En dat bij de topklasse moet er nou echt een supersprong komen. Ja, het ken ik zo wijzen bij de senioren. Dat alles te wetter gaat. Iedereen, ja, het gaat nog allemaal om een ding, hè? Dat is een titel. Laat eerlijk wijzen. Ja, want ik zou haast zeggen, moest haast vregen als het laatste stukje in de maar zo werkt het net. Wat moet je dan doen? Moet je dan zeggen van, wist wat, ik wil hier gewoon, je moet een hele goede sprongdel zetten en als ik mazzel heb, dan kom ik misschien in de buurt. Want ik bedoel, als je hier 21,50 meter springen, dan wil je geen kampioen, dan hoor je net als kampioen. Nee, maar ik denk alle finalisten hoeven net als kampioen. Dus ze hebben wel zelf dat ze heel goed binnen. Ja, je moest wel het kapje erbij houden. Ik bedoel, die stok moet helemaal op scherp, alles moet klappen. Maar ja, de stok Safir zetten, dat is bijvoorbeeld al wist, ik krijg hem net op de punt. Dat zal ik net niet in de waan. Want dat is zelfmoord, dat doe je net. Maar ja, ik denk, dat zal ik meestal ontrekken niet wijzen. Die het nou denken, ja, alles wat ik berekken niet. Ik zal nooit 21,83 springen, als ik heel eerlijk ben richting mezelf. Ja, en dan gies nou ik net naar huis. En dan moest misschien ik wel zeggen, oké, dan richt ik me op 21 stretje en dan ga ik voor het zilver. Dat krijg ik dan. Dit was zo bij NK's dat ze pas de positie 2 en 3 pas uitreiken naar de finales. Dus daar valt dan alleen nog, ja, het gaat bij een kampioenschap maar om een kroon en om de glorie en dat gaat om de kampioen. En dat weten we al en dat weten deze deelnemers ook al. Ik denk dat het bij topklasse beslist is, maar ik leer me graag verrassen. Zo is het, heel graag zelfs. Dan gaan we helemaal uit het plaat dat we daar nog goed in gaan. Maar zo mooi. Even de oorklasse erbij pakken. Ik pak even het schermpje erbij. Ja, Tessa Kramer natuurlijk. Ja, die springt van Holland, maar dat zit er goed. Is gewonnen, Heidenskipster en geen gedonder. Maar Tessa Kramer, ja, die is wat onzondag ontsnapt, omdat een cameraman ik maar op 1 plek tegelijk wezen kan. Dat is absoluut geen verwijt. Maar bij deze Tessa, fantastisch. Als je 16 meter te springt op een NK, ja, dan denk ik dat er te winnen de afstand zetten is. Fabienne Overbeek en Jordine Baas. Ja, die stelden daar alles ontwan. Maar 16,90, dan moet zij dik een PR springen. Nee, en dat is voor Tessa ook knap, hè. Ze wint de NMM, ze wordt hier Hollands kampioen. En dan is ze haast Nederlands kampioen. Ja, dan ben je wel ijzersterk, hè. En dan toch een Fries tintje erom? Absoluut. Ja, die kan gewoon het provinciehuis wat mij betreft. Van een Lindsay, dat is geen enkel probleem. Nee. Ja, het is leuk om te zien dat ze dat niveau zo vasthouden kennen. En het is ook mooi om te zien, vind ik, hoe in tegenstelling tot een hulp vrouw, hoe agressief zij de pols in de water gaan. Nou, zeker. Dat gaat vol passie op die stokhou. No mercy en dan zoveel mogelijk jeppen. En ze hebben natuurlijk al Santje aansprong dit hier. PR Santje 39, nou 1690. Dus dit is voor haar echt een topsprong. Maar ja, dan hebben we de afdeling Polsbroekerdam wel een mega compliment maatje op deze accommodatie. Want kan er enorm veel sprong worden. Ja. Alles loopt er super strak bij. Hè? Ik bedoel, het klopt ook al hier. Vrees er een woord voor. We hebben toch een redelijk volle seatwin. Ja, klopt. En dan, ja, dat we... En op een of andere manier, het schaadt de wedstrijd net. Nou, ik bedoel, met de FK, we gingen geen suggie wien. We zijn alle, dit is record waar. De volgende wedstrijd dus ook. Je wordt zoals blikstinder. Die Sietswien kan wel eens een spelbreker worden.
En uiteindelijk zul je hem omraken en het giet als het slietjagen. Ik sprutste er wat leppers voor en die zijn het voordeel is, het is geen vlagerige wien. Het is een wien die alle constant door daarheen, als daar kerst die wat op instelt. Absoluut. Als je inderdaad in één keer die poesters krijgt, ja, dan wordt het toch wat een lotterij. En dat is, daar ben ik maar eens. Dat is een groot voordeel. De eerste sprong heeft een beetje die stok zetten. Dan kerst de tweede en derde sprong en dan in de finale, dan kerst op voortbeduren. Dus dat is wel heel fijn. En ik weet net Gerrit, maar ik heb de indruk dat er net voeler wordt te winnen. Krijgt er iets uit. Dus dat is ook een lekkere bijkomst. Ja, ik moet wel zeggen dat ze moeten daar een of viersten beter als jaren. En dat is dan ik altijd denk dat ze dan boven in de stok zitten. Ja, dan had het het meest invloed denk ik. Absoluut. Ja, als dan maar al een beetje de eerder punt is, dan kiest wel. Hè? Dus zullen we nog even naar de famkes en de jongensklasse? Ja. Ik probeer hem er even bij te pakken. Ja, het is nou natuurlijk de twee favorieten, Sanne Bouwers en Noah de Boer van tevoren. Dat gaan keurig als hier een tweede finale in. En dan hebben we nog Isabelle Overbeek. Ja, het is wel een Overbeek, hè, met kampioenshebbers. Dus, voorzichtig, maar ja, dit liep het goed. Maar de twee met Noah en Sanne. En Sanne had ik een mooie afstand, hè, 4,96. Liep het goed, ja. En bij de jongens, Sietse Leffers, Brent Bonsma en Riemer Zijlstra. Ja, in ieder geval de favorieten wel die te staan. Nou ja, Riemer Zijlstra is wel een verrassing. Dus dat is voor hem, ik denk dat hij het al lang prima vindt. Tweede plekje, hartstikke mooi. Ja, Sietse Leffers is natuurlijk dit hier toch 4 was de beste, laten we eerlijk wezen. Ja, die zullen ik denken van leuk. Heel leuk dat die NWM won hè, op 3 augustus. Maar het FK gaat om je neus voorbij. Het zal dan één gebeuren dat nou Brent Bonsma ik maar de Nederlandse titel in de huis giet. Dus daar verwacht ik nog wel een pittige strijd. Natuurlijk nog wel roemte in de aas staan. Ik bedoel, het is het omgekeerde van wat Brent sprong op het Fries kampioenschap. Nou 16 jaar, dat toen Jontje 60. Ja, Brent heeft inmiddels Santje. Ja. Dus, maar ik ben het volledig met niet eens. Kies toch een beetje vanuit dat ze heeg in de 18 jongetje meter minimaal brengen. Dat zit absoluut. Dus ik hoop dat we daar nog een mooie strijd krijgen. En ik gun ze beide. Maar ik denk dat was aan Sietse Leffert. Ja, het hele hier. En eigenlijk 2 hier. Zo goed was best. Verzinnen is toch meer titels. En ik merk bij hem dat hij toch wel. De druk is wel lastig. En ik hoop dat er nou alle schroom van hem out gooit en gewoon lekker vrij uit. En dan een mooi jongetje meter springt. En dan mooi Brent het nou even zelf in. Ja, natuurlijk wel echt zien wat druk mij een springer door bij Gerrit Terpstra op het FK. Precies. Dat die echt zo oors als oors. Dus druk is echt belangrijk. Ja, nee, dat is echt dat moet misschien ook wel wat ervaring in krijgen om daarmee om te gaan. Dus ik bij bepaalde lieppers, dat juist de kampioenskriebels, die houden hun vleugels en die staan er altijd op grote wedstrijden. Maar natuurlijk is Jacco de Groot, is ik zo'n jongen. Nou ja, je wordt, 20, 26, dan stiest er uiteindelijk ik weer. Maar ja, het wordt hem in. Nee, maar dat vind ik wel. Al die lieppers in de topklasse die mij, zelfs die krijgt net de finale in, die kennen net naar huis met het idee we hadden een prutswedstrijd van maken. Het is gewoon een heel hoog niveau. Waanzinnig. Ja, kwalitatief. Echt, het is eigenlijk elke sprong genieten. En zeker die tweede groep met de senioren, die elke sprong vanuit die tweede ronde weer gewoon raakt. Ja. We worden begonnen eigenlijk heel voorzichtig. Ik ging van mij met 2 afstanden op papier naar de eerste ronde. Dus denk ik, nou jongens, die mensen weer een beetje schrokken van die 20, 28 van Hoorn. En dan denk je, prima, 20, 28, maar daar schrikken je hem. Hè, als Grutte, als de crème de la crème, moest hij net van schrikken. Maar uiteindelijk hebben ze dat, ik van hun ook ooit schimmer. En misschien wie die eerste sprong wel even de omstandigheden verkennen. Hè? Hoe vier met de pols, hoe gaat het hier? En dat ze dachten, hey, het kan wel 4. Oh, het kan dus heel 4 hier. Ja. We gaan al die kant uit. Ik schat zelf een beetje in dat de vrouwensklasse en de topklasse dat een hele dregen wordt. En dat in de oren in ieder geval een ruimte is voor een hele spannende strijd. Ja, nou, ik sluip in de 100% bij jongen, Gerrit. Die 22 meter creatie haak ik nog nooit. Wij gaan ervoor, Gerrit. Wij gaan ervoor zitten. En laat maar komen. Ja, gewoon. Graag hier. Zijlstra, Sietse Leffers, Brent Bonsma en tenslotte de junioren vrij Terpstra. Gaat ze zo even heel kort u voorstellen. Ja, maar Wim, zo
ja, ze komen er nu wel aan, maar ik ga je toch even nog plakvinden. Het klapstuk van het NK in Polsbroekerdam, dat moet nou nog plakvinden. 18 finalisten, daarvan komen er 10 uit Friesland. En eigenlijk, zeg ik erbij, Tessa Kramer reken ik nog steeds als Fries in. Die wen het nou in Schoonhoven, springt voor de Polstok Holland, maar is natuurlijk een jonge dame uit het Heidenskip. Dus dat zou Alve van de 18 wezen dan. Meer dan de helft. Dat vind ik eigenlijk best verrassend. Ja, ik heb hem gekregen. Nee, maar dat vind ik best verrassend. Had we zullen bij de senioren toch 3 Friesen in die finale. Nou, daar hier net volle mensen rekening mee houden. Nee, dat ben ik 100% benieuwd. Dat is, bij de junioren 2, bij de jongens alleen nog maar Friesen. Ja. Bij de famkes 2 van de 3. Nee. Nou ja, alleen bij de vrouwen, nou, dan hebben we eigenlijk alleen nog... Dan reken ik Tessa dan maar in. Nee, maar dat zijn 3 leden van de Polstok Holland. En daar hier we graag een Sigrid Bokma bij gewonnen. Ja, zeker. Dat hier kent. Ja, zo, hast dus mijvallers en zinvallers. Ja. Op voorhand hier ik net voor het tocht om een Galema naar Brandsman bijvoorbeeld. Nee, dat ben er echt... En die zit er wel bij en dat vind ik heel knap. Ja. Nee, die biedt goed voor hun nou. En ja, 2028 is leuk, maar de 2062 van Nart is natuurlijk weer een fantastisch afstand. Ja. Maar goed, daar leidt er voorlopig 4 mee. Ja. En er zijn 3 medailles. Dus hij zal er dan een schepje bovenop doen matten. En dan maakt er de 2096 voorbij. Ja, richting 21 meter. Die toch Rian Baas nog eruit kneppelde. En dat is nee. Dat is een heel lang. Dan moet er zien... 21 meter sprong nog eens een keer herhalen. Ja, dat heb ik gezien. Ik denk dat dit al het sterkste NK is bij de senioren. Maar als de treien, de nummers 21 treien, alle 3 van de meter heeft, dat zou ik uniek wezen. En het zou toch samen gebeuren kennen natuurlijk. Ja, nou ik denk toch dat er in de finale hier en daar nog wel wat mogelijk is. Want ja, Germ Terstra die noteert dan bij de junioren wel die 2056. Maar ja, zowel Michiel Zielstra als Hidde van Dam ben wel eens 4e geweest. Klopt. Hij zelf ook trouwens. En dat ik bij de jongens joch, ja, daar staat Brent Monsman nou dan op Ian. Maar mij slechts Santje 93. En die jongens die knallen eigenlijk regel dik uit een jongetje meter. Ja. Nou, de vraag is even... Dus Sietse of Brent, hè? Ik zag het Riemer Zielstra net man. Nee. Maar die oorbeiden, nou, dat kan nog wel eens een wedstrijdje worden. Het zit zo heel mooi wijs dat Sietse zijn eerste sprong even de druk erop zet. Maar nu is hij 88, liet zijn jochentje. Dan moet Brent ik weer. Nou, dan krijg je echt een hele mooie wedstrijd krijgen. Daar zit nog wel wat strijd. Daar zit wel strijd. Nou, bij de vrouwen, ja, daar denk ik dat nou 4 wij de beste papieren binnen voor Tessa Kramer. Ja. Want nee. Ja, die oren bij de vrouwen, Fabienne Overbeek en Jorine Baas, die moeten allemachtig dik naar je persoonlijke record springen om daar in de buurt te komen. Precies, en het komt zelfs in de buurt van de Santje 08 van Sigrid Bokma. Ja. De beste Oostende op een NK in 2020 in Burgum. Klopt. Dus die zegt je niet in Jon, is gewoon een wereldafstand bij de vrouwen. Wils de finalisten alle keer even vastgesteld worden hier aan het publiek in Polsbroekerdam. Dat is van de gelegenheid even omdood tot Polstokkerdam. Ja. Zorgen wij even dat hier de blommen binnen voor Wim Roskam, de commentator namens de Polstok Holland, die na jaren en jaren trouwens is. Ja, 40 hier hè? 40 hier. Ja. Als hij het neemt van deze functie, ja, dan luister je even mij. Heel hartelijk dank. En ik kan het publiek alleen maar vragen, dames en heren, geef hem nog 1 keer een staande ovatie. En we zijn nog niet klaar. Hij stuurt je de bus uit. Ja, dat is weer. Ja, want u wilt toch altijd weer een natuurlijk doen, Wim. Maar ik zat ook een beetje mee in het complot, dus daarom had ik je ook even onderbroken. Maar onze tijd gaat ongeveer 20 jaar terug en dat ik als jonkje in de bus kwam. We moesten even aan elkaar wennen, maar ik denk dat we het heel goed gerooid hebben. En ik wil jou namens mezelf, maar ook namens het RLB ook ontzettend bedanken voor de samenwerking. Alle wedstrijden die je in Friesland hebt gedaan. Dus ik wil jou een Fries pakketje aanbieden, zodat je nog heel vaak in Friesland mag denken en mag komen bij ons. Ja, het is natuurlijk net niks, beste meesten. 40 jaar lang het Wim Roskam in de commentaarbus. Hier bij de Polstok Holland zitten Johannes Haastra momenteel. Ik alweer in Iris, ik dacht 526. Zit hij in de commentaarbus in Friesland.
Die twee kennen elkaar dus met twakampen en NFM's en NK's. Dan door je duo-presentaties. Ik heb dat zelf in het verleden nog regelmatig maar Wim Roskamp dwammen. En het is een vakman, dat kan ik je hem vertellen. En een fijne persoon om naast te zitten. Heel rustig beheerst. Ja, absoluut. Zeer ter zake kundig. Hij wist alles, alle gegevens. Ja. En bracht het op zijn eigen rustige manier. Maar droege humor. Ja. Ja. Dat moet je eerst inderdaad even nog wennen. Want Johannes, ik zou je met even om elkaar wennen. Maar het is een mooie kerel. En ja, als je 40 jaar commentator was binnen, dan giet ik hij al waarschijnlijk. Dan is hij al 50 geweest. Ja, laten we het hebben op horen. Nee, maar dat is mooi. Prachtig. Ja, fenomeen. Hij had ooit bij ons in het Philip Café te gast geweest. Ja. Toen had er een prachtige column geschreven over het fenomeen FK. Dat zij daar eigenlijk als Hollanders heel jaloers op binnen. Want wij hadden het FK altijd op vast plak. Wezen. Zei, goh, ja, hier in Holland, het Hollands kampioenschap is elk jaar ergens anders. Maar bij ons had het status gekregen. Daar had hij heel mooi over verteld. Zei, daar ben we eigenlijk ook wel wat jaloers op. Want dat had ik wel wat. Hè? Ja, dat snap ik. Plak voor zo'n groot kampioenschap. Ja. Ja, zei ik daar ook nooit bezongen, maar vanuit dat oogpunt is daar wel wat ontstaan natuurlijk. Ja, absoluut. Het is nou, als ik je wezen zei, dan zei je eigenlijk erachter een FK. Ja, nee, maar dat... En ik denk het verschil toch voor een soort Frieskeliepers, als ze kiezen mooie een NK winnen of een FK winnen, zullen er toch een soort wijzen, niet zozeer jou mij de zilveren pols maar. Die eerst maar. Ja. En NK is dan bonus. En voor de deelnemers van de Polsbond Holland is het NK en de NFM, dat zijn echt de allergrootste wedstrijden van het seizoen. Uit het Zandwet, terug naar de bus. En voor één keer, Wimpy bedankt. Nou, hij werd vriendelijk nog dringend verzocht om de plak te nemen in de commentaarbus, want er komt nog een finale. Precies. Dus Wim Roskamp tegemoet met Johannes Haanstra namens Friesland zullen hier in de bus voor de locatie hier, voor het talrijke publiek, het commentaar verzorgen van dit NK. Ja, want dat is, het is geen kritiek van mijn persoonlijke kant. Je moet er wel op denken, het draait natuurlijk om het werpen. En als ze nou ook alle leppers naar voorstellen moeten, dat ze nog even moeten, dan leppers moet ik net te lang stilstaan. Die moeten terug in die wedstrijd, het zandbed is vrees, dan moeten we eigenlijk dan even rap voorstellen en weer gaan met die banaan. Ja. Nou ja. Wat dat onbelangrijk hebben we dat met de FK al wat versneld. Juist. En Wim verzet het natuurlijk even zijn aandacht, maar... We moeten wel verder. Nu weer verder inderdaad. Je had geloof dat het mooi waar is en droog bloeit. Ja, en dat het nou eenmaal jacht is, maar... Precies, ooit zien ze het misschien na de wedstrijd die in de feesttent dat ik ken. Maar goed, maar zo volle publiek is het wel mooi dat Wim Roskamp na 40 jaar dit eerbetoon krijgt. Dat is ik wel aardig. Ben je klaar voor Wim? Nou, nog even een beetje bijkomen, maar ik zal proberen snikkend of niet de rest van het commentaar vol te maken. Ja, anders neem ik het over. Nou, wat we dan toch een richtje finalisten besjoegen, verwachten ze nog een protte verhoringen? In de verschillende categorieën? Of de meeste gouden medailles al? Nou, de vrouwen en de maling ligt je toch wel, ligt het eigenlijk wel clear. Ja, dat waren oudste categorieën, hè? Ja, en verder moet je het even afwachten, hè? Bij de Famkes zit Sanne heel sterk. Maar nogmaals, Noah en Isabel kende ik te kijken. Nou, we zien hier even. Ja. En dit jaar ook weer. Draaien vrouwen en draaien famkes die dadelijk de kleuren nog verdelen maaien van de medailles. Ja. De medailles zijn we zo En na de Friese titel te pakken in 2023 en in 2024. En dit jaar de NFM opent zij goed. Pakt zij ook de Nederlandse titel. Sanne Boustra. Sanne Boustra dus, ik zei het even voorsteld. Al 2 keer Fries kampioen bij de famkes. Ja. Nee, maar is ze de eerste die dat opredt? Precies. En nou longt de Nederlandse titel ook nog. Ja, die grasseert 10 titels en die is dan super jong. Ja. Oh, er nog 50, 60 is in het wijs. Ik weet het net vreemd. Ik wist dat het Sanne volgend jaar naar de Frali Tagit of die nog een hier bij de famkes. Het zit erom. Ik meende dat Noah de Boer nog een hier bij de famkes mooi, maar dat weet ik net helemaal zeker. Kampioenschap voor Jorine Baas.
Jorine Baas, de toespringer hier van Polsbroekerdam. Hetzelfde geldt voor Fabienne Overbeek. Dus dag 12 van de eigen vereniging in die finale. Dus voor de club natuurlijk. Ja, Super fantastisch. Nederlands kampioenschap. Tessa Kramer. Maar Tessa Kramer, ja, ze springt nou in het tenue van de Polsterbond Holland. Maar ja, is Hikke en Tijn in het heidenskip. Ja. Is Verhoezen bij het midden van het land. Had de liefde getroffen in Vierljapper. Amersfoort, hè? Amersfoort en intussen ben ze al in Schoonhoven. Nou, met de senioren, ja, Onne Galema, ja, dat ben haar boorman. Ja, precies. De andere Ursula Dik. Ja, daar gebeurt het. Reinier Overbeek. Meervoudig Nederlands kampioen, maar alle keer jeugdtitels, jongens en junioren. Ja, een hele soort. Zo is in totaal. Ja. Junioren in 2009 en in 2010. En bij de senioren in 2014 ook. Nu, 10 jaar later, weer Nart Brandsma. Ja, flikt het dan toch maar even, hè? Absoluut. Die op deze accommodatie wel eens verder heeft gesprongen dan 21,83 meter, heet Rian Baas. Ja, dat is de enige die een PR had die het heger is. 21,94. Ja. En dat het er dus jullie hebt. Ja, ik nog. Ah. Dus, Oh ja, dan is dat nou wat mogelijk. Ik neigen op nipperke mij naar de finale. Dan laten we hopen dat Frederik een sprong maakt. Nou, die had al een topday. Ja, nee, precies. Maar ja, we willen net de Joop Zoetermelk van een meisje. Nee, die hier twaalf en oud waren. Ja, dat krijgt dan ik een eigen leven. Dat is wel een fenomeen, hè, die Timmerarens. Het is bizar. Waren ze al 21,68. Ja. En nou nog verder. En de finale komt nog. Ja, nee, PS springen op Sandoy. Fantastisch. Riemer Zielstra mij best een verrassing nemen. Ja. Die presteert het hier de laatste wedstrijd. Wonder zelfs nog bij de jongens. En nu hier al finalist. Ja. Ja, we zijn wel Riemer geen gekke dingen doen. Maar hij heeft natuurlijk een PR-verzandje in 60. Als er dat voorbij, dan kende ik Brent Mons met mijn zoontje 93 voorbij. Maar voorlopig. Wij gaan ervan uit dat die ik nog verder ga. Nou, daar hebben we in ieder geval 3 medailles van Friesland. Ja, die is in de pocket. Dus ja. In die categorieën doen we het eigenlijk volgens verwachting. Klopt, we wisten dat we die heren van Dam, daar ben ik nog net van oud, Frederik. Nee, zeker niet. Want die ken ik zeker 20, 50 springen. Maar aan de andere kant, Germ en Michiel zelf. Michiel Zielstra, die ken natuurlijk zelf ik via de 20, 50. Ja, ik verwacht zowel bij de jongens als bij de junioren dat de winnende oorsprong nog net deel zet. Nee, dus dat wordt heel interessant. Hidde van Dam. Ja, Hidde van Dam. Hij springt voor Linschoten. De afdeling hier in Utrecht. Maar welke plek gaat het worden? En daar staan dus 3 junioren met een persoonlijk record van boven de 21 meter. Hè? Ja. Dat is ongekend heeg, hè, dit niveau hier van junioren. Ja, het hele seizoen al. Alleen nog destijds Reinier Overbeek, wie toen nog verder met die 21-28. Maar precies. Dat is nog 4 centimeter. Ja, nee, klopt. En wat zo mooi werd dat je er rond gaat. Ja, dat zou natuurlijk fantastisch wezen. Het zou eigenlijk... De beetje hier ik wel een beetje naar. Dan hebben we een Fries of Nederlands record. Hè. Het is wel zo'n dag, ja. Ik zou hartstikke waarom net beide. Oh, ja. Dat Owen en Nart of Frederik een Fries record springen. En dan maar even verder dan 23-83. En Germ of Michiel een Nederlands record weer te pakken. Nou ja. We dromen er even over. Maar bij al deze mensen hier, al dat publiek, is het wel heel mooi dat er zo'n fantastische wedstrijd hun presenteerd wordt. Ik hoop wel dat er nog een beetje gang in komt, want ja, het is intussen al een kwartier van 5. Ja. En ik denk dat daar nog echt wel heel veel de leppers die de eerste binnen alweer dwaanden de pols te zetten. Nou, ze weten alle keer waar het plak zit, waar de pols steenmat. Ze zijn alle keer 3 sprongen hoor. En dan mij, Anne Galema, misschien ook wel tot zijn eigen verbazing, hier gewoon uiteindelijk zetten met de finale op het NK. Ja. Ja, en wat is er dan nog mogelijk, hè? Springt hij meteen op een nieuw Fries record. Hij heeft niks te verliezen. En dat ligt dus op... Nee, ik ben heel benieuwd. Ik zie Gerrit. Ik zou wijzen dat het een waterballet wordt, die finale. Nou ja, de maat wegen worden, want ja, het gaat nou nog maar om 1 afstand. Ja. Namelijk de vierste.
Ja, het is misschien wat oneerbiedig zijn, maar om een 21-80 haast al niks meer. Nee. Ja, persoonlijk record, maar... Ja. Daar is er geen kampioen meer mee. En natuurlijk voor u een prachtige sprong. Ja. En voor het publiek, vooral voor het publiek. En dan, dus wij stonden er graag wollen. Hij springt zonder pet. Ja, die had er... Meestal hadden de pet op. Oeh, daar gaat de eerste Famke al. Isabel Overbeek. Ja. Die richten hun op de fietsje 96 van Sanne Boustra. Die afstand bloed steen in elk geval en biedt de jongens Riemer Silstra. Ik denk dat Riemer jadder gaat als Anne. Anne shot dus even op Syrië. Ja. Oh nee, Anne gaat allereerst. Nou, echt prima. Als ze maar om beurten beginnen. Eerste finale sprong Anne Galema. Wel weer goed, hè? Sure. Nou, ziet er ook goed uit. Hij leert vol een goede wedstrijd, hè? Krijg als Nart. Hij is net tevreden, want hij komt net lekker achter die stok. Wij komen, daarvoor komt het bol krijgt de vlug. Een beetje een rugzak volgens mij, maar wel weer inderdaad was toch zo. Een prachtige sprong. Nou, maar ken Riemer Silstra, ja, die had ik niks te verliezen. Nee. En? Geen lekker voor het PR, wat kan schelen, hè? Ja. Nou, je hebt nog wat te rappen, hoor. Nee, die tussen op mijn bronzen medaille dan dat ik meer dan geweldig. Bij de Famkes noteerde Isabel Overbeek 13 meter en 2 centimeter en daarmee bloedt ze gewoon op het derde plak staan. Ja, Anne Galema, die 89, dat is op 12 eerste sprong van het hele jaar. Ja, dat is nooit. Dat is toch geweldig. Springt hij piekt in de laatste wedstrijd. Ja. Kijk eens maar, die man best wel meer disseltjes man. Precies. Wat letter op gong. Ze moet even loskomen en... Ja, het seizoen is nou voorbij. Ja. Haast. Ja, maar het smaakt dan ik ben er meer. Misschien ik ook voor hun. Dat ze denken, we gaan er even terug. Misschien knoopt het er toch nog een ere conversie. Isbrand had al zijn tweelingbroer, die de blesseerde uitrekken. Ik en Savisa nog een ere terug. Ja, dat is heel fijn. Dan weet het nog net helemaal. Nee. Maar goed, dat je nou nog op deze leeftijd finalist wezen kennen en nog, waarom net? Nee, en hij is Fries kampioen worden, inderdaad. Riemer Silstra noteert trouwens gewoon centimeter nog, ja? Bij de jongens, dus verbetert hem. Ja, zeker. Heel netjes zelf. En nou staan alle finalisten daar over de centimeter, maar hij is nog wel treden. Nou de boer. Ja, die kan nog een onvalsje doen op die 1496. Want Noah de Boer kwam dit hier al tot 1543. Ja, absoluut. Zocht even naast haar, want daar staat Reinier Overbeek. Wij kennen net zo goed zien waar de meesten op een score staan, want je staat een hagen voor u. Dus... Het zou van Noah wel heel fijn wezen. Als ze richting die 15 meter gaat. Oren is prima, maar zit niet wat erop van deze. Nee. Alles moet wel echt kloppen natuurlijk, van 1494. Verbetert haar net. Hoe 4 binnen oren komen ze? Daar staat Reinier Overbeek. Die gaat nou, denk ik. Ja. Ja, die had ik een dik persoonlijk record nodig. Ja, iedereen eigenlijk in deze categorie. Dit lijkt absurd tegen dit niveau. Nou, goeie sprong, hè? Goeie sprong. Hij zit er heerlijk in. Hallo! Ja. Maar hij gaat echt een stuk uit koers. Hij gaat naar rechts, maar toch een hele beste sprong, hè? En wat mij bij hem verrast is, zijn persoonlijke record stamt nog uit zijn juniority. Ja. Klopt. Nou, hier, Sietse Levens. Dit gaat goed. Gaat het nou eens een keer over de 18 meter? Nee. Die knoffelt eruit. Ja, hij komt er raar achterwaai, Frederik. Dat ben ik helemaal niet eens. Poeh. Dan had hij nog maar 1 sprongje oer, dit hier. Maar is het net verder dan Santje 93, denk je zo? Nee, dat denk ik net. Ik denk dat het er wat raar uitknoffelt. Maar misschien versjok me erop. Dit is het net. Ik kan je net voorstellen. Nee, er zit een hele lijn achter. Klopt. Nee, die had nog maar 1 sprong hoor. Ja, hij zit wel goed in de stok, maar... Maar wat noteert Overbeek? 20,87. Dus die verbetert hem wel, maar is nog steeds 4e. Maar hij is naar Brandsman al voorbij. Klopt. Goh, ontwarmd. Zo krijg ik steeds. Het gaat nergens hoor. Het gaat werkelijk nergens hoor. De zwakste afstand die je steert is 89 in deze finale groep. Ja. Absurd niveau bij de senioren. Ja, het gaat echt maar al. Dat is alleen maar prachtig.
Noah de Boer kwam nog tot 13,74, maar hier al 13,94, dus blijft tweede. En Sietse Leffers, ja, we zeggen het al, die sprong misleren, 16,53. Oh ja. Blijft tweede wol met die Santje 23, maar had nog maar één sprong. Ja. En Nart Bronsma, ja, 20,62 noteerde in de voorronde. Zien hier naar de eerste sprong van het hele seizoen. En bij hem weet je het nooit, hè? Nee, maar... Hij kan soms zomaar in één keer nog een keer uithelen. En dan nog een schepje bovenop de man. Ja, het moet alle keer kloppen, dat moet duidelijk wezen. Maar dat geldt voor iedereen natuurlijk, niet hoe die 21,83 in gaat. Wat zit er nog in? Ja, wij vielen hier de wien. Dat betekent dat het die vlaag, dat hij echt daar deel komt. Hij wacht het eventjes een iets stiller moment door. Nart Bronsma voor zijn eerste finale sprong. Hij ging als nummer 4 de finale in. Staat intussen vijfde. Want waar het voorbij hebt, trok Renier Overbeek. Maar wat is het antwoord van Nart Bronsma? Mooi onderin, goed erin. Lange haal, ja. Maar ik had het idee dat het wat te vlot gaat. Ja, precies. Ja, baalt er zelf ik van. Kreeg de pols net in de juiste modus. Die mat echt stadiger om uit te klimmen. En had dus echt nog maar één sprong. Nou, de Frieske trui van Sanne Boustra. Ja, nou de 15 meter, dan moet dat als een beetje de knock-out wezen, zoals Sanne wil denken. Maar 14,96 stiet ze sterk, hè. Sure, het hem op scherp zetten. Maar dan gaat zij te breek. Koers. Nee, daar geen verhoringen en daar bloedt dus het eerste plak voorlopig voor Sanne Boustra en hier zoeken we Brent Monsma. Ja. Nee. En echt die verbetert hem net, dus die Santje 93 in die jongensgroep, nou die vind ik, dat zoekt nog net gerust op. Ah nee, zelfs een Riemer Sielstra sprong heel makkelijk zo'n meter, dus het zou toch heel grappig wezen. Ja. Als die er als eerste straks zo heen giet en de orde man het werk zet. Dan gaan we verder met de junioren. Beginnen we met Michiel Sielstra. En daar richten we ons dus op de 20,56 van Germ Terpstra. Michiel poetst de polstok op. En die zal ik denken van ja, 20,56, dat is 4, maar nog wat te blijven. Ja, hij heeft zijn absurde ontwikkeling. Dus is vaker bij die jonge jongens. Want hij heeft nog nooit een jongetje meegesprong. Nee. In 1 keer 20. En dan in 1 keer 20 en 21. Precies. Ja, dat ben dan van die absurde stap. Die soms bij die jonge jongens, hij heeft nou junior plak vinden. Ja. Lange vent, makkelijk lange slagen, had de pols een heel lang verder. En ja, zien makken is vaak dat er de pols net een jocht naar de andere kant krijgt. Maar als hem dat bol slagen, dan is er direct Sanne en voor. Zoals vorig hier op de NK Trails, hè? Dat weer toen zien ultieme sprong. Ja, dat weer eigenlijk Rian Baas, ja, dat is de enige man die het vierde sprong had ooit dan de eerste sprong tot nota, die 21,83 van Erwin Timmeraars. Want Rian Baas kwam hier eerder 21,94. Ja. Is daarmee de nummer 12 van Nederland achter het Nederlands record van Jacco de Groot. Wat er al schot zit. Dat is de enige goede 22, maar ja, wat kan Rian Joert? Heel knap trouwens, hoe er hem nog in zijn allerlaatste voorrondesprong nog kwalificeren moest. En dat die met 20,96. Ja, want hij ziet net lekker in de wedstrijd. Maar, en deze sprong kan er ook aanstreekje. Ja. Want nee, de insprong fort mis. Nee, hij liet het aankomen op zijn laatste sprong. Ja. En weet dat Freek Kramer en Erwin Timmeraars nog 2 keer maaien. Dus precies. Daar is dan net dingen. Wij joggen. Michiel Sielstra. Ja. Kan die het klassement wat opscootje? Michiel Sielstra. Lange slagen, maar je te vlug. Ja. Zullen we straks iets verder zetten moeten. En daar bij de vrouwje. Oh, dat ziet er wel goed uit. Mr. Sjen. Fabienne Overbeek. Ja. Zo. Fabienne Overbeek. En die gaat op de eerste nog scheef. Ja, die heeft zelf ook zoiets. Wat gebeurt mij nou? Die ziet het heel heeg. De hechte hier ze. Ja.
Maar de richting net. Precies. En die is toch mede bepalend. Jongen. Ja, dat is toch even verrassend. Want... Nou ja, ze wacht alles. Jij er net wel als kampioen. Ja. Je denkt maar zegt je niet in Jonter, dat... Daar komen ze net mee om, maar ja, ze is nooit natuurlijk. En dan noteerde Michiel Zielstra mij, die sprong toch nog 18-28. Ja, dat is voor de wedstrijd best aardig, hè? Ja, nee, maar, absoluut. Maar in dit juniorengeweld, ja, stelt het al hartstikke voor, hè? Nee, precies, dat is het probleem een beetje. We zijn verdomme met vierde sprong, dus... ja. Nee, Fabienne Avoerbeek einduitrichting, komt nog tot 1390. Dus blijft mij 15 in de voorronde op het tweede plak staan. Freek Kramer, goh, dan denk je even misschien hij is wel de sprong van mijn leven op het juiste moment. 21-13 denk je, nou, daar kan ik maar winnen. He, vorig jaar 21-01. Maar ja, hij weet natuurlijk ik. Rian Baas en Erwin Timmerarens. Je bent er vind ik net van nou. Nee, Vliene hier stierde tot en met de laatste finale ronde op nummer 1. Ja, nou met hij zelf. En nou zit hij al in die finale. Ja. En had hij nog 2 kansen om zijn eerst maar eens zijn PR op scherpje. En Thomas, ja, wat is het werk? Ja. Hij springt eigenlijk een fantastische wedstrijd, hè? Ja, nee, daar markeert niks aan. Maar had de pech dat er iemand nog beter is. Ja. Goh, wat weer er hier maar dik Fries kampioen best. Ja, dat zal er ook wel eens even denken, ja. Nee, te volle risico en dat... Ja, maar in gemiddelde sprong kom je er net meer. Dus nee, je moet het moet op scherp. We zullen wat meer weersprong zien, vrees ik. Maar dat had alles te krijgen met het risico wat je neemt matten van die ene goede sprong. We krijgen eerst... Jorine Baas. Jorine Baas. Oh, ik werd eigenlijk klimslagen. Ik zei weer uit koers. Die waait een eindje om. Het lijkt het wel dat ze toch weer een beetje last van de wind begint te krijgen. Ja. De vlaag is fut. De hoogwerker. Die ging ze waarschijnlijk tot jou vervieren. Dat kind. Oh, en dan hebben we Hidde van Dam dan ik mist? Ja, die hebben we mist. Ja. Maar die kon helemaal naar links. Daar hebben je er. Dus dat betekent dat Germ Terpstra de eerste ronde, hoe leeft het? En zelf nog eens springen maar. Ja, dan is dat wel het moment om dat te slaan. Ja, hij miste de Frieske titel dit hier. Ja. Nou, dit zou mooi wezen voor Germ, maar dit dan Joet slagert. Hij had wel het Nederlands klassementsrecord onscherpen. Precies, het NWM won. Correct, 12 centimeter oerhouden op Hidde van Dam nog. Ja. Dus nou ja, dit zou wel mooi wezen dat dit bekronen komt, maar er komt nog een ronde. Ja, Hidde van Dam verbind ik nog net van hem out, denk ik. Nee. Saboete spanning daar en deze man, ja. Een PR springen op een NK. Terwijl je al ook christelijk goed veel hebt kennen, dat is natuurlijk prachtig, hè. 2068 en nou nog verder en dat in 1 week. Ja, dan ben je in bloedvorm, Frederik. Ja, en Vlijmdier had er ook het beste voor het lijst bewaren. Ja, dat is maar nou is het gewoon volle verder. Ja, het is echt geweldig. We krijgen nog Tessa Kramer en we krijgen nog Erwin Timmerarens en we krijgen nog bij de junioren Germ Terpstra. En dan zit de eerste finale ronde er al op. Het gaat nou hut. Ja. 6 deelnemers op elke scoors. Hij won in Holland van de 22 wedstrijden de Zoan, Erwin Timmerarens. Ria Baas won er 6 en Jacco de Groot won er 5. Dat waren de grootverdieners bij de Polstukboon Holland. Maar even scherp blijven, want Germ Terpstra heeft echt leren. Ik denk dat Erwin Timmerarens eerst gaat. Ja. Ja, die gaat eerst. Die beelden hebben we wel. En dan ben we benieuwd. Kan hij nog iets meer? Het zit er weer goed uit, maar we moeten nog meer verwerken, meer corrigeren en giet er wat uitkoers. Maar bovenin. Maar nee, dan kun je focus nou op Germ Terpstra, want die mij beziek je om die leidende aanstaan, die 2056 nog om te scherpen. De jongeman uit Tjom, die het
in Weesum al een keer een Friese titel pakte, verliezen hier. Dit hier zilver. En nou te vlug hoe het gaat. Nee. Maar goed, hij zit in elk geval op het goede plak in het schema, want hij zit nog steeds op 1 met die 2056. En had nog 2 concurrenten van goud. Tessa Kramer. Die ontkwam dus niet correct een lietsbietje in de 4e met haar sprong. Maar dat weer wel degelijk de eerste van de hele medie bij de vrouwen. 1690. Dat is een topsprong bij de vrouwen. En dit ziet er echt net raar uit. Maar het uit koers. Nou, dan hebben we in de eerste finale ronde maar 1 wijzigingje. Namelijk dat Reinier Overbeek van het senioren van het 5e en het 4e plakgang is. En de rest is gelijk blijven. Ja. Ja, dat... Dan hebben we nog 1 rondje. Precies. Het is nou alles of niks voor iedereen. Klopt. Of niks. Nou, daar is je natuurlijk de kleur nog verloren van de medaille. Nog steeds bij de famkes en de jongens. Daar is nog van alles mogelijk. Bij de junioren is nog van alles mogelijk. Ik denk dat alleen nog de vrouwen en de senioren maalje. Ja, dat liep het dan wel heel. Dat in kalkencement is. Nou ja, dat geeft het goud tenminste. 99%, zo is het. In ieder geval 90. Nu vallen de beslissingen. Bij Anne Galema had ik al iets zijn van ik wil graag 1 keer in mijn leven toch 22 meter springen. Ja, nou dan is dit wel het moment, Anne. Als het dan doorst, dan oma. En ik ben van hem wend dat als hij kampioen wordt, dat meestal mijn persoonlijke record is. Ja, precies. Strak in Nederlands, strak in Fries, flikt dat. Ja. Ja, een persoonlijk record. Alleen had er Joert net genoeg gewoon, die 21-43. Nee, daar moet een behoorlijke schep bovenop. Dan zou het nog zilver wezen. Maar ja, wie weet. Wat hij een keer stilstaan bedoelt. Ja, nee, tuurlijk, het alles klopt. Kessenrucht. Hij had een geweldige oorsprong. Kan hem er helemaal horizontaal uitdrukken. Ja. Riemer Sielstra is dit. Ja, we beginnen aan. Ja. Laatste finale sprong van Anne Galema. Kan hij nog 1 keer stunten? Kan hij nog 1 keer van alles eruit halen? Het is weer een aardige sprong. Maar hij gaat het koers. En ik denk, ja, hij zal er nooit net tevreden mee wezen. Maar ik vind het heel knap dat hij het beste van zijn seizoen bewaart voor het NK. Maar verschillend applaus. En bij 2028 gewoon hier finale helft. Ja. Nou, Riemer Sielstra. Ik zou zeggen, Riemer, zet de wedstrijd eens even op een kop bij de jongetjes. Dat zou dan mooi wezen. Hier op naar die 18 meter. Ah, krek. Oh, probeer het. Krek net. Jammer. Nou, echt super ja, van Riemer Sielstra. Want het was al heel knap om in de finale te komen. Hij had toch een Martijn Sutersma eruit houden. Zeker. En pakt je zijn eerste medaille op een NK. Ja, grote klasse. Geef hem een soort van jaren. In de 4e zeggen we dat Isabel Overbeek haar net verbeteren. En dus dit NK bij de famkes eindigt met een keurige bronzen medaille. Klopt. En dan weten we ook dat het goud en zilver van Friesland is. Alleen we weten nog net hoe ze dat onderling verdelen. Nee. Noah de Boer zou het nog doen kennen en anders wordt het Sanne Boustra. Ja. We zijn benieuwd. Ja, bij de jongens hebben we 3 medailles. Brent Bonsma, Sietse Lefferts en Riemer Sielstra. Alleen nog Sietse en Brent moeten maar even uitvechten wat die gouden meeneemt. Ja. Nee, voor de toekomst, we hebben al aardig de jeugd. En de jeugd, het wordt de toekomst. En dan zal Holland toch bij hunzelf goed om tinken moeten. Ja. Dat er ik weer genoeg onvoorkomt. Want ik ben met de jeugdkampioenschap, ik van echt ben van het zien tot Tolen Wier. Zeggen we toch dat de Friesen behoorlijk beter winnen, de Friese jeugd. Dus daar moet even een slagje slaan worden. Maar zit goed. Ik op een paard natuurlijk dat we in Friesland bij de senioren wat tritigers, eindtritigers krijgen die echt op het punt zitten van nou ja, hoe lang doet de carrière nog? Ja. Ja, dat moet ongevuld worden en dat gebeurt ook, maar nou, je moet soms even geduld hebben. Reinier Overbeek. Ja, dat is een van die jonge ja, 2080. beloftes uit Holland die daar het stakje ondernemen moet. Klopt. En 2080 krijgt het weer natuurlijk een prachtige sprong. Alleen ja, daar moet nog een lietse meter bij. Richting 21-83.
Wat kan Reinier? Het is Ja. absoluut de kampioenstapspringer. Ja, maar hij gaat heel erg scheef, want hij zit hartstikke heeg. Heger ken het. Hij kan exact geweldig klimmen. Ja. Nou ja, hij eindigt hier op het 4e plak voorlopig. Precies. Na het Brandsma hem net meer nog een keer voorbij hebt, maar dan mag 2080, dan moet je 4e. Ja, het is absurd. Het is absurd. Sietse Lefferts. Ja, nou moet het toch gebeuren, jongens, want... Noah de Boer en Sietse Lefferts staan beide op het batten. En ik hoop dat ze elkaar even de tijd jou om te springen. Ja. Ben benijd. De beide boetenste skansen. Heel moeilijk om te zien wie er als eerste giet. Het is voor u soms een toer om te kiezen. Ik denk dat, Noah de Boer is de eerste. Wordt het zilver van Noah de Boer of wordt het toch nog goud? Nee, het wordt zilver. En dat betekent dat Sanne Boustra haar eerste Nederlandse titel wint. Uit Reerduzum, na 12 Friese titels, nou de Nederlandse. Wat kan Sietse Lefferts? Kan die het klassement nog een keer op een kop zetten? Nee. Jongen. En dan is Brent Monsma Nederlands kampioen bij de jongens. Apart, heel apart. En dat vind ik dan toch een verrassing. Ja, en zeker met deze afstand. Ik bedoel, je denkt het er echt. Want ja, Santje 93, dat springt hij op een million op het training. Ja, met 12 vingers in de neus. Jongen. Nou, lekker voor zowel Sanne als Brent. Dat je kampioen bent en dan als sprong hebt. Dan kan je er even aan werken. Om daar nog een mooie afstand van te mooi te zien. Met de druk in de rouw. Sanne Boustra, Nederlands kampioen Famkes. Brent Monsma, Nederlands kampioen jongens. Nart Brandsma staat als nummer 5 op papier in de seniorenfinale. Nog correct voor Anne Galema. Maar kan misschien nog een plakje opscoren. Dan moet hij richting die 2080. En Xavier is er dit hier nog net west. Hey. Ja, zelfs richting de 2096 voor een medaille, voor een trainerplakje. Ja. Maar ja, daar doet Nart het net voor. Die giet voor goud. Ken het nog één keer van Nart Brandsma? Ken hij nog één keer? Nee, hij shot het al. Nee. Nou, Ek van Nart Jilt, hij springt toch fantastische de beste wedstrijden van het seizoen. Hij bewaart dat voor het NK. Heel knap dat hij die finale helpt, maar meer als een 5e plak zit er op dit start net in voor Nart Brandsma. Nee. Had er toch die titel van Fries kampioen hier wat glansjoen toch finalisten waren in dit geweld. Want absoluut. Hij kan wel zeggen dat hij in de beste finale eerst hier. Ja, nee. En 2062. Deze man super. is Nederlands kampioen bij de jongens. Hij weet het al. Ja. Want Sietse Lefferts komt net voorbij. En dan is het een krankzinnig seizoen van Brent Monsma. Want hij zit in gips. Hij is heel het seizoen instroomt. Springt met 3 schroeven in de ankel. Waard Fries kampioen. En nou Nederlands kampioen. En dan maakt het helemaal niks meer uit dat hij nou te wetter gaat. Want hij had fantastische seizoen in zijn lijst hier bij de jongens. En pakt hier de Nederlandse titel bij de jongens. Nou, 2 kampioen bekend. 2 keer Friesland. Sanne Boustra. Tje, ziet er goed uit. Giet hij mooi rug, Nee, giet uit koers. 4,96, dat noteren we. Prima afstand bij de Famkes om kampioen te worden. Daar keert helemaal niks om. Zij volgt daarmee Gemma van Oosterom op, die het vorige kampioen was met 15 meter 18. Jussies vierde dus. Dan staan we al op 2 keer goud. En bij de jongens, dan weer vorig jaar Harmen Bogaert, is nou junior, maar jongetje 20. Dus dat jouwt wel aan dat die Santje 93 dan
laten we maar zeggen, net helemaal geweldig is. Nee, maar wel genoeg. Zo simpel is het. En het gaat om de vierde titel. Ja. Dus zo simpel is het. Bij de junioren ben wel verder als vorig jaar. Bij de vrouwen ben wel volle verder als vorig jaar. En ik bij de senioren ben wel volle verder als vorig jaar. Dus draaien van de 4 categorieën hebben we beduidend verder springen dan vorig jaar. En bij de famkes en de jongens dus net. Rian Baas. Mat zijn persoonlijk record benader je om hier toch nog die Nederlandse titel in bezit te krijgen. Ja. Kwam al tot 2096. Ja, dat is het derde plakken. Ja, nee. En had nog 1 sprong. Het handgeklap komt al in het publiek. Het is Krekkers met atletiek. Fantastisch atleet. Nee, hoge hoogtes. Wat kan Rian Baas in zijn laatste finale sprong? Nou, Rian Baas, wat kent hij nog? Hij kent het tapje heljen, maar net rechtdoor. De dreiging weer. Hij had dus het brons. En dan weten we ook dat Freek Kramer al minimaal zilver had weer. Klopt. Ja, wederom. Krekkers vorig jaar. De nummers 1 en 2 bij hetzelfde. En dat hier we op voorhand net toch? Nee. Michiel Zielstra pept hem zelf op. Ja, Wiet Ek, die 2056, die hij ik wel eens lept. Ging dat Joert nog een keer. Ja, vorig jaar in de laatste sprong, wat een Nederlands kampioen. Michiel Zielstra. Maar Joert net, nee. Neemt hier afscheid van zijn Nederlandse titel, want die rekt er hoe dan ook kwijt. Alleen we weten nog net onwaar, maar hij pakt hier het brons. Ja. Beginnen we naar Jorine Baas. Bij de vrouwen. Nee, eerst naar Fabienne Oldenbeek natuurlijk. Ik ben even te vlot. Ze krijgt toch heel heeg in die stok zit. Toen ging die stok weliswaar naar links. Maar dat je wel even denken, ja, als die dan gaat, wat is er dan mogelijk? Nou, als Fabienne nog een zandregende sprong had en Oriol trok het, dan kan ze nog in de buurt komen van het klassement rammelen. Het ziet er wel leuk uit, ja. Maar ze gaat weggeef. En dan weet Fabienne Overbeek dat zij het brons wint. Hier op het NK in Polsbroekerdam. Ja. En dat Jorine Baas en Tessa Kramer nog strijden zullen wat het goud pakt. Freek Kramer. Zilver is Savisa Bin. Zijn Ian hij eerste sprong uit zijn hele leven had er hier Ekkeldel zet. Dus ja, hij had eigenlijk alles wat er dwaan koe had er eigenlijk dingen. Zeker, dat maakt niks aan. Hij had alleen de pech dat er Ian achter hem staat in een geel shirtje die nog een treepje beter is, Joert. Ja, en dan zit misschien op oordeelskans dat je zus Nederlands kampioen wordt. Ja. Maar wat zou er zelf graag enorm stunten willen. Maar mooi wat van hem verwacht zie. Dat is de vraag. Het zou een Nijfries record wezen. Ja. Het zou fantastisch wezen. Maar ja, als je 21 meter trekje nog springen, dan heb je al onder verwachtingen voldienen. Maar je was er graag iets meer. Maar Frederik, nee, hij schot Holland. Hele goede wedstrijd van Freek Kramer. Had het maximale eruit hellen. Precies. Krijgt de hand ik op elkaar zeer terecht. Pakt de tweede hier op Riegen het zilver op het NK. Ja. En daar betekent dus dat Erwin Timmerhaards namens de Polstukband Holland het goud ophelt. De ontknoping bij de junioren, dat is de enige die echt nog hier besteedt. Ja. Want wordt het Hidde van Dam of wordt het Germ Terpstra? Achter op het schoon staat een bord. Daar staat het schoonsrecord. Daar staat de naam Hidde van Dam, 2097. De cameraman die brengt het prachtig in beeld. Wat zou hij dat schoonsrecord graag bij in de buurt komen? 2056. Daar moet Hidde van Dam winnen. Allerlaatste kans voor Hidde van Dam. En die krijgt het net over het derde punt. En dan is Germ Terpstra de nieuwe Nederlandse kampioen. Nou. Monsterachtig. Ja. Ja, het weer natuurlijk sneu dat die Frieske titel net binnen Helikoer. Maar dit is echt een kroon op het seizoen. Hè? Absoluut. En laten we net vierde meisken. Hij had al een fantastisch klassementsrecord sprong. En nee,
Het persoonlijke record. En hij stak hem hier nog gewoon nog steeds junior. Ja. Jordi de Baas. Kan die nog stunten? Sprong al 16.05, Mut richting 16.91. Beziekt het, probeert het. Maar het gaat alweer te rap, het gaat alweer te hut. Goeie wedstrijd, ja. Ja. Maar het bloed bij het zilver. En dat is natuurlijk wel heel knap, hè. Want ik zei, Jetje bij de afdeling Polsbroekerdam had dus een prachtige zilvermedaille in eigen huis. Ja, en dan... maat haar meerdere erkennen in Tessa Kramer en die wie hier wordt beter. En dan kunnen wij toch als Friesen alleen nog maar hartstikke tevreden wezen. Ja. Dat wij een hele kampioen hebben. Ik kan altijd wel naar boven, hè? Precies, nemen de fjouwerformatie. Ja. En Erwin Timmer-Adens die pakt dan op magistrale wijze de Nederlandse seniorentitel mee in 2083. En daarvoor een hele hoop respect en waardering. Wat een mooie sprong. Maar nee, Friesland had het fantastisch dien. Maar Erwin weer zo geweldig op dreef. En ik ben biedt goed van hun nou. Dus daar kunnen we grutsk op wijzen. En maar een goed gevoel weer naar Friesland nou reizigerie. En dan zien wat Erwin Timmer-Adens er dan nog van maakt. En natuurlijk krijgen ik nog bij de vrouwen uw eigen Tessa Kramer. Maar eerst Erwin Timmer-Adens, want nog niet was er op een Nederlands kampioenschap zo vier liept als Joert. 21 meter 83. En dat is natuurlijk een extra gouden randje om die gouden medaille die er al won had. Hij prolongeert zijn titel, dat is al heel knap. Precies. Maar ook op een bijzonder knappe manier. Ja, in dit sterke deelnemersveld. Heel knap. Sure. En weer een lekkere sprong. Wat had deze man een vorm. Weer de stok uitklom. Onvoorstelbaar. Wat een topserie. Ja, dit is eerlijk een zeer terechte kampioen. Nog nooit Water Safir sprong. Hij prolongeert zijn titel bij 2183. Indrukwekkend. Ik ben benieuwd dat deze naar verder is dan die in voor het tretje. Dat zou me niks verbazen. Dan heeft er de 12 eerste afstand van de midgie. Dat zou toch fantastisch zijn. Nou, Germ Terpstra. Wat misschien nog een uitdaging is 2139. Juist. Voor het Nederlands juniorenrecord. Zou dat er nog in zitten? Ja, dat zou... Dat zou helemaal te gek zijn. Nou, door Zeist het, door Germ Terpstra. Wat Germ Terpstra. Nou. Blikskamer. Nou, die liet ik even zien wat dat je maar één kampioen worden mocht. Ja. En dat is hij zelf. Heerlijke sprong. En inderdaad, er komt nog een hele mooie afstand. Oh. Zijn hier de zilveren in de geschiedenisboeken. Ja, ja. Goh, wat lekkere wedstrijd, jongens. We wachten nog even af wat er op het scorebord komt. Maar we willen nou natuurlijk even alle attentie voor Tessa Kramer. Liepend voor de afdeling Vlist. En voor de Polstukbond Holland. Maar natuurlijk afkomstig uit het Heidenskip. Zij Fries altijd maar ken. En Fries om Utens. En zij pakt hier wis die Nederlandse titel. Maar mij wat voor afstand wordt het? Zit die Santje Meter er misschien nog in? Ja, Santje 08, eerste afstand in op een EK. Misschien nog in? Nou. Zult er weer creërs uit, hè? Ja. Oeh. Prachtige sprong. Maar het zal net verder wijzen dan 1691. Sterke kampioenen. Beste serie. Nou, Germ Terpstra komt in 2054. 1 centimeter minder 4 als wat er hier. Ja. Toch wat uit de richting west, denk ik. Precies. Maar een ijzersterke gouden medaille. Prachtig. Goh, zit het erop, Hendrik? Ja, zo had ze even bekomen. Het seizoen. Dat zit erop, ja. En dan hebben we hier 3 keer goud. Ja. Maar Tessa de bij Fjouwer. En Erwin Timmer-Adens. En nog een bosje zilver en brons. Wat hebben we de laatste afstand nog van Erwin Timmer-Adens? 2092, daar eindigt er mij. Ik net verkeerd. Onvoorstelbaar. Germ Terpstra krijgt de felicitaties. Hij bekroont een fantastisch seizoen. Laten we dat net vergeten. Bij de Nederlandse titel. Ja. En dan zullen wij ons best doen om de kampioenen zo gauw mogelijk voor de microfoon te krijgen bij Gerrit de Boer en Hendrik Murk. Wij gaan op jacht. Jij is hier even heen natuurlijk. Zijn ze blauw nog even aan de beeldbuis gekluisterd. Want vanzelfs willen we de reacties even weten van die grote talent.
met de prijsuitreiking. Nou, die ga je dan straks doen, de huldiging Wim. Ja, dus dan sluit ik hier af en dan wil ik je nogmaals ontzettend bedanken voor de samenwerking. En ik zie je vast wel weer volgend jaar weer eens. Ik wil jou ook bedanken voor de prettige samenwerking, Johannes. Graag gedaan. Ja. Dus, we houden contact. Zeker. Yes, Mino? Ja, mooi. Brent Monsma van Herten, de Nederlandse titel is Ik Ben, naar de Vriezen. Ja, dankjewel. Ja. Wat wie dit voor wedstrijd? Want er is net zo schrikkelijk viersprong in die klasse. Nee, dat kon ik. Misschien een beetje door de wind, denk ik. Iedereen kwam de deze kant op. En dat was wel moeilijk springen voor u. Ja, en maar als je Sjors in de orenklassen, die sprong verschrikkelijke vier. Vrouwelingen 4, topklasse 4, junioren ik wel. Ja, nou ja. Weet ik net waarom wat jongens dat ze 4 ben komen. Nee, nou, het kan niet gebeuren. Ja. Maar een titel vanzelf telt. Hartstikke lekker. Wat een seizoen voor die jongen. Maar die blessure en dan de West-Fries kampioen, de West-Nederlands kampioen. Hoe is het mogelijk? Ja, het koel eigenlijk al net weer kapot nooit voor FK. Maar ja, dan deed er ik nog bij dat kind net mooi. Nee. Gangst je Rick heen van dit is alleen maar een bonus, want het FK is al binnen. Ja, dus daar dacht ik er wel over. Dat maakt het ik wel makkelijker. Dan loopt de Shell net een zo druk op en dan springt het ik wat makkelijker. Ja, maar heerlijk wezen dat je in feite het hechtepunt hoort en dan kan je heel relaxed naar toch een belangrijke wedstrijd al leven. Ja, dat vind ik wel. Ja. Brent, dit is die laatste seizoen bij de jongens, of net? Ja, dat klopt. Volgend seizoen mag ik nog niet junioren. Ja, is er wat zin hoor? Jawel. Ja? Ja. Want de potentie is er wel. Ambities om flink terug te zetten, want dat is natuurlijk altijd de vraag. Dus is dan ik in de leeftijd, dan ben ik al hier horen dingen die je leuk vinden kennen. Maar dan wordt het echt trommeld voor jullie hebben. Ja, zeker. Dat lijkt me wel leuk. Ja, ik weet je zo'n succes en wij hopen je takken hier door een protocol van die Heine junioren. Dankjewel. Oh ja. Sanne Boustra, die tweede titel op Riegen volgens mij. Ja. Het gaat lekker hè, want de Friese titel, de Nederlandse titel, NFM volgens mij. Ja, klopt. Echt, het gaat wel goed. Hoe komt dit zo? Die stabiliteit, want daar is gewoon een heel stabiel seizoen. Waar komt dat bij? Ja, ik weet eigenlijk net hoe dat kan, maar het is gewoon lekker springen en net is zo druk op lissen. Jij blijft vrij in de holle, gewoon ontspannen. Ik vind het leuk om te doen. Ja, eigenlijk ik les mezelf net zo druk op. Soms heb je dat wel wat nodig, maar ja, gewoon lekker springen en van genieten. Wat een mooie titel weer. Hoe gaat het nog verder met die? Ja, ik kom aan bij de dames, dus ik ben benieuwd hoe het dan gaat. Dat is natuurlijk wel wat moeilijker, maar het wordt vast leuk. Die 15, 16, 17, eventueel zelfs 18 meter, zoals die zelf springen? Nou, ik denk volgend jaar nog net, maar ik hoop toch wel echt dat er wel nog een keer een 16 of een zandje bij komt. Ja, maar het kennen toch? Ja, als ik er goed voor train. Het talent leidt er wel. Het gaat er vooral om, denk ik, hoe wordt die er voor inspans. Ja, dat denk ik. Echt zo trainen dus.
En die ontspanning houden, hè? Ja, daarvan genieten. Geniet nou eerst maar van die titelsuccessen. Ja, dankjewel. Ja, tuurlijk. Tessa Kramer van Hette, tweede titel op Riegen. Ja, dankjewel. Ja, dat is wel heel mooi. Nou, lekker hier in Holland. Ja, nee, ik het best. Ja, vorig jaar had ik helemaal geen titel. En nou ja, het Hollandse kampioenschap en het Nederlandse en het NWM. Dus alle hè. Springt het hier oors? Is het oors, dat hele circuit in Holland? Nou, ik denk dat het op zich wel mooi valt. Maar ja, ik kan gewoon merken dat ik zelf gewoon volle stabiele spring in ben. Dus ik eerst nog wel wat vaak een mislukte insprong hier. Ben ik nou gewoon volle constanter. Nou, en dan spring ik, ja, zoals nou ik, mijn 1690, weer een hele makkelijke sprong als ik hem weer omzag. En dat ben toch afstand die bij dames echt wel tellen, hè, 1690. Ja, en dan weet ik ook dat zorg van hoe makkelijk dat gaat. Nou, dan kent ik makkelijk verder uiteindelijk. Hoe vier je kerst? Ja, theoretisch, als ik hem uitklim, dan ging ik naar mijn tapper op, dan ging ik wel richting Nederlandse record. Maar dan moet het wel alweer goed vallen en ik heb ook wel zo'n tijd nodig, want ja, ik ben net zo groot, dus ik ben zo slagen voordat ik bovenin ben. Dan hoor ik aan die lichthieten, je bent wel een van de dames die de pols het meeste onvalt. Ja, en ik heb wel profijt van al die jaren dat ik atletiek heb. Dus ik heb gewoon een heel soort snelheid ontwikkelen en die kan ik nou goed broeken. Hast je er genoeg tijd voor? Voor het springen? Ja, zeker wel. Ja, dus ik ben hier nou in Schoonhoven. Dus ik ken nou is Vlist vlakbij, dus dan kan ik wel vaak trainen en dan jou ik wel training, dus dat is ook wel leuk. Op naar meer titelsuccessen van deze van Hette en we hopen dat dat Nederlandse record er in de takkers nog eens in zit. Ja, dat is wel leuk wezen. Ja, dankjewel. Geniet je ervan, dank u wel. Ja, dankjewel. Hey, daar ben je al. Germ Terpstra, na je teleurstellende FK stiert hier titel in de boezen. Hoe viel dat? Ja, Maagden natuurlijk. Hartstikke blij mee. En eigenlijk een mooie wedstrijd wel. Hè? Ik bedoel, dan komt net door de 21, maar dan springt ze 2054, dan springt 2057. Dat liep het er weer op. Dat is stabiel. Ja, dat is een stabiele wedstrijd. Lekker traind van tevoren op het tonen. Maar ja, jammer van die eerste wiersprong dat het hek normaal net, maar toch daarna er ook in het zetten. Blij mee. Hoe ging het naar deze wedstrijd daar? Na wat er eigenlijk, naar de teleurstelling van het FK? Ja, heel rustig. Ik heb in Holle zijn dat me niks uitmaken en als ik win ben ik blij en als ik net win ben ik blij. En dan ga ik een mooi feestmaat zien en dan zag ik het wat rustig houden in mijn Holle. Ja, een beetje is aan, dan met de kamer, dan is het lekker en beter. Ja, maar, want ik vreeg je dat toch wel, ja, ontspannen, maar dat wie nog net zo makkelijk. Je sprutst in naar het FK, toen wist wel echt teleursteld. Hier is ik echt last van de spanning. Moest hij daar ook in zetten of wie het iets van, nou dat komt wel, dat gaat automatisch? Ja, ik hier eerst altijd in mijn Holle dat ik het FK mooi vond als het NK, maar daar heb ik gewoon moeite met die spanning. En dat pakt me en daar moet ik beter van leren. Maar ja, dat was altijd verbeterpunten. En dat is mijn verbeterpunt. Weet je hoe het hier maar even in 2083 sprong? Zoals hij dat in de tak of stik aan de waan? Ja, dat moet wel wat positief blijven natuurlijk. Dus ik wil zin niet, hè. Maar dit is een lekker eind van het seizoen, lijkt het mij. Ja, dit is een mooie afsluiter. En dan tak hem hier weer op, weer diezelfde wedstrijd. Wat hast je er nou van leerd? Denk je dat je tak hem hier bij de FK dat oors benadrukt is? Ja, ik heb er wel een paar verbeterpunten. Ja, dat ik werk wat me kan en tips krijgen. Dus, wat? Nou, bijvoorbeeld ik wie het seizoen wie gewoon de favoriet en ik hier meer een overtuiging in mijn Holle moeten krijgen en dan hier de spanning misschien kunnen drukken. En dat ga ik proberen. Dan moet je ook niet leren favoriet wezen, hè? Ja, dat moet je leren. Ja, dat moet ik leren. Ja. We hadden het hele seizoen geweldig van in de Noorden. Prachtig mooi deze titel. Ik zou zeggen, mijn goede blik weer rondje en dan geniet je ervan. Ja, bedankt. Dank u wel. Freek, allereerst van harte gefeliciteerd. Mij die tweede plak, want dat mij best rustig zitten, denk ik. Ja, zeker. Ja, ik ben hartstikke blij mee. Ik denk, maar zou winnen de afstand, dat is gewoon heel moeilijk voor mij. Dat zit er op dit moment nog net helemaal in, maar ik denk dat we dit seizoen sowieso een mooie stap zetten, die kant op.
En ik hoop volgend jaar nog een keer zo'n stap te zetten. Ik vind dat ze een mooie seizoensprong hast. Vooral de stabiliteit in de laatste fase van het seizoen zeker. Die het persoonlijke record aanscherpen, dan mag je heel tevreden zijn. Ja, ik ben zeker tevreden. Ik denk bij Vlagen een heel goed seizoen. Het hier mij nog iets stabieler kennen. Maar ja, je helpt wat inslagen in het seizoen. Die heb ik nou ook een bekerhand. Dat is gewoon een misgreepst. En dan heeft er een tijd nodig om het vertrouwen te winnen. En ja, dat hebben we uiteindelijk van het seizoen weer mooi opgebouwd. En dan is gewoon een heerlijke wedstrijd op de eind. Waarom lukt het nou Joert wel en op de FK net? Ja, dat is een goede vraag. Nee, daar ga ik geen antwoord op. Nee. Denk dat maar even, nee. Want dan mag ik nog van je weten, hoe kom je op 2083? Ja, dat is vrij simpel. Met die stak naar 40. Ik denk dat Erwin het hem een goede hele meter 40, 60 centimeter. Dus ja, dan moet ik ook werken om die stak naar 40 te krijgen. En dan komen we er ook in de buurt. Als die kracht in die? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat ik dit seizoen al een mooie stap zet naar die kant op. Mijn PR heeft heel lang op 20 van de Santa gelooid. En nou dit seizoen een hele meter beeld pakt. En nou ja, ik hoop volgend seizoen nog een keer dat we hem terugbouwen kunnen. En dan ik richting die 2183. Wacht je daar, ik heb Joert van die genoten. Ik zou zeggen, mooi de winterstap in en tak hem hier weer verder. Ja, dat wel. Dankjewel. Ja, en daar zit de... Oh, ik zou zeggen, het kampioenschap zit erop. Maar Erwin, wat ben ik blij dat jij hier nog even bij de microfoon komt. Wat een mooie sprong, wat ver. Ja, ongelooflijk. Ik ben alleen maar dankbaar. Ik weet niet wat ik ervan moet zeggen. Het is de beste wedstrijd ooit voor mij qua meters in één wedstrijd. En PR op het juiste moment. Ja, dat had ik niet durven dromen. Ja, deze titel is nog veel mooier dan die van vorig jaar, denk ik. Ja, qua spanning was die van vorig jaar natuurlijk ook wel een leuke. Maar ja, nu was het weer heel anders spannend. Maar ja, nee, dit is inderdaad genieten om hem zo te winnen. Dat is heerlijk. Waar komt die progressie vandaan? Want je hebt natuurlijk al een aantal keren heel ver gesprongen. Ja, kijk, vorig jaar had ik echt mijn beste seizoen ooit. En ik hoopte van, nou dat zet ik wel even door dit nieuwe jaar. Maar dat viel tegen. Het begint nou eigenlijk pas weer een beetje te draaien. Ja, je ziet het blijft gewoon een hele technische sport, onwijs lastig. Van heel veel factoren afhankelijk. En het is niet zo dat als je het eenmaal door hebt dat het dan vanzelf gaat. Ik zat alleen wel een beetje te denken toen je deed, nou heb je eigenlijk nog maar één doel. Dat is het Nederlands record. Ja, één doel hoeft voldoende te zijn. Het motiveerde voldoende, maar helaas is dat niet gelukt. Dus dat moeten we nog doorschuiven naar volgend jaar. Maar als ik dit door kan trekken, dan komt hij vanzelf. Dit was geweldig en ik hoop je ooit over die 22, 21 te zien springen. Ik hoop het ook. Ja, dankjewel. Dankjewel. Oh, ik moet... Ja. En zo zit het Fries, het Nederlands kampioenschap hier in Polsbroekerdam erop. De huldiging komt hier nog achterom. Ik weet niet of we die nog meepikken. Ik zit even naar mijn mede-commentatoren te zien. Nee, wat dat betreft dan zit het verhaal er voor Joert op. Een prachtig mooi kampioenschap, Johan. Hendrik Murks zit je nog even bij me. Ik denk genieten hè, voor de liefhebber. Fenomenaal. Ik ken het beter. Ik bedoel, pure Filia-promotie. Dus ja, dit is echt dit is schitterend. Machtige mediant. Ja, want dit soort afstanden en dan haast in alle klassen. Ja, nee, het kan haast net beter. Dit is echt een droom NK, Kestelzeze. Qua afstand. En ik qua organisatie super strak al, dus heel mooi. We hopen dat het Takamir, als het dan weer in Friesland is, dat het best zo mooi is. Daar gaan we voor. Ja, we weten nou op het. Hendrik Murk, bedankt. En zo sluiten wij hier de uitstoering aan in Polsbroekerdam. We zijn een geweldige 4 jaar Parijs, maar hele mooie kampioen. En kampioen eigenlijk uit Friesland. Want je draait uit Friesland in niet je springt, maar denk je dat het heidenskip komt. Dus wat dat betreft fantastisch. Hele mooie 4 afstanden. Wij hadden hier maar de ploeg voor jou heel graag dienen. We hopen dat je ervan genoten hebt. En een volgende keer. Als derde bij de jongens. Hij komt, dat kan niet missen, uit een sportieve familie. In zijn laatste jaar bij de jongens. Riemer Zijlstra uit Oosthem. 17 meter 2. En hij kan broederlijk naast zijn broer.
roer gaan staan. Want bij de junioren wordt derde uit hetzelfde dorp, uit hetzelfde familie, uit hetzelfde gezin.